IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en freestechniek uit het noorden. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jong beroept. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wist het alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal en daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal.
Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water, van steigers en damwanden op bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties, onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder han, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, doorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Roerij. www.idema.nl. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Er staat wien weer op de Slettenmar en achter u is de C-klasse al aan het inzielen. Het is de fjouwer van de IFKS. Goedemorgen en welkom. En ik welkom hier aan Sjoerd en Mart. Je binnen de weer voor het commentaar van de C-klasse. Dus dit wien? Ja, de staat wien inderdaad. Gelukkig al. Zoals het nou staat, zoals correctie staat er een jochend zien knopen. Dus dat is een treien. Dus, en die bloed ik steen voor de C-klasse. We zien dat er vanmiddag een beetje druk gaat, maar nou, dan lijkt het wel genoeg winterbloem steen voor de hele dag. Voor de hele dag. Nou, dat is hartstikke mooi, want dan kunnen jullie het weer zield worden. Wat voor wedstrijd kun je verwachten op de Slettenmar? Nou, ik denk dat het wel een wedstrijd wordt waar vooral de pijlers heel erg op hun hoede moeten wijzen, want het is hier een ondiepe mar. Dus dat, het zwitje stekken, dat is het belangrijkste. Ja. Wij varen nu nog een beetje Jeroen. Krijgt ik al wel wat in de vaargul tussen wat zijn en sleet. Mooi dat terug in een zield worden? Of nooit balk daar bij jullie? Nee, we hebben hier de tonsjes die liggen aan deze kant van de gul. Dus de gul is hier einde wedstrijdwater. Ja. Mooi net broekt worden dus. Nee. Sjoerd, is dat als we naar de scootjes joggen, juist dan konden ze net zielen. Ja, wat voor wedstrijd, waar verwachten ze? Wat zijn de favorieten? Ja, ik denk de traditionele top 3. Ik heb het haast wel nemen met Arne Heerskop, de Stad Dokkum van Willem Kramer en Jochem Tadema met Lietse Lies. Ik denk dat we die sowieso verwachten kennen. Zwarte Wieven, een beetje als subfavoriet er wat bij, maar dat zijn wel de namen die we in de gaten houden moeten. Ja, dan heb ik een soort van opleidingskoetsje van Ljouwert, om het zo weer te zeggen. De takkomst. We zeggen hierachter al het spul van skipper Willem Zwaga van Ljouwert lezen. Zielt u mij? Ik heb het van niet nader te noemen Lauwert een bemanningslid dat de het misschien wel helemaal gaat. Oké, maar we hebben hem nog net, jongen. Nee. Nou, we wachten het al. Je houdt het zelfs goed in de gaten. En dan ook dat er nog een bijzondere gast ergens aan boord zit. Ja, die het maat kreeg spotten. Die voeren je natuurlijk krijg langs en dat is de Alen, het schip. En daar zeggen wij een reporter aan boord, die collega. Mijn collega bij Omroep Friesland, in de Noordzee de Woesterpier. Bij Omroep Friesland, ja. Ja, we zeggen Gjalt aan boord. Jong. Ja, wat moet hij daar?
Ja, die, zoals ik het heb, had hij in het voorseizoen ik al even een paar keer met een man mooi wist. En ja, een beetje even, Sjegjalt had natuurlijk zelf ook al een prot ervaring in Sion. En ja, hij is mooi als een soort coach en mannetje van alles, Joet, dacht ik. Ja, dus nou is het praten over zielen, zulde je het zelf mooi zielen. Dan winnen verwachtingen in elk geval. Ik ben benieuwd hoe dat gaat. Nou, het is mooi waar. Jim zullen dadelijk weg commentaar aan. Heb je hem nog een beetje tarret op de hiervoor? Heb je hem nog leuke smeuïge weetjes die je hem meenemen in dit verslag? Nou, wij zijn toch nog wel steeds een beetje ziekjende naar de adviseur van Arne. Want dat, nee, daar ben we nog net helemaal achter. We hebben juist wat meer informatie gekregen. Het moet een oceaansieler wezen, maar ja, mijn Spaanse roots inderdaad. Oké, want ik begreep van hem eerder in het seizoen dat hij zei hier van ik ziel nog even zonder adviseur, want dan weet ik dadelijk wat ik mis en dan kan ik daar een adviseur op uitzieken. Maar dat is net helemaal gebeurd dus. Daar had hem net helemaal aan houden. Er zit een adviseur aan boord. Er zit een adviseur aan boord. Nou, waar weet jou thuis wel wat de adviseur is van Arne Heerschop? Dan jaren we het ik graag vanzelfs. Je kan ik altijd reageren in de comments bij onze livestream op YouTube. Dat is altijd leuk natuurlijk. En waar hebben we dadelijk het antwoord? Wie weet, we hopen het. We hopen het. Dadelijk dus de C-klasse hier bij Sleert. De fjouwer van de IFKS. We beginnen dadelijk gauw terug naar de start. Want we maken er weer een mooie wedstrijd van. IFKS TV wordt mij mogelijk maken terug hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En terug Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk. Dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio IT. IFKS TV wordt mij mogelijk maken terug hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En terug Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Ja, goedemorgen alle hier van oude Sjoerd. Ik ben Sjoerd en ik zit hier naast Mart. En we gaan Sjoerd weer oud-traapje dus daar maar de C-klasse. Ja, goedemorgen. Ik van mij beschouw hier het startskip. We hebben een gate, zoals rechtsbovenin te zien is aan de redenboei. Met het nummer 1 erop. En we hebben nu een groene vlaggenshort. En wat beschouwt dat? Dat we stuurbord omgaan. Dus rugsom. De eerste boei pakken we rugsom. Ja, we gaan het krek al even in het voorparteer. Hier al even hoe de sletten me maar. Dat is toch wel een heel ontjippe maar, hè? Ja, de ene kant van de mar is wat jipper als de horenkant. En dus is eigenlijk hier wat klem tussen de vaargeul. Er in het treien vaargeul door deze mar heen en tussen die vaargeul in. Daar is het wedstrijdwetter. Dus ja, er is nergens een plak werd ze echt maximaal als we het stekken kennen eigenlijk. Nee, nou zouden we krijgen al we hebben een mooi windje. Het is een
Wienkراcht treien hebben. En die zou voor de C-klasse zou die in ieder geval staan blijven. Wil ze weer de toekomst even in beeld hielden. Daar hier krijg ik al even hoor. Maar ja, waarschijnlijk hebben ze het Willem Zwager even mooi. Maar we hebben nog net jongen. Nee, dat bedoelde even spannend. Maar... Hij laat je wel met skip op me, maar dat hebben we wel jongen. Maar nee, nog niet aan boord gespot. Nee, wil ze hier de klok onder in beeld zeggen. Dat het is 4 voor Jochenen. We starten hier om kwartier Jochenen. Dus we zitten nog een lietse 20 minuten voor de start. Ja, dus dat betekent dat we om 4 Jochenen een 10 minuten schot hebben. En op 4 minuten voor op 10 minuten Jochenen het 4 minuten schot. En het 4 minuten schot, dat nemen ze eigenlijk het waarschuwing zijn. En op het moment dat het 4 minuten schot klinkt, begint officieel de wedstrijd. Dus dan heeft hij alle wedstrijdregels te houden. Maar je net met de motor van het skip broeken, maar je net meer vaarbomen broeken om die vooruit te bewegen. En ja, dan begint de wedstrijd officieel. Ja, Biels wij hier al berichtjes binnenkrijgen, maar hij is net mooi op de toekomst. Hij is net mooi? Is dat uit eerste hand? Dat heb ik uit tweede hand. Oké. Dus dan doet de man het helemaal op eigen kracht en dat kennen zij ik. Zeker. Hier hebben we de 3 haringen en de Litse Lies. Want de omstandigheden zijn eigenlijk qua Wienkräft misschien vergelijkbaar met de dag van jij Juster en van Sneur. Maar ja, het grote verschil is toch wel die ondiepte, hè? En het feit dat je minder golven binnen. Ja, want ze zeggen wel eens dat het wanneer het wat extremer is, dat het je kan spoekje op de sletten maar. En dan heeft het wel hele hege golven, vooral ik trouw die ondieptes, maar een windje zoals dit, dan is het gewoon binnen prachtige omstandigheden hier. Zeker. Voor mij persoonlijk altijd een van de mooiste wedstrijden, vind ik hier. En komt dat dan terug het feestje wat we doen hebben, of ik echt omdat het hier een mooi ziel is? Nou, dat, maar en natuurlijk voor het uitmuntende barpersoneel hier altijd in de feesttent. Ja, daar mogen we Unique nog even skitteren. Ja, dat is altijd wel het feest van de IFKS, hè? Nee, dat komt echt een beetje omdat ik in mijn kwarte IFKS-carrière hier 2 keer de dagwinst heb gepakt. Dat is ik altijd mooi. En dat wie je mij... ik mocht 2 keer mooi met de man van de street. Ja. Dus die heeft hier al een paar keer het kanon uitsketten. Ja, de skipper Steven Sieseling die heeft een aardige baan hier met het kanon hier. Hè. Ja, dat is helemaal wel. Hier hebben we de Engelsman. Ja, we kennen onder. Ik even naar het klassement, Shen. Ja, de Engelsman stevig van kop, maar 2 keer het eerste plakje. En dan krijg je dus 0,9 punten in plaats van die. Even een liets voordeeltje was hij maar behelst. Tweede plak de Ebenezer van Willem Kramer, mijn tweede en tweede plak. De Lietslies van Jochem Tadema, mijn tweede en de derde plak. Gelijk in punten dus. De Vrije Vogel op 4e plak. De Zwarte Wief op 4e plak. De Iertswel op 6e plak. De Lonnek op 2e plak. De Breibek op de 8e plak. Ja, wat we juist al zeiden, hè? De nummers 4 en 8 die zitten maar op 2 punten van elkaar. Dus dat is wel spannend. Nou is het natuurlijk de eerste treien die promoveren naar de B-klasse. Maar nou is het net ongebruikelijk dat er nog wel eens een skipper stopt. Dus een 4e plak kan ik zeer belangrijk wijzen. Ja, al val je dan wel buiten het podium, is er nog niks los inderdaad. Want het is, denk ik, haast alle oude jaren gebeurd dat ik de nummer 4 uit verschillende klasses toch even promoveert. Wil ze hier terug in naar het tweede gedeelte van het klassement. Zien we de 2 gebroeders op plak nummer Jochen. Volgen terug de 3 haringen. De Singelier op 12 de toekomst. Trekje in het Woudwief. 14 de Tijefte. Op 15 de Alen. Maar je dus een gast aan boord. Gjalte Jong. Ja, we zullen zien of die ze van het 15e plak ook kan helpen. Ja, hij kan er wel aardig op praten natuurlijk. En nou moet er hem even bewijzen. En nou maar wij er eens een keer op praten. En dan uitsluitend op nummer 16 hebben we nog de Gerrit Iensen.
Dan hebben we nog even, ik wie juist natuurlijk nog even in beeld. En toen zeiden ze van hoeveel wedstrijden moeten er nou zield worden om een kampioenschap te hebben. Toen zei ik 4, maar dat binnen er natuurlijk 4. Bij 4 mag je slechtste wedstrijd uitloeken en dan bloedt het 4 hoor. En zodra je 4 zield hebben, dan heb je een officieel kampioenschap. Ja, want ik weet nog wel dat het vorig jaar voor de Lietse A-klasse op een gegeven moment nog wat spannend was of die überhaupt die 4 wil gewoon heli in verband met dat wie toen vooral in verband met Huddewien dat er per wedstrijd net ook. Dus die 4 wedstrijden die zijn echt wel nodig, want en hoor zit er geen geldig kampioenschap. Dan je kan wel 3 wedstrijden zielen alsnog en poppen ons in het klassement, maar dan krijg je net de officiële kampioenstitel en wimpel. Je komen net in de boeken. Nee. Als we hier het startskip in beeld sjoggen, dan stiet ik geduidelijk aan een C en dat beschut dat we de C-klasse dat we daar maar bezig binnen. En hier ik weer het rode tonsje maar die erop en de groene vlaggen. Ja, zit er nog een 4 minuten ongeveer voor het 10 minuten schot. De meeste skippen zullen hun nou een beetje richting het startgebied gaan verplaatsen. Net de volle meer dat cruiserak inzielen. Dat was net de 4 van die lijn nou in. Nou, dat was het echt nou wel een beetje beginnen, maar die zelf in dat trein zitten mengen achter die startlijnen del, zodat de Assen precies uitkomt op het plakje wat van tevoren betocht heeft. Ja, want voordat je natuurlijk beginnen met starten, dan ben de meeste scooters binnen al om een uurtje van tevoren ben je al aan het inzielen. En dan probeer je vaak even een paar keer een start te doen. Hè? Even zien waar je ongeveer uitkomen als je uit die startlijn wil komen. Ja, even de lijn van beide kanten eens een keer een beziekje van hoe ligt dat. Als je hier eens even uw baan die we uitvaren, zoals ze dan beneden de gatebaan. Maar de start in het midden van de baan, dan gaan we de bovenboei stuurbord om, de spreader stuurbord om. En dan gaan we naar beneden naar boei 3 en 4 waar de skippers een keuze kennen uitzien welke boei dat ze pakken. Ja, dat is voor u persoonlijk denk ik wel de mooiste baan. Hè? Er zit vaak het meeste in de gatebaan. Ja, zeker. Dat is prachtig. Hè? Dan krijgen we in tegenstelling tot de Drijhoeksbaan krijgen we nou voor de Wien echt wat meer een splitsing van mensen die naar links gaan en naar rug gaan. En maar een enkele onderboei, wat we maar de Olympische baan dus hebben, dan is het toch altijd de zaak om de binnenkant van de boei te verdedigen. Maar ja, er zijn nou 2 boeien, dus de keuze is reuze nou. Ja, want wat je normaal inderdaad de Olympische baan hebben, dan is het eigenlijk in de rij is het aansluiten en dan heb je 16 scootjes. En dan is het bij de onderste boei is het een lange lijn van 16 scootjes die weer naar boven te gaat. Ja, nou heb je eigenlijk 12 lijntjes van 8 als je het evenredig verdelen. Dus dan binnen de afstand worden daar toch een stuk lietser. Ja, we moeten Azen. Ik heb bij de eerste onderboei straks zien hoe lang had die van de ene boei, hoe lang de afstand is tot de geul. Want zoals eerder zijn de skipmine dus absoluut net in de vaargeulen komen. Dus dat is een hindernis. Dus op het moment dat zij bij zo'n vaargeul aankomen, ja, dat is dus gewoon einde wedstrijdwetter, dat zullen ze hoe start moeten. En de afstand van de ene onderboei tot de vaargeul en de afstand van een andere onderboei tot de orenvaargeul, dat kan wel eens verschillend wezen. Dus het kan best wezen dat de ene slag bij de onderboei volle langer is dan de andere slag. Dus dat is echt iets wat de skippers en de adviseurs meenemen moeten in de overweging welke boei dat ze nemen. Dus de IR12 van skipper Simon Gossen van der Velde, debutant, keurig op hetzelfde plak. We zitten nog hier een minuutje voor de Tien. Hier hebben we de alen, hier we daar even in beeld. Zeer al een bekende achterop staan inderdaad.
Hij is ook wel makkelijk te herkennen als zijn lange hier en zijn grote but. Ja, we hebben zicht op onze 2 bovenboeien. Die boei waar het rubberboordje bij leidt is dus de eerste bovenboei. Klassementsleider. En dan hebben we het dat het een Spaanse oceaansieler is die bij hem achterop zit. Ja, weer wielstek de toeter voor de 10 minuten. Maar het schijnt inderdaad Jorge Rodriguez te wezen. Ja, hij is mij net bekend. Nee, en ik heb een beetje een vermoeden dat wij wat voor de gek willen houden voor deze en gene. Maar goed, we weten het net. Ja, wij hadden natuurlijk juist er hier aan boord Wietse Heerskop, de broer van Anne. En die wou alleen nog maar vertellen dat het Jorge Rodriguez het shirt die bij Anne achterop zit. Ja, dus die informatie die nemen wij dan maar even oer. En zat nou liep het dat er het net onverdienstelijk Jorge. Nee, die Spanjaarden die kennen aardig goed zielen, blijkt wel. Ja, je ziet hier in beeld het startskip en inderdaad de IFKS-vlag die hing het er al rechtsbovenin. En dat beschut dat we inderdaad het 10 minuten al aan hebben, zoals Sjoerd Krek al aanjoeg. Zwarte Wief, die noemde het ook al een beetje als outsider misschien ik wel voor Joet, hè? Ja, die man die van tevoren toch wat tipt van de top 3. Komt er nog net helemaal uit, maar goed, we hebben 2 wedstrijden in de hand, dus ik kan nog van alles gebeuren. Ja, dit hier natuurlijk wel een zwier deelnemersveld hier in de C-klasse. Met alle skippen en ze kennen ik net alle geven voor in zitten, maar... Nee, dat is zeker hier, maar er binnen leuke skippen bijkwamen die zeker een tafvoering wezen zullen voor in de toekomst voor de A-klasse, denk ik. Hier van de hielperscootjes, taaiheften van Egbert Mulder. En daarboven de Dokkumers, of de Dokkumers is ik wel. De man komt eigenlijk uit Snikswaag. De skipper komt uit Snikswaag, ja, en de adviseur. De Vrije Vogel. U is nieuw in huis, keurig op een 4e plakje in het klassement. Ja, Sjerik, uw umpire varen in de rubberboord. Ik te herkennen onder blauw-wit geblokte vlag achterop. Die dus best wel een hele bepalende rol hier in de wedstrijd van Snij. Ja, als we dat even weer omhelden, dat wie natuurlijk de finish maar de Lietselies en maar de Engelsman. Ja. De Engelsman liep daar hoe Stjolbert achter Delta gaan. En dat ging er ik. En op datzelfde moment woede Lietselies draaien. Toen hij de vlak achter Del weer. Ja, en dat schatte de Empire toch in dat net helemaal reglementair weer. Nee, dat hier Onne Heerskop en consorten hebben dat goed uitvierd. Dat tactisch plan wat ze betocht gingen. En dat pakte hem uit de eerste plak. En totdat Lietselies dat strafrondje moest maken, gingen ze in één keer van de eerste naar de 3e plak. Willem Kramer, maar de Emenezen, die kon er echt van profiteren. Ziet er echt net heel fier achter. Nee, die hier toch ik al in die wedstrijd een tiertje vanuit het begin de koppositie in handen had. En die waren op een gegeven moment bijhelpen door de man. Maar terug die situatie kon die weer het 2e plakje pakken. We er op dat moment op een 3e plek lag. Hier zien we de track and trace beelden. We zien de scooten inderdaad mooi heel wien langs de startlijn wachten tot ze van start kennen. Ja, er zitten nou een 30 seconden voor het 4 minuten schot.
de Gerrit Iensen, die draait nog even een keer. En dat we het nou even een beetje inschatten, Matt, maar deze wien, om dan van de ene kant naar de andere kant van de lijn te zielen, hoeveel tijd denk je dat in ongeveer in beslag neemt? Ja, zoals wij dat doen, dan klokken we dat vaak altijd even. Dat doen we altijd wel rond voordat de start begint. Dan klokken we altijd even hoe lang dat ongeveer duurt. Maar ik denk dat dat toch wel een 12 minuut, 3 minuten haast kost het. Ja, dus als je op 12 minuten bovenin zit en de worst onderin zitten, dan wordt het krap zat. Dan wordt het krap zat, want dan moet je daar natuurlijk ook nog een draai bij rekenen. En dat kost het ook nogal even tijd. Dus dan moet je haast nou al bovenin zitten om weer helemaal onderin te komen. En een goede positie te hebben. Ja, want eigenlijk was er op een minuut voor de start ook al een beetje op de positie lezen West-Wijze. Ja, dan... iedereen heeft natuurlijk een andere manier van starten, maar vaak word je dan al een beetje op de positie lezen. Dan lees je vaak een beetje maar de turen los en dan een hele minuut voor de start, dan trek je alles aan. Dan wil je op gang komen en dan word je maar gang door de startlijn heen. Ja, want als het echt stil is, dan heeft het zeker wel een 34, 30 seconden nodig om, even afhankelijk een beetje van de waarsomstandigheden, maar met dit waar heeft die tijd wel nodig om te accelereren. Om weer op gang te komen, inderdaad, ja. Jelle krijg ik weer een schot, dat wie het 4 minuten schot. We hebben de i-vlaren erin, de kielenvlaren, maar de zwarte stip. Dus dat betekent dat we die chevalieren, de middelste vlaren, dat we weer de butenomregel hebben. Ja, dat betekent dat we nou de 4 minuten niet al aan hebben. En dat we nou nog een 3,5 minuut voor de start zitten. Inderdaad, de i-vlagen weer, de butenomregeling. Wanneer je op de betiert starten, dan moet je buiten de start om en dan opnieuw terug de startlijn. Ja, en de reden dat de organisatie gebruik maakt van die regel, denk ik, is om te voorkomen. De skippers worden daar toch altijd een beetje voorzichtiger van. Want had je gewoon maar maar de P-vlaggen starten, dus dat is gewoon de standaardprocedure, dan mag je dus inderdaad een dipstartmootje. En dit kost gewoon volle meer meters en daarom zullen de skippers een beetje voorzichtiger wezen. En omwille van de tiert, want deze wedstrijdorganisatie die moet voor fjouwerklassen een goede wedstrijd op een mat lezen. Ja, daar hebben ze gewoon zo volle mogelijk tiert voor nodig. Dus dat er dan een paar keer een valse start is, ja, dan komt de druk er steeds meer op te staan. En dat is vaak voor de kwaliteit van de wedstrijd net bevorderlijk. Dus maar deze door die i-vlagen erin te hijsen, jouwen ze hunzelf een stukje meer rust en gelegenheid om die wedstrijd zo goed mogelijk te organiseren. En dat is uiteindelijk voor de skippers ook wat ze willen. Ja, want we willen natuurlijk wel een gelijkwaardige en een goede wedstrijd hebben die lang genoeg duurt, zodat je tijd hebt om je zinstanden nog in te halen. Dus we gaan hier van de start om. Daar zit ik trekkers op, hè? Ja, de boeien ben ik voorzien van trekkers. Dat zullen we gedurende de wedstrijd ik wel even zien dat de track- en tracebeelden weer in beeld komen. Maar we zullen nou toch de eerste skip die naar bakboord draaien. Ja, en dan moet ik zitten die binnen onder de betierde kant, ja? We hebben de hielpers in beeld. Het is daarbovenin de EWNAE zegt van Willem Kramer die daar als onderste van dat hele groepje draait, het witte skip. De snitsers Madelonneke die zal daar weer onder draaien en daaronder zal Orne Heerskop komen. Die zit nou achter de turen van de hielpers. Maar de hielpers liggen heel bewust van start onderin te kiezen, terwijl de rest van het veld eigenlijk al hier bovenin zit. Ja, en als je daar op de rechterkant nog de top en 12, de twee gebroeders en de takkomst. Ja, die moet dan ik nog indraaien. Die moeten dan haast nou wel aanstalten om naar die startlijn te gaan. Ja, dit ben ik prachtige beelden overigens. En dat dit de laatste minuut. Kort voor de 1 minuut. En dan gaat de i-vlager is er weer uit. En dan heb ik alleen nog net zien waar Jochem Tadema is, maar de Lietse Lies. Misschien dat we... Daar hebben we in beeld. Die loopt daar achter de vrije vogel. Die loopt er wat onder. Maar deze man die hier komen, die hebben bultgang, hè? Dit is denk ik de Breibek. Die mootje wat te volle gong. We zien net helemaal hoe het camerabordje lijkt ten opzichte van de lijn. Ja, we zien dat ze hebben wel wat oer de Breibek. Een skipslengte tot de lijn ongeveer. Het is inderdaad de Lietse Lies die daar onder de vrije vogel trok roept. Die kan
denk ik precies op die het gangmaatje. Maar vooral Orne Heerskop, die zit daar als vierde skip van boven in beeld. Die heeft vrije ruimte om nou te accelereren. Nog 10 seconden. Het is de takkomst die mooi al nou onder windshield. Geen gangmaatje. De Breibek is vrij betierd. En dan is het even een ouderwetse wat de... Dan heb je het startschot. Wat er nou... Daar hebben we de individuele terugroep. En ik denk dat dat de Breibek is. Ja, als we dan even sjuggen, dan krijgen zij dat zelf, met ze dat zelf inschatten. Ja. En dan, dan weet je zelf net of je te betierd bent. Maar ja, vaak sjuggen je dat wel gesjoerd. Ja, dat hebben ze denk ik wel in de gaten. Het is trouwens Jochem Tadema die daar fantastisch uit de stad waar komt. Zit tussen de vrije voetbal en de Ierts wel in. Maar het mooie vrije wien. Mooi op gang. En ik Orne Heerskop weer goed vet. Willem Kramer ietsje minder. Lijkt ietsje achterlijker. Ja, hier zien we de man van de Engelsman. En daarboven in beeld en links in beeld hebben Jochem Tadema. Ja, die had trouwens de Breibek al de turen losgooien. Dus die hebben in de gaten. Alleen ja, het vervelende voor hun is, ze zullen toch buitenom het stadskip weer waarom moeten. Dus je direct noemers, nummer 1 en nummer 11. Het wordt wel aanjoen. Ja, dus dan ben je de twaalfde betierd. Dan ben ik even eens keer wie die twaalfde dan is. Dus we zeggen dat... dan hebben we toch denk ik wel de Lietse Lies die misschien wel de mooiste start heeft. Hè? Die luidt wel een beetje hierboven. Dat lijkt het wel heel mooi. Hier hebben we de Alen. Die kiest ervoor om nou verder te draaien. Ja, dan ben ik toch wel even benijd naar die noemers. Die hebben hier helaas net beschikbaar. Want nou dat ik alleen nog de Breibek hebben gewoon. Ja, dan zie je hier toch wel een heel mooi beeld. Alle scootjes. Mooi, maar ja, hier nog een beetje een grieze lucht ligt het wel. En maar wel heel het zintje erop. En dan ligt het Orne Heerskop, die luidt helemaal vrij en die luidt er helemaal voorop. Vrije wien. En dan hebben we hier de Lietse Lies, die luidt wel wat achter, maar wel een stuk hoger. En daar midden in beeld hebben we nog de Ebenhezer van Willem Kramer. En dat ben dan ik de eerste trein in het klassement. Ja, het is wel de Engelsman die fantastisch mooi in dit cruiserak gaan waar je vooruit scoot. Hier zie ik natuurlijk de Breibek, die is buiten het startskip omgang en die moet nou opnieuw starten. En dus even Shen. Nummer 1, dat wie de Breibek. En nummer 11, dat wie de Taijefte van Herbert Mulder. Ziet er helemaal onderin. Wie dus echt de betiert. En die shubben nou echt op het trekken trace nou weer waarom gaan. Maar die had dat rijkelijk let in de smiezenhand. Ja, dan wordt het wel een hele lange inhaalslag voor die man. Ja, die shubben hier linksboven in beeld. Nou pas weer waarom gaan. Ja, dan ben de eerste al hard bij de bovenboeit, denk ik. Dat zij weer hoe de startlijn heen gaan. Ja, en dat match je net meer goed in zijn wedstrijd, hè? Nee, dan de Zielster op zich wel gemakkelijk naar Ta. Maar ja, dan moest al die skippen nog eens, of al die skippen, maar in ieder geval een paar skippen weer voorbij om wat goed te maken. Ja, dat is de reden. Het is echt wel de Engelsman die hier gewoon uit de stad waar je het beste rent, vooral. Het is net per se dat hij de beste positiehand heeft, denk ik. Maar hij rent je lekker door het cruiserak heen. En ja, het een beetje treft, dan kan hij azen vrij draaien. En als je ze zetten nou de draai in. En dan is het even ouwaarts. Je kent hij voor de Lietse Liesdel. Dus dat wordt even een spannend moment. Ik denk het haast wel. Want als ze die draai net inzetten.
Maar wij wou was hoe dat komt. De mannen van de Lietse Lies zullen natuurlijk wel gebrand wezen om Arne Heerskop nou Wolf van het eerste plak uit te houden. Ja, dat is hem inderdaad. Ja, de Sjus hier mooi draaien. Ja, de Sjus hier mooi draaien. Maar zou dat dan beschutten dat ze de ton al aankennen of? Nou, als je hebt geen bakbord om, hè, dus. Zo hoeven we natuurlijk. Nee, geen stuurbord om, sorry. Ja. Hier hebben we de Lietse Lies in beeld, die ben ik draait. Ja, ik ben benieuwd hoe vier ze van de Leela nou zitten. Ik denk dat ze daar haast wel op zitten. Maar een goede keuze van de Lietse Lies om mij te draaien, denk ik. Want dan zien ze de Engelsman voorbij zielen moeten. En dan moest ik nog wel een meter als 40 eigenlijk terug om boven hem te draaien zonder dat ze maar een win krijgt. Hier hebben we de sletten maar mooi in beeld. We zien rimpelingen over het hele wetter heen. Dus dat betekent dat er overal een mooie druk stiert. En dat we, dat we gelukkig beter zielwaar hebben als juster. Ja, prachtige omstandigheden, Joet. Nou ben er al een beetje omdraaid. Nou laat de Lietse Lies een beetje meer voor. Maar nou laat de Engelsman wat heger. En die, zoals wij het zeggen, denken we dat hij wel dat hij de koppositie heeft. Ja, het is natuurlijk wel zo dat de Lietse Lies nou een beetje naar de Engelsman kroepen kennen. En ze kennen haar ze nog een keer draaien. En ze kennen de Engelsman hoe startwingen, ja, dan is het helemaal knap dient. Boven in beeld, daarachter tussen de twee scootjes zien, tussen de twee voorsten zien we de Dokkemus nog, de Ebenhezer. Ja, en hier het wel. Hier het wel. Dan is het wel. Hier de hele groep die de orenkant van de kruisrak kozen het, dus die alle jaren op bakboord hebben die boeien omkomen. Net wat er helemaal gebeurt bij de trein Jerings, die lieten in ieder de fok los. Ja, ik een protestvlag zeg ik. Ja, die zie ik op een startlijn er al in hingen. Dus dat is een situatie waar die toch binnen die 4 minuten voor de start ergens gebeurd is. Hier hebben we de man op stuurboord en die liet je wel voor het hele speeltje Delta gaan. Ja, het spannend of de Lietse Lies de tonnen bezielen kan. Mocht dat zo wezen, dan heeft ze echt beduidend minder meters shield als Arne Heerskop. Dit gaat mooi, hè? Zodat je van de week al zeiden, ze houden constant wat dezelfde hoek. Dus net dat er hele vlagen in zitten. Nee, en dan wist ik net dat hoe scheef wat de scootjes nou gaan, dat is eigenlijk de ideale hellingspositie. Als het nog schever kiest, ja, het is mooi voor de foto, maar het skip giet er net hulp van. Het skip heeft altijd een maximum snelheidspotentie, dat is de ideale lengte-wetterlijn. Ja, en dat is onder deze hellingshoek haast verder oplezen. Is het al wel even nieuwsgierig of de Lietse Lies de ton aan kan. Ik denk dat ze nou de draai inzetten. Daar lijkt het al op. En dan, dan durf ik wel te zeggen dat Arne Heerskop op een eerste plak luidt. Ja. En dat daar achteraan de Lietse Lies nou een tweede plak daar zielt. Nou komen er straks nog een paar scootjes daarboven komen nog aan. Maar Lietse Lies zal er net heel 4 achter zitten, dus daar gaan we van genieten van die strijd waar je hoort. Hier hebben ze in beeld. Hier zit Jorge. Die zit achter de skipper. En dan is het even nieuwsgierig, wie is de noemer? Treien die hier achterom komt, is dat, ben dat toch de Iertswel en de Emena Ezer, of kan de Vrije Voerl hem daar nog in mengen? Die liep ertussen te draaien.
mannen en de vrouwen van de Litse Lies. Als we daar iemand even bezig met het grutzeil shoot. Wat doen ze nou precies van als ze nou aan de wien naar voren wien gaan? De halshoeken gooien ze los. Daar lopen ze duur vlakker mee onder de wien. Die gooien ze los. De nok die zullen een peerpallen zakje letten, omdat de spanning op de diagonaal in de natuur, de lijn van de gaffelbek naar de geek en van het puntje van de gaffel naar de halshoek, die spanningen die worden oors. Dus die gaffels zullen ze wat zakje letten en ja, sommige skippen select verder wie in de natuur hebben een peerpallen omheen draaien. Niels, wie zorgen dat de vrije vogel als nummer 3 om een ton is? Ja, Willem Posma knapt daar mooi het woord wie voet. Nou, daar ik nog net echt geweldig slag je maar de resultaten, maar zitten nou keurig op een zesde plak. En dan zorgen we hier het zwarte wier op nummer 100. Ja, de Litse Lies is vet gijpt om een boei. Onne Heerskap reageert daar nou op. Gijpt vet mooi. Ja, dat zien we hier mooi in het midden van het beeld zien we dat gebeuren. Nou komt er nog, kijk boven de Litse Lies zullen we een onderwind skip komen. Die laat onderwind op bakboord. Dus al die skippen die verder wien om die spreader heen gaan, die zullen uitwijken worden voor dit skip. Dus we zeggen dat de 3 haringen zich naar een 8e plak zielt om de eerste tonnen. Volgend door de Lonneke. Nou, hier komen nog wel een paar skippen onder terug en die hebben een bult mee gang, hè? Ja. Dus dan noteren wij net de Lonneke, maar de 2 gebroeders op het joggende plak. En daartussen ik nog de takkomst. Ja, zit er ook nog tussen. Dat we hier wel 4 van de ton houden zitten, maar dat heeft natuurlijk ook maar iets met de bakboot skippen die er nog aankomen. En de spreader. Ja, nou gaan we haast eens even zien hoe de Breibek en de Thai heeft misschien weer een beetje aansluiting voelen hebben met het veld. Hier zien we de Alen van Harry Heidsma. Ja, die noteren we dan op nummer 12. Wieden ze op sleet wieden ze, oh sorry, op sleet. Op Hilpen wieden ze te betiert. En ze net weer weer omgang. En op Starum hielden ze plak nummer 15. Dan is ze nou op 12. Die is al de Breibek die denk ik op het tredje in de plak boven komt. Dus die heeft toch vrij gauw alweer een paar skippen pakt. Die toch wel een knappe slag maken. We daarna de Gerrit Injesse op nummer 14. Ja, en we zien nou ook op uw track- en tracebeelden dat het lijkt dat de Engelsman en de Litse Lies verder wien toch beiden aan de andere kant kiezen. We zien de Engelsman die wat de rechterkant verdedigt, terwijl de Litse Lies voorzichtig gewoon naar de linkerkant van het Vaderwiense raak skarrelt. Ja, dat toch liet je misschien ook wel een paar meter goed te maken, want lijkt het erop dat ze wat dichter bij elkaar komen. Ja, zaten we binnen alle skippen haast gijpt om een boei. Dat betekent dat die wien vanuit dit shot een beetje meer vanuit de rechterkant komt als rug van achter. Dus doordat de Litse Lies nou meer die linkerkant aanhoudt, kan zij aanstaan dat ze gijpen, weer meer profiteren van die wien. Omdat ze dan op een hegere koers voor de wien varen. En dus een beetje meer snelheid moeten kennen als Arne Heerskop maar de Engelsman. Ja, dan zien we hier nog de Thai heften. Die hier een valse start. En zij gaan als laatste om de tonnen heen. Ja, en die ben ik echt wel aanzienlijk letter we hebben omgong als de Breibek. Ja, ik denk dat die man al een paar 100 meter in het cruiserak zitten toen zij het trog hielden dat ze vals werden. Dus
dan, ja, dan moet je wel een hele hoop meters goed maken. Nou, zij zit natuurlijk helemaal onderin, hè, bij de pinend zouden we dat nemen. En ik weet net of ze direct die boeren tonen op het contrastaatskip. Overigens is het wel op zich een logische verklaring dat zij helemaal van onderin net die boeren op het staatskip goed schenken. Ja, er liggen natuurlijk nog 15 skippen tussen die en het staatskip als het helemaal onderin staat. Dus dan wordt het zicht wel eens wat belemmerd. Hier hebben ze in beeld. Dus je weet al dat er wat meer zinnen komt. Nou, we stonden hier vanmorgen aan boord toen het nog vrij frisjes. Jij hebt juist er op radio Nationaal Hitteplan, maar... Ik heb maar even een jas ondien toen ik uit de auto stapte van de morgen. Dat weet nog net helemaal. Gelukkig zitten we dan weer lekker in onze smoeke container. Hè? Ja, ik denk dat wij het hier nog wel opredden, maar dat de man het zo'n beetje hier lekker warm krijgen. Ja, krijgen we, als het goed is, krijgen we de sauna Jongsma dan van beetje. Wij krijgen de man van Jongsma hier bij de A-klasse. We hebben er even op wasje moeten, maar misschien dat ze het echt komen. Ik hoop het, want ik mag altijd graag naar ze luisteren. Een lust voor het eer. Een lust voor het eer. En geen moment stil, hè? Scherp, analytisch. Iets wat met een humoristische ondertoon af en toe. Ze hebben nog wel eens gasten die voorbij komen. Een Frank de Boer of een Gerard Joling. Ja, dat soort gasten die hebben wij net. Nee, die vinden dit wat te betiert, denk ik. Ik denk het ik. Dat ben natuurlijk ik rasartiesten. A-garnituur. A-garnituur, ja. Hebben de Gerrit eens, hè? Ja, dan liep het vrij rustig te gaan, maar de scootjes hebben nog een aardig gangje, hè? Ja, zeker. Dit binnen, hè. Als je die vakken die blijven mooi vol staan. Als het een beetje minder begint te waaien, dan door het gewicht van die vakken hebben ze wel eens de neiging om in te vallen. Nou is het wel zo dat ze bij de IFK's wat een lichtere doeksoort broeken maaien als de SK's. Dus wat dat betreft zijn deze vakken en turen wat geschikt direct voor het lichtere waar. Want ze vinden, totdat hun eigen gewicht leger is, die vakken hebben de neiging om vet te waaien. En daardoor het profiel om te nemen hoe ze betocht binnen. Ja, het speel wordt wat makkelijker voor het alweer. Ja, als je mooi de skippen breed uit. En de Lietse Lies en de Engelsman die hartstikke liek beneden bij de gate komen, denk ik. En dus beiden aan de andere kant kiezen dat zo is. Ja, dan is dat de strijd die we zien willen. We zien dat ze bij de Engelsman beginnen om de loot eruit te hellen. Mooi rustig en beheerst. Dat zei ik dat werkelijk voor die rugtertonnen kiezen, dan zou ik nog een keer gijpen met hem. Ja. En dan lijkt het inderdaad dat ze mooi samen op de ton nou komen. Wie als er bij de bovenste tonnen nog wel een kotje tussen ziet. Ja, dan heeft dat links onhouden van de Lietse Lies in het Vaderwiense rak toch wat uit betellen. Dus hier de gijp van de Engelsman. Daarachter op plaknummer 3 de Vrije Vogel. En dan krijgen we erachter een fjouwe scootjes die ik wel boord aan boord lezen. Maar eerst dit even. Dan zie je toch wel dat ze gelijkwaardig bij elkaar bij de tonnen binnen. Ze kiezen beide voor de noordenkant. Ja, en dat vinden wij wel leuk. Dat vinden wij leuk, want dat is de strijd die we zien willen. We noteren eerst nog wel even de Engelsman op nummer 1 en de Lietse Lies op nummer 2. En daarachteraan zou de Vrije Vogel komen. Ja. Hadden we nou sjurren naar alle skip met Vaderwiense rak, ze haast al de turen hoe stuurboord. Ja, dan hier mijn voorkeur west om de boei te pakken die de Lietse Lies nou pakt.
Nou, ik ding terug de vrije vogel. Ja, soms dan word je wel iets natuurlijk, maar dan ken het net. Want ja, ze leiden krijgt boord aan boord richting de tonnen. Ja, wil de Engelsman dan niet die tonnen pakken, ja, dan moet er achter de Lietselis aan. Ja. De Iertswel. En de Ebenhezer. Ja, nou is het even naar skeren als je de trein haringen helemaal links in beeld. Hoe gaat die hem in dat treintje voegen? Want zat het nou, liek het... misschien dat het woord wie nog aan de orenboei kiest, maar ik denk dat deze man alleen naar de linkerboei ging. En hoe werkt de trein haringen hem ertussen terug? Dan kunnen we er nou wel voor kiezen om de fakkeloer eruit te halen. Dan heb je iets minder gang. Ja, aan de orenkant is het Wolsa. Hè? De treien, er is nog geen skip in de trein skipslengtezone west. Ja, misschien de trein Jerings nou zelf. En de lijn die we dan loeken achter de spiegel van het woudwief, ja, daar zit de 3 haringen wel gewoon tussen. Dus ze hebben wel recht op romte nou bij het woudwief. Ze zullen er net tussen gooien uit ethische overwegingen, maar heel regeltechnisch doen, hier het wel kennen. Ja, als je weer het woudwief. En het is zelfs de treien haringen die de orenboei kiest. Maar die komen nou dus in zo'n soortgelijke situatie met de man van de Lonneke. Want als we die denkbeeldige lijn achter de spiegel van de 3 haringen trolloeken, ja, dan zit die Lonneke daar gewoon binnen. Ik zei, zullen er maar meer gang wel voor Delskarreliet, denk ik. Wil we hier in beeld zeggen dat de Ebenhezer gelijk op slag is gegaan naar de tonnen. Ja, zal wat laatste hand hebben, denk ik, van... Ja, dat zeggen we van de week al, hè, dat ze net helemaal de hechtekoeden rennen van de orenskoetsjes. Nee. Hier hebben we de Engelsman. Die heeft voor de orentonnen gekozen als zijn achtervolgers. Ja, misschien heeft zij op de linkerkant van het veld een drukveldje Sjoen. Dat zij Sjoen van der willen hinnen. Dus we zeggen dat de 3 haringen er ik omheen is, die noteren we dan weer op plak 8. De Lonneke op nummer Jochen. Dat hielden we krijg ik, maar toen wisten ze toch 11e. Toen kwamen de 2 gebroeders en de takkomst er nog tussen. Maar zij hebben nou wel het Jochen plakje in handen. Ja, die hebben ze pakt dit voor de Winserak. Want het zijn de 2 gebroeders en de takkomst die nou beide om een orenton komen beneden. Dan noteren we die op de takkomst eerst op het 10 en de 2 gebroeders op nummer 11. Hier hebben we de tij heeft de hielpers. Ja, die ben ik prachtige beelden. Hè. Zie je mooi hoe het tuur erop stiert van de mest. Het is natuurlijk omdat het een wit tuur is wat dreef de cent door de weerkaatsing van de zinnen. Maar en nou kun je vaak goed zien hoe dicht of hier op mijn tuur stiert, hè? Maar deze wien moet wat dichter staan, dan moet je iets meer druk houden. Je zo'n skip dan goed in de trim, hè. Je zit er op het achterdek, maar één handje op het helm houdt. Lekker in elk vlaagje het skip, een beetje omheen in de letten, een beetje man in de hand, voorzichtig het helm houdt, weer een beetje chin-druk Jan. Ja, en dat alles dan lekker in, dan is het een feestje om op zijn achterdek te zitten en zo'n skip te sturen. Ik heb de man van Brouwer van de weekend oorwetje racisten, maar ik weet net of dat op de betierde morgen er al in mij. Nee, dat... Ik heb even gepraat en wij hebben een soort van kijkwijzer en dat kon nog net. Nee, nou dan zullen wij dat we het net gebruiken. Hier hebben we de Ebenhezer. Die is gelijk draait naar de tonnen. Ja, en de Engelsman is volgens mij nou echt draait. Ja, die zien we hier in beeld. Ja. Dus die bin draait naar verder om de stuurboord. En dan ben we aan zijn benijd hoe het komt maar de Lietselis. En die meters pakt of moeten ze beliezen, Jan? Ja, de Lietselis is ik net helemaal teruggegaan tot het einde van de wedstrijd. Die ben ergens heel waaien. Misschien kennen we wat beelden van de Lietselis. Die zien we hier, hè? Daar hebben ze.
Daar links in beeld, zo straks erachter verdwijnen, dat is de Engelsman. Ja. Ja, dan zitten ze nog een heel lang bij elkaar houden, maar ze kunnen straks wel eens even heel dicht bij elkaar uitkomen. Ja, en dat is prachtig. Hè? Dan, ondanks dat ze beide een totale andere kant uitzielen, komen ze toch weer dicht bij elkaar in de buurt. En dat betekent gewoon dat deze skip ontiegelijk om elkaar weer binnen. Ja, en dan hebben we de strijd die we willen. Want dan gaat je natuurlijk net alleen nog om een eerste plakje, maar je mag ook nog het kanon afschieten, jongen. Als je hier in de eerste plak wordt. Ja. Dit kan wel spannend worden. Hier hebben we het op de track and trace. Ik doe er nog niks van te zeggen, dus zo spannend wordt het. Nee, dan is het voor de Engelsman natuurlijk ook nog spannend wat zij de ton al beginnen kennen. Dus zijn ze nou nog net mee bezig geweest. Het is nou gewoon het skip gang Jan. En Sjen dat ze voor de Litse Lies bloeien. Dus we zorgen dat hij misschien wel een beetje leeg stuurt al de Engelsman. Dat hij misschien wat minder krijgt. Ik kan me inderdaad voorzichtig misschien wel wat concluderen, maar ze hadden mooi de druk en dan Ekkel moest dan een beetje uitstuwen. Dan moest het net in paniek eruit. Je liet dat skip maar gewoon zijn ding van. Die Wien is veranderlijk, dat kan samen weer eens even per vlaagjes de orenkant uit en de heeft die meters gewoon met te pakken. Maar het is belangrijk, dat is net voor het uit nood alle rare stuurbewegingen is nooit. Nee, want je de gang uit het skip hel je, dan weet je zeker dat je het net opredden, hè? Ja, nee, dat klopt. Het is hier wat moeilijk in te schatten, maar je hebt hoe het komt. Maar ik denk wel dat de Litse hier meters goed het pakken hier op Engelsman. En wat nou wel nieuwsgierig is, zie ik erop dat de Engelsman nou al begint te vallen. Dus je de fuck al wat lastiger gaan. Dus wat moet de Litse nou absoluut net van? Hebben we leerd naar de wedstrijd van Sneun. Dat is gelijk draaien. Precies. Het lijkt erop dat ze mooi trots zielen, maar ze. En dan, dan pakt de Litse Lies de koppositie hoor. Ja, wat we al een beetje verwachten, hè, dat die kant van het kruisrak een beetje voordeliger is, zodat dat het ik mooi uitpakt voor deze ploeg. Dat is toch wel een beetje doelloer, hè, Sjoerd? De soes wat met wammetten. Ja. Ja, ik heb wel eens zien die de doelloer het hek wel helpt, maar mijn verhuisje, de hek die er wat oppikt. Hier hebben ze in beeld. En dan zal nou de Litse Lies al helemaal trof varen totdat ze de ton aankennen. Ja, wat wel is, die slagen bij de Litse Lies krijgt profijt van het hand. Die giet aan de heerskop aan ze nog nooit en die komt dan toch weer op bakboord op het ton hoor. Ja, dan krijgen we weer een spannende situatie. Ja, dus dat zijn lastige dingen. Want het enige wat de Litse Lies dwan hier kennen om die kant van het kruisrak te verdedigen is onder de Engelsman draaien. Maar de afstand naar de leelijn daar, dus naar de ideale lijn naar de boeita, die is dusdanig kwart dat ze misschien op dat moment net uitwingen hier kennen om dan weer vrij voor de Engelsman del te draaien. Dus ze hier eigenlijk net zo volle keuze als wat ze nou dient hebben. Maar ja, we krijgen haast natuurlijk weer een confrontatie dat ze mijn coach inkomen en dan laat Engelsman weer op bakboord. Ja, die man die heeft nou sinds de wedstrijd van Starum had hij natuurlijk wat maar elkaar. Dus die ben gebrand om elkaar voorbij te zien. Litse Lies gaat nou door de wind, maar wat is dit geweldig op de Sjen, dit duel. Prachtig in beeld alweer. Hier komen de mensen vanuit het stadion, dit soort duels. Dit is het. Dat is inderdaad hoe stuur wordt, dus zij zal nou de ton aankennen. En dan is het Sjen dat ze de voordeel kennen. Ja, hem Romo zielt, dus hij wat rond inbouwt om eventueel erachter del te gaan. Ja, want zodra dat ze hebben wel een beetje, ze hebben wel heel veel rond, hè? Dit is wel heel volle rond, hè? Maar ja, dan is de vraag, hè, wat doet Anne Heerskop? Denkt hij, ik maak gebruik van die ronde en ik draai ertussen? Of denkt hij van, verrek maar, je geeft maar even voor mij hoe staag?
die zullen we zijn, dan is Arne Heerskop inderdaad een stuk dichter bij de tonnen. En dan is als een soort van oppas de umpire er echt al bij. Ik ben benieuwd wat Arne en Gorg nou bepraten. Nee, ze zetten de draai in en ze draaien ertussen. Ja, want zij maaien nou terugzielen en de Lietselys Trodewien dringen, hè, als ze bij elkaar uitkomen. Maar dat doen ze dan net. En dan hebben we toch weer een wisseling. Hebben we weer een wisseling. En dan bloedt bij de tonnen bloedt Arne Heerskop op nummer 1. Volgend door de Lietselys. En die zijn nou bijna op een kont varen. Arne Heerskop moet natuurlijk weer even op gang komen naar zijn draai. En dan zitten ze mooi dicht bij elkaar. Ja. Hebben we misschien even tijd om het gevucht wat erachter plak vindt weer even op te pakken. Ja, want die luiden krijg ik al dicht bij elkaar. Ja, dat is de Vrije Vogel, de Ebenaar Ezer, het Zwarte Wierf en de Iertswel. Hoe komt dat? Die is weer in beeld. Het is denk ik, als de Vrije Vogel de tonnen bezielen kent, dan zal zij hun tredderplak beet houden, maar deze man zit de deun op elkaar. Ja, dat is toch zoals in het klassement is dat een spannend gevecht tussen deze man. Het is het Zwarte Wierf wat ergens onder skip leidt en nou ja, wat lijst krijgt van de skip die boven liggen. Als je de dokker me er nou echt wel hoe herinneren. Ja, die heeft dan iets verder zield en die kan nou maar iets lossere scoort, iets meer gang op de ton aan. Ja, dan ren je toch wel hoe de skip beginnen die... Ik meer ouder of ze die boeihelling in. Ik zie hier een shot van achter op je tweede scherm. Ja, dat wordt krapje. Hier hebben we de Vrije Vogel. Ja, zie je het Zwarte Wierf helemaal links in beeld, maar die kent dat net heli. Dus die zal nog 2 keer draaien moeten. Dus dan noteren we op draaien de Vrije Vogel. Maar daarachteraan de Dokkumers. Ja, en krijgt hij erachter de Iertswel. Dus de Dokkumers die op de Ebenhezer, die schoon een plakje op, die gaan naar Fjouwer. En die pakken de Iertswel en die gaat van Fjouwer naar 4. Als je hier het Zwarte Wierf inderdaad doen we staan mooi zien. Ik krijg ingevocht met Willem Posma, maar het Waardwierf. Is het even Sjem bij die... Die komt er weer op bakboord on, tocht ik, bij die boei. Dus dan is het even de vraag, kan het Zwarte Wierf er voordeel draaien? Of met, want dat zie je nou gebeuren. Je zie je nou rugs het Zwarte Wierf, maar zit Willem Posma daar nog achter? Ja, daar hebben ze al een beeld. Ja, dus hij zal wasje met op Willem Posma, maar het Waardwierf. Draait nou om een boei heen. En dan ben dat de nummers 6 en 7. Dan noteren we Willem Posma op plakje nummer 6 en het Zwarte Wierf op nummer 7. En dan is het wel mooi dat de man van het Waardwierf nou iets beter binnen. Ze had nou 2 keer een trekje in de plak zield. Dus begint zich wel tipt als outsider dat hij wel mooi kan doen. Ja, voort hier nog onder leiding van Tim Roosgerings in de A-klasse. Met de hakken over de sloot degradatie lopen. Dan zie je de Lonneke komen. Die is aardig naar voren taskoud, maar dat is je weer een rit vlagje in het wand bij de snitsers. Ja, dan het de Lonneke een protest. Waar net duidelijk voor waar het voor is. Maar die noteren we nou eerst op plak nummer 8. Dan, ja, die komt van Alwouw, dus die goed cruisactiel. Maar daarachteraan de 3 haringen. Ja, die heb ik al vanuit de stad die protestvlagen erin, hè?
Ja, dat wie eigenlijk voor de start al zouden staan, hè? Ja, dus dat, volgens mij zie ik die ziet vrij bovenin bij het startskip. Die zie ik op een minuut al mijn ritvlagje in het wand voorbij varen. Dan hebben we nou eerst de eerste Jochen om de tonnen. Ja, hier zien we trouwens ook mooi dat de Lietse Lies en de Engelsman weer totaal een eigen koers kiezen. Het is nou de Engelsman die toch weer rondgaat richting de Lietse Lies. Dan het Gorgen misschien toch weer wat zien. Even een Spaans vlaagje zien, denk ik. Ja, dan is het de eerste Jochen is het er wel een stukje uit, want het is even wachten tot de nummer 10 er is. Ik wil even benieuwd waar de Breibek in dit verhaal bleun is. Waar we die, wat wie die bij de onderboei, Mart? Ja, die hebben we net helemaal noteerd, maar ik denk dat die op een plakje Tolhof leiden. Hier hebben we de twee gebroeders, dus dan hebben die weer wisselen maar de toekomst. Hier zien we de Breibek. Dan gaan de twee gebroeders uit het Wellingen gaan naar nummer 10. Dan gaan we eens even zien hoe die uitkomen, maar... We zien hier ook bakboord natuurlijk. Ja, komt er nog wat door Stuart om? Ken de toekomst even verdelen, Big Leagues. Als je de man al voorop staan, die... Zetten nou de draaiak al in. Ja, dan... dat dus een keurig, hè? Ja, dan scoren die naar plakje 11. En dan noteren we de toekomst op plak nummer 12, Sander Meter. Vinden ze weer prima naar voren ontzielen. De volgende bakboot in beeld komen. Gerrit Ingersen. En die binnen dan denk ik de Alen voorbij gaan. Ja, dan kun je een plakje tretje. Ja, dan... hier hebben ze in beeld hoe ze kapper in is. Ja, mooi op tiert. We zullen hier de Lietse Lies de Gijp inzetten. Ja, want we zullen nou aan de heerskop wat omheen gekomen. Die lezen dan ook bakboord. En ik voor de winst rang dan raak, dan telt gewoon de bakboord-stuurboord situatie natuurlijk. Ja, en hij stuurt omheen. Dat kan betekenen dat hij nou denkt van ik wil, we zullen hier in beeld rugs achter dat kruisje en de gierenton lezen. En dat is de rugterboei. Dus aan de heerskop kan ook betocht hebben van ik wil naar rug staan. Dan moet er nou even agressief verdelen. Dus agressief bedoelen we net gewelddadig, maar even actief, huppatee. Ja. Ja, of hij kan natuurlijk denken van ik wil de linkerboei hebben, maar ik dwing mijn chinstander naar de boei die ik net hebben wil. Zeker, dat is zeer goed mogelijk. Als je hier onder in beeld zullen we de tij heeft op tredje en de alen op nummer 14. Tim Wolsa kent natuurlijk net helemaal die jib te zien, maar de Engelsman zal nou ongetwijfeld een beetje last krijgen van de smargewien van de Lietse Lies. Hier hebben we de tij heeft. Ja, en is binnen de man van de taai heeft dan het oor hielp een scootje voorbij. Het lijkt erop dat hij de single hier voorbij binnen. Ja. Dus je was inderdaad terug onder in beeld. Dan ben die ook voorbij. En als je dat de Lietse Lies weer gijpt is. Zullen dus inderdaad nou richting de orenboei sturen. Je ze straks beide bij de noordenkant op te gaan. Ja, en ik voorzichtig een vermoeden dat One Heerskop hier wat meters gaat pakken op de Lietse Lies. Trots deze split. Ja, de onderste tunnel is natuurlijk wel een eindje uit elkaar. Dus voordat Lietse Lies bij de orenton is, ja, dan verlies je hem wat meters. Ja, het is wel zo dat we nou zeggen dat die Wien er een beetje meer van links zou komt. Dus de Lietse Lies zal een beetje meer snelheid maatje. Ja, we kennen dat ik mooi aan het wimpeltje zien, hè, wat bovenop Lietse Lies staat. Ja.
het is even afwassen hoe die Wienem daarbovenin, dat cruiserijk zeg maar, bij onze bovenboei zich ontwikkelt. Wij moeten toch onze prognoses een beetje baseren op de beelden die wij zien. En deze man die kent de hele Maroes. Net zo mooi van boven als wat wij kennen, maar ze kennen wel nou, uw skip waar wij op zitten bijvoorbeeld, die luidt haast helemaal bij de bovenboei en daar wappar ik al hier vlaren op. En dat ben toch de ding waar de adviseurs naar zeuren van hoe steen die vlaren daar bovenin de mar? Welke kant gaan de vlaren daar een beetje op? Ja, dat wil zeggen dat de Engelsman alweer om de ton is draait. Die kiest weer de linkerkant van het veld. Zoals het volgende rondje. En hier links in beeld gaat de Lietselis en die gaat de rechterkant van het veld op. Wij praten hier hoe links en rechts, hè? Maar hoe zit dat precies, Sjoerd? Ik bedoel, het moet eigenlijk bakboord en stuurboord zitten? Ja, dat weet ik net. Maar wij zitten nou de linkerkant van het veld of de rechterkant van het veld. Ja, de meesten zal ik zeggen, ja, het is maar krijg hoe de camera erop stiert. Maar... Ja, wij, tenminste ik redeneer altijd vanuit het raakwerk in zit. Dus eigenlijk... Dus Vaderwien gaan we naar de linkerboei, dat betekent dus de boei. Hoe is het erop afvaart, de linkerboei is dan gewoon echt de linkerboei. Maar ja, als je die linkerboei dan hand hebt en je geen kruisraak erin, dan zit je dus wel weer aan de rechterkant van het kruisraak. Want dan ga je het in de win in. Om het even net verwarrend te maken voor de meesten. Ja, hier hebben we dan hier rechts in beeld de strijd om plak nummer 3, hè? Ja, zit ik deun op mijn koor al die skippen. En we zien nou echt dat de Engelsman dan weer omdraaid is. Dan wordt de Lietselis toch net helemaal losletten. In het midden van de beeld zeggen dat de vrije vogel de gijp het inzetten. Ik zal dan voor de linkertonne kiezen en de rechterkant van het veld op gaan. En dan bloedt hij op plakje nummer 3 voor ons eerst. Willem Kramer sluit er achterom, denk ik, maar de Ebenezer. Ja. Als je weer rechts in beeld zien we naar de Ierts wel. Hier Willem Kramer, maar de Ebenezer op plak nummer 4. Dan zien we dat de Ierts wel ik nog een keer gaat gijpen. Ja, die gaat toch weer naar de oorboei daar. Misschien dat zij om de koers van de Lietselis wat zien, dat ze denken van hé, dat hoekje willen wij ook wel wat op. En misschien het Arne Heerskop dat ik zie, dat hij daarom ik tocht heb van ik beperk de skade aan de andere kant en ik profiteren van die wien die daar staat. Ja, want hij lijkt toch wel een stukje dichter bij de rechtertonne. Maar het toch verkeer is om te giepjen en als vijfde om de linkertonne te gaan. Dan hebben we daar achter de nummer 6 en Saan, dat die blijkt wel een beetje helemaal kan plakken. Dat binnen het zwarte wief en het waardwief. Die noteren wij dan op 6 en Saan. Ja, misschien kunnen we deze droombeelden echt een beetje zak rijden dat de Lietselis ook nog in beeld is. Dan kunnen we eens even zien wat die verschillen in koers binnen. Als je een beetje naar links draaien met, ik weet net of dat mogelijk is, maar dat gaan we zien. We noteren hier het zwarte wief op 6 en het waardwief op nummer 7. Lonneke nog steeds naast de 3 haringen. Dus hier hebben we de GPS, de Lietselis die zet nou ook iets verder terug dan ze krijgt. Ja. Toen draaiden ze heel Whitefield. Ja, door nou misschien ik wat verder terug te zetten omdat Arne Heerskop maar mooi gaat. Ja. De Breibek. Die na een valse start krijgt bij de Boppeton alweer op een 11e plak luiden. Dus die toch alweer 4 pakt. Zorgen dat
De Lonneke en de treien haringen ik om de tonnen binnen. Dan noteren we de Lonneke op plak nummer 8. Ik denk dat Breibeck ook al de takkomst voorbij is. Tenminste, daar liep het zo wel op. Ja, dat weten ze krijgt bij de bopperste tonnen, weten ze er volgens mij ook al voorbij. Maar dat... We zien nou op uw track and trace dat de Lietse Lies startgong is. Dus die zal Azen de Engelsman weer inkomen onder de kop van de wedstrijd. Wel eens wat verwarrend voor de meesten, hè? Dat je alle skippen om elkaar heen is varen. Hier ben we weer even bij de kop van de wedstrijd. Het is de Engelsman die voor de Lietselies deel gaat. En zijn maatje die slag echt nog even een beetje langer. Het is helemaal goed om te schatten hoe vier dat ze uit moet zitten natuurlijk. Maar... Nou, dat is weer prachtig. Hier hebben we het prachtig in beeld inderdaad. Het is de Engelsman die... controlerend erboven draait. Ja, dan hou je achtergangen die hou je gewoon in de tang. En dan kan er eigenlijk niks gebeuren. Hè? Nee, nu nou hebben ze de controle. En die wil je hebben. Skip hier prachtig varen met een snor voor de kop. De witte boelgolf. Wetter wat ze verdrukken moeten. Ik denk dat de Lietse Lies hier een beetje heger gaat, maar ja, Anne Jeeskap heeft natuurlijk nou de motor aan. Vaat een stukje leger. Ja, ik weet het helemaal. Ze zitten nog een beetje onder de leelijn, denk ik. Natuurlijk net boven de ton uit te komen, want ze met de stuwbord dan. Ja, ze moeten nog een keer draaien beide. En mooi in het midden de vrije vogel. Ik stand vast op een tredde plakje jood. Ja, als je degene bij het zwut aan het pijlen. Het pietje beter te staan. En hier in het midden is de Ebenaar Ezer van Willem Kramer, denk ik, dat witte skip. Ja, die luidt als op een vierde plak. Die keers ik voor de linkertonnen. En ja, die binnen hele waai het veld hoe stag ging. Ja, de nummer 3 vrije vogel die zal haast in lijn zitten van de Engelsman. Die hebben ze. Hier links in beeld. Maar dat liep het er toch op dat de Lietse Lies staren gewoon meterke voor meterke wat nou de Engelsman tak roept. Als je wat meer richt daarin. Ze komen straks waarschijnlijk dan wel op een punt dat ze nog meer last van de Engelsman zullen krijgen. Ja, dat is het nadeel inderdaad. Maar de man Blue eerst nog dicht bij me kon zitten. Zodat alles nog mogelijk is. Hier hebben we de Ebenezer. Hij kiest voor de slachtrode maar. En ze gaan hier weer Oestag. Dan hier zijn we de stuurbootslag in. Ik weet niet of ze wat bij de vrije vogel in de buurt komen kennen. De kapper in is weer in beeld. En was de Alsiders. Hij liet het iedere keer een beetje heger, een beetje dichterbij te komen. Ja, kan ik betekenen dat de onheerschap bewust maar een liedsknikje zielt. Dat er krek boven de boei zit. Dat het daarom liep het dat de lietslies heger rent, maar dat onheerschap gewoon bewust wat leger stuurt. Zodat je eigenlijk iets sneller in lijn komt met
of net helemaal in lijn, maar iets meer boven de Lietse Lies komen. Ja. Zodat je die wat de wien in de zeil nemen. Maar echt 4 komen ze net van elkaar los. Het bloed, het volgende vader wien zijn, het volgende krugzak nog wel spannend. Hier hebben we de Ebenhezer. Dan is het straks even zien hoe die uitkomt maar de vrije vogel. Voor de strijd om het derde plak. Ja, hij had hem net echt toezield, de boei. Valt mooi. Het dus op een goed moment draait, hè, want had hij nog via dat trotje zielt, dan hier hij minder profiteren kan van eventuele gunstige wien waar de Lietse Lies wel van profiteren kan. Dus precies op een goed moment draait. Prima rak inderdaad. Dan noteren we een heerschap met Engelsman. Weer op nummer 1. Daar komt het groene monster al wat hem het hele kampioenschap achterna zitten, Sil. Ja, daar ontstaat net een heel groot kat tussen de man. Ze bloeien bij elkaar. Als je de vrije vogel hier nog keurig op de plak ziet. Achteraan zal de Willem Kramer hem naar de tonnen sturen. Dus dan noteren we de vrije vogel weer op nummer 3. Ja, dan wordt het straks weer een strijd in het voor de Miese Rak. Dan krijg ik al de hele tijd voor een iets oren koers richting de beneden boei. Of boeien, moet ik zeggen. Hebben we de vrije vogel die moet de tonnen net te heljen. Hij stuurt wat om. En dan is het de Lonneke die daar achter de Ierts wel omkomt. En als je hier links in beeld dat ertussenin het Waldwief en het Zwarte Wief nog lijn. Hoe komt dat daar zo nu bij de boei? Ja, zij zal hem straks oppak worden aan de tonnentaat. Dus mochten ze het zien komen, dan heeft zij vooraan. Binnensnitsen zie je dan wat vooruitskarreld. Of zitten het Waldwief en het Zwarte Wief komen die azen of stuurboord er gewoon nog tussen? Dus even nieuwsgierig om te zien straks. Dan hebben we toch weinig verschoningen bij de eerste treien. Hier in het kruisrak, net het oude kruisrak, maar het kruisrakje voor. Toen kwam de Lietse Lies heel even voor de Engelsman Del. Maar zij konden daar bij de tonnen helaas net verzilveren. De Ebenhezer. Die bloed op nummer 4. De kraanlijnen die hingen er nog even in. Is de Shen, misschien wat het Zwarte Wief al giet. Ik denk het een beetje wien bij te komen als we dit zo joggen. Ja, die komma azen, die bakbordskippertje in, dat ken het hoor. En het de Lonneke dan genoeg aansluiting voelen in dat treintje om een positie daaruit te dwingen. Dat is dan even nou wachtje. Willem Kramer, of Willem Posma, sorry, die draait erachter met het Waldwief. Hier hebben we de Iertswel. De derde we koers horen wij vallen. De Iertswel die
geen koers, die draait hem daar wel. En op zich mooi dat ik wel. Want hij hindert er niemand mooi. Nou, zullen we de Lonneke daar komen. En komt Willem Posma dan nog verdeel met Woordwief? Ik denk het net eigenlijk. Iets wel op nummer 5. En dan het zwarte wieven op nummer 6. En dan is de Lonneke het Woordwief voorbij. Dan heeft die weer een plakje pakt. Ja, en dan gaat het Woordwief toch in één keer van 6 naar 8. En de Lonneke nog altijd met protestvlaren. Die zullen ze draaien. En dan is daar geen centje pijn. Dat kan alle keer makkelijk. Dus we hier zeggen dat die iets wel om de spreader is ging. Waar nou het Woordwief ik bij is. Hier hebben we de man van de Lonneke en de vrouwen. En de man vooral van het Woordwief. Die zakje spiet er nog van 6 naar 8. Achter weer bij uw koprenners. Ik heb het al wel een liedskotje van te wezen. Ja, aan de eerste kop is wat Jelle gijpt naar Stuart daar weg. Ze zijn beide even naar Bakbord daar gijpt om een boeien. Aan de eerste kop is krijg wat Jelle weer waarom gaan. Daar heeft er toch meer van profiteren kan. En die zit de Breibek. Ja, die laat je boord aan boord met de 3 haringen. Dan noteren we de Breibek krijgt nog op een plak nummer 11. Hier zien we trouwens Jan Overwiek. de 2 gebroeders. En die draaien daar ik. Die zat er naar de tonnental draaien. En die is dan voorbij om de 3 harigen. Die is op scout van Siena Jochem. Dus je weet dat de 3 haringen iets heger leidt en die kennen wel iets. Je hebt al een knik op een score, dus die kan nou maar gang op de ton naar rennen. En dan zullen die hoe de Breibek heen rennen. Dan noteren we die op plak nummer 10. En die weer een plakje opscoot naar achteren. En daarachteraan de Breibek op nummer 11. Bieden 11 en Blue 11. Had ik even maar hier een op een klokje. Dat ze goed haast wel kennen dat we als nu de Leidse cruiserak in. We zijn haast een uur rond Ziel. Dus volgende klasse start ik al om een kwartier voor half weg. De vrouwen van de toekomst. Hier Johannes Meter achterop, adviseur van zijn zoon. Als je helemaal boven in beeld dat Arne Heerskop, ik weer gijpt dus naar Bakbord daar. Jochem Tade maar niet volgt. Deze mannen nog wat uit heli om Arne Heerskop te bedriegen. Ja, ik denk, volgens mij hebben ze wel een lidsgatje achter hun. Dus die er een beetje vanuit dat ze straks beide Noorden tonnen kiezen. Oh, en het zou ook wel eens even leuk wezen had we een dueltje in Shen waar een hele hoop draaiing in zit in het cruiserak. Dus dat ze echt bij elkaar wij draaien bloemen. De Engelsman heeft de loot inmiddels eruit hellen.
Dus zij kiezen voor de Ruchtertonnen. Als we er even te park zetten, als je nog een lietsrimpeltje daarbovenin. Natuurlijk we weer een beetje naar beneden draait waarschijnlijk. De nak weer even goed zetten. De hals wordt er weer in lutsen. Dan zit de Engelsman nog steeds op nummer 1. Nou lijkt het erop dat de Lietse Lies hem volgt richting de Ruchtertonnen. Nou, wanneer de score al het worden dat het skip een stuk meer gang krijgt. Ik heb een nette boeironding. Deze is keurig. Als je hieronder in beeld nog de Gerrit-Iense en de Taijefte. Dan is het even de vraag, het Arne Heerskop krijgt zo'n mooie torenhouding hand als de Lietse Lies. Of het er hier al een paar meters belies aan? Links in beeld zien we de singulier onder tonnen gaan. Die weer krek even inhellen terug de Taijefte, maar die noteren we nou toch een plakje fjitje. Ja, er wordt vol strijden om de eer van Hilton. Dan hebben we de Gerrit-Iense op nummer 15. En dan hier de Taijefte op nummer 16, Egbert Mulder. Bij de Alen even mist. Ik denk dat hij dan op plak nummer 13 leidt. Voor de singulier zit hij. Dan noteren we die op plak nummer 13. Dus we daar 2 skatten jaren. Dus dat beschut dat de finish erin leidt. Ja. Vrije Vogel die kiest er de orenboei. In tegenstelling tot de Lietse Lies en Engelsman. Laat stevast op plak nummer 3. Hè? Hier hebben we de Ebenhezer. Ja, je hebt het chance, hoor. Dan lijkt het toch de Lietse Lies weer een beetje hoger te gaan. Maar hebben ze toch wel iets meer gang bij de Engelsman. Ja, die heeft toch wel een dusdanig grote voorsprong. Dat het mij lijkt het dat de Lietse Lies dit net meer goed maatje. Nee, dat is, het team van Engelsman geen rare dingen uithellen en gewoon keurig uitdraait op het moment dat de Lietse Lies toch een aanvaltje inzet, dan moeten ze dit consolideren kennen. Ja, de adviseurs zijn nou ook constant de Lietse Lies in de gaten houden. Mochten zij draaien, dan zal de fut maar draait worden. Hier het zwarte wief. Kijkt. Ja, die luiden daarnaast iets wel. Zo moeten ze die dan voorbij wezen. Ja, als ze zo hartstikke liek om de tonnen komen. Daar hebben we de Ebenhezer, die gaat als vierde om de tonnen heen. Die is daar al omheen. En dan zal de 4 6 de Iertswel en het zwarte weer wezen. En met daarachter de Lonneke en het Woordwief.
Nou, toch op uw track and trace gegevens dat de Lietse Lies telkens wat hechter wint ten opzichte van de Engelsman. Ja, natuurlijk in beeld. Sure, inderdaad dat ze wat heger liggen. Zou dat aan zo'n genoeg wezen, had ze dit nou nog even trots zetten. Ja, ze liggen natuurlijk nou beide op bakboord. En dan is het even sjen dat de Engelsman vrij draaien kan. Ik kan natuurlijk iets vertekenen. Nou zou ik krijgen dat het wel moest lukken. Maar... Ja, track en trace gegevens geven natuurlijk altijd een ietsje hoger beeld als wat het misschien in werkelijkheid is. Hier hebben we de Lietse Lies in beeld. Daarachter een scootje die doet straks in de orenklasse maar de eenvoud. Beeld iets beetje, ja, hier hebben ze weer. Hier hebben we de alen, de takkomst. En daar links ik weer midden in beeld de westenwind. Ik van een orenklasse. Even zien of we onder heerskop nog ergens in beeld krijgen. Hè? Ja, want het is nou wel even nieuwsgierig. Wel even spannend wat er gebeuren gaat. Hier hebben ze. Daar komt de Lietse Lies dan aan ze nu. Ze draait een stuurboord. Lijkt je wel de hechten te houden, dus dat zou betekenen dat ze er gewoon verdeel gaan. En dan zal zij haast de leylijn bereikt hebben. Waar komt het groene kopje? Hier zien we dat ze er voordeel gaan. En dan zal hij inderdaad vrij gemakkelijk naar die finish daar zielen. Ja, dan is het de Engelsman die hier de dial-winning pakt. De tredde. De tredde. Ja, dan is het wel even nog de vraag wie miljoen het kanon nou zitten. Wij weten als Nederlanders natuurlijk als geen ander dat je de Spanjaarden net de volle maar kanon in de weer litten. Want voor hetzelfde geld nemen ze de hele boel hier weer roer. Voor je het weet geen 80-jarige oorlog, Sjoerd. Dus ik denk net dat het verstandig is als we Gorgen dat wel litten. Met Arne dat maar mooi doen. Ja, gewoon die kant, mij pakken, deze kant. Hier zien we ze. Ja, dan gaat deze man onbedriegen richting de finish. Nou is de Lietse Lies is ik draait. Die zal nou ik de finish berinnen kennen. Gaat een stukje verder terug. Ja, je wil er natuurlijk net onder het skip voor je draaien. Ja, hier hebben ze. Ja, en dan landen zij bij de eerste ton op een eerste plak. En ja, dat hebben ze net meer oudjoen. Ja, heel even virtueel. Heel even. Heel even. Ja, hier is concentratie aan boord. Tot het laatste. Arne hier linksachter op het skip. Hier ik uw boordje achter de Engelsman aanvaren naar de camera. Natuurlijk hier hebben we het beeld. Natuurlijk ja, even een mooi shot om de hele ploeg aan zijn juichen te zien. Wel voorzichtig hier op een roef klappen. En Gorgel begint ik al op het achterdek te klappen. Drie op een rij.
zal de blitzkip net minder wezen, Voor lijkt mij. de bemanning van de Engelsman. Daar heb je het Scott. Ja, en dan is dat toch een hele knappe prestatie. Zeker, zeker. Dat doen wij een petje vooruit voor deze hat-trick. Ja, dat zeker. Dus vanuit onze positie in ieder geval lokwenske met het eerste plak van de Engelsman. En we zullen hier op de Lietselis binnenkomen. We zullen het even bijhouden, maar voor ons eerst gaan we nou even naar Maaike. Scootje, de Engelsman wint Joert de C-klasse bij de Slettemermar. En op tweede Lietselis mooi Jochem Tadema in bemanning. Wat de wedstrijd ook helemaal volgen. Het is skipper Alfred van der Pol. Goeiemorgen, leuk dat je er bent. Ja, goeiemorgen. Skipper van de Redbad in de Grutte A-klasse. Heeft een mooie wedstrijd, jongen? Ja, tussen weer wel wat uitleiden, want er is hier al je mensen aan boord. En dan even de Brouwers praten en even met Arjen de Jong van de Grietje Obus. Dus de beste wel wat uitleiden, maar het meeste heb ik volgen. Ja, want ziet er het volle spanning in de kop? Want daar gingen we het vooral naar jongen verzels. Kind de Lietselis, de Engelsman nog voorbij? Ja, nou in het begin hielden hem er even achter, maar dat weer inderdaad gauw besjoen. Ja. Dat de Engelsman even de stubbert achterdel en bakbord opvangen en toen weer kleer. Ja. En toen had er hem net besjoen. Nee, dus daarna weer er eigenlijk wel gewoon terugzielen en dan weer eerste worden. Ja, dat ja, dat skip dat is hartstikke best en dan heeft hij een goede skipper erop. Dus dan, ja, dat is een goede combinatie. Ja, nou bist dit hier skipper op de Redbad. Maar ja, de skipper die mooi zitten bleef al in de A-klasse zielt. Het scootje is wel oors, want het scootje was door Vlinie hier nog op ziel. Dus die zielt nou hier in de C-klasse. Ja, die gaat nou haast door de finish. Die moet het vierde plak maar op Dokkum hek zitten. Ja, wat voor scootje is dat? Ja, die is een prachtskip. Dat zeker. Het is daar de Frisia. En Dokkum had hem toen gekocht en dat is een heel verhaal geweest. Want oorspronkelijk komt er ook nog uit Dokkum. Een heel mooi skipje, wel wat zinniger als de Redbad. Want als er wat mis is of als er net helemaal goed in de trim ligt, dan verneemt het direct. En dat heb ik nou wat minder. Dus ik ben nou beter ziekje. Ja, dus wel blij maar die naar je skip? Ja, dus ik heb een hele leuke klik mooie Tonko. Dat is de eigenaar van het skip. Die zei, dan moest maar sturen, maar ik heb wel een skip. Ja. En samen regelen we dat wel. Dus hartstikke leuk. Ja, want is er nog een soort verhoren om deze Ebenheiser van Dokkum komt ten opzichte van Vlinie? Hoe stoot er nog op Zieldest? Het leek het al wel hetzelfde. Vorig jaar hier met Nijtuur. En volgens mij, had ik het goed zeg, werden ze op hield in ieder geval met het oude tuur gewoon zien van Jan de Boer nog van vroeger. Dat we van Heerenveen gekocht hebben, maar nou zeg ik dat ze toch het molen natuurlijk erop hier. Ja. Dus, ja, want dat weer een mooi zeil die erop ziet. Ja, zeker. Sowieso dat Jan de Boer tuurtje, daar heb ik fantastisch mooi zield. Daar ben ik van de C naar de B en van de B naar de A zield. Dat weer echt een super tuchtje. Maar Nijtuur is ik altijd goed natuurlijk. En die man die verstaan heel vaak ik wel. Ja. Heeft er nog bemanning meenam? Naar die nieuwe skip om het zomaar even te nemen? Of is er een volslijn team op kaam? Nee, dus ik heb mijn huid meenam natuurlijk, mijn vrouw. En twee jongens die met mij meegegaan. En daar heb ik een hele goede klik mee. Die kook ik via mijn vrouw. En dus die heb ik meegenomen. Nog een paar nijen. En een gedeelte bestaande bemanning van de Redbad. Van de Redbad, ja. Dus, en hoe is het om maar in huis te zien? Ja, dat is fantastisch. Mijn huid is 72. En die vleent nog goed dek als een jonge hoen. Dus dat is prachtig mooi.
En dat moet je zo lang mogelijk doen en koesteren. Het kan nou nog. Ja, precies. Daar moet je van genieten. Want hij is ik die adviseur. Ja. Ik wist helemaal hoe hij is. Dat lijkt mij wel makkelijk. Ja. Is dat ik zo? Nou, hij is wel mijn huid en hij is wel, we krijgen wat oors. Ik ben soms wel eens wat feller. Juist door de sluis in. En dan maak ik mijn excuses nog even een maatje richting hem. Want dan is er feest te leven. En wie ik van, ik wil die sluis zien. Hoppa, gas. Doe nog even. Ja. En wil hij eerst die oren naar voren gaan letten. En, nou ja, dan ik zei gas. En dan broek ik wel eens ben ik wel eens wat feller. Wat roeg. En hij is dan wat creëzer. Ja, nou bij deze dus de excuses inderdaad maken. En Martin, vrouw zei stek. Ja. Aan boord. Ja. Dat gaat ik wel aardig? Ja, die heb ik kennenleerd. En toen, uw eerste date wie op 16 kwadraat, even zielen en mijn windkracht 4 of 6. Dus die heb ik direct mooi nemen op het schip. En zij zielt nou elke keer mooi. Dus die is er 1 keer mooi geweest en nooit weer eruit komt. Nee, nou dat is wel heel mooi inderdaad. Dat je een beetje maar kan zielen kennen, want daarin kom misschien wel tjen. Ja, nou wist het. Ik had hier een bemanning geweest op Snits en op een gegeven moment mijn ex-vrouw die hier er wat minder mee en dan verneemt toch dat het wel belangrijk is, want deze hobby kost gewoon zo tijd en dat moet een vrouw wel herkennen. Nou, en als je dan zelf skipper bent, dan moet ze er wel volledig achter staan, want anders dan rent het die relatie op. Ja. Dat is, ik zeg net dat het scootjeschiel meer relatiekosten heeft, maar dat soort dingen, dat... Zo fijn ook dat je ook kon begrijpen. Ja. En nu is het gewoon onderdeel van het team en we doen het samen. We draaien, met Tonko en Marieke draaien we dat team gewoon echt. Ja. En dat is echt heel mooi. Ja, mooi dat je met Tegere dwang in. Hoe vind je de resultaten nog nota van de redpad in de Grutte Aaklossen? Nou ja, Sneun hier een hele mooie start. En toen maakte ik zelf 2 hele dure misses. We zelfs nog even een rondje draaien, toen hadden we nog even last. Maar toen heb ik gelukkig nog 3 gepakt. Dus het schip rent echt machtig. En jij juist weer de start weer gewoon min. En toen hebben we fantastisch naar voren gezield, want we hadden last en ben we niet geworden. Dus het schip rent als de brandweer. Het zit er wel in dus? Ja, het zit er wel in. Ja. En toen, dus als we het nou even combineren, nou, die goede start van Sneun en de wedstrijd van Snijn, dan zullen we voorhouden. Ja, precies. Dat is hoe mooi bij ons inderdaad. Want wat is het doel dit hier? Ja, dit hier is echt handhaven doel. In de A-klasse blijven? In de A-klasse blijven. En dan als team naar elkaar groeien. Want we hebben toch 3 groepen. Nou, een bestaande redbad, bestaande dokkum en een penaaien. Dat is echt om elkaar. Je moet echt meters maken. En daar komen we eigenlijk nou pas echt ontdaan. Ja. Nou, dat is nou een week met elkaar echt binnen team worden. Dat is best wel een team, maar echt naar elkaar groeien. De leert elkaar nog beter kennen. En dat is machtig mooi in zo'n week. En dan groeit het echt naar elkaar. En dat hoop je dan, daar kom je hier mee te nemen in het kampioenschap. Nou, eerst al in de trainingen en dan in het kampioenschap. Dat is nog beter voor de toekomst. Want het is belangrijk, zoals die Edrik al, om die hele week eigenlijk machinaal te beleven, hè? Ja, ik vind dat heel erg wichtig. Dat is... Dat we vroeger in de SKS echt, dan winnen we machinaal de hele dag, die hele 2 weken en dan was het echt een team. En nou, maar de IFKS verneemt dat ik, dat is echt mooi elkaar. Dat dorst. En samen mouwwasje is ook heel belangrijk. Ja, corvée. Nou, ja, de corvée, gewoon de toilet een keer een maatje. En het mooi elkaar doen. Ja. Dat is echt heel belangrijk. Ja, het is echt een teamsport. Ja, zeker weten. Ja. Dan neemde ze het al even, heb ik in de SKS zielt. Toen moest ik skipper wezen in de SKS. Daar heb je de papieren voor. Ja, klopt. Is dat een droom van jou? Ja, dat is... Ja, dat heb ik in Tonko zijn toen wij in gesprek raken.
zei van ja, als ze komen, dan denk ik wel dat ik ga. Maar ja, als je dan weer met zijn team bezig bent, dan begin je altijd weer naar te denken. Maar hij gaat ik nooit meer mee. Dus, ja, nee. Hij gaat dan ik mee naar de SKS. Ja. Is er een scootje bij waar dan een bepaalde boon mooi heeft? Of maakt het net zo vol uit? Ik ben sneaker. En ik ga 11 weer op sneeuws mijn shield. En ja, dat is natuurlijk de ultieme droom. Maar ja, ik denk net, Jaapie shield steeds beter. En nou ja, gelukkig knapt er wat op. Want ik had de blauwe plakken wel jongen, dat wie net mis. Nee. Maar die knapt gelukkig goed op. En ik denk net dat hij de samen ook gaat. Dus inmiddels is een oorskip ik goed. Ja. Dus, want er ben maar 14, hè. Dat is zo. En ja, als lid jonkje, dus toen kon de kant van de 10 in grauw en dan... maar weet wel altijd Snake zet de motor aan. Dus, ja. Nee, dat is wel de droom. Ja, nou, waar weet. Eerst nog even Van der Midden zielen in de A-klasse. Een heel soort succes alvast. En mooi naar voren zielen dus. Dat is het doel. Linkerrijtje zo mooi wezen. Ja. En dan wacht je met dadelijk dus. Van der Midden zielt Alfred van der Pol op de redbad in de Grutte A-klasse. Maar voordat het Safir is, dan zien we vanzelfs naar de B-klasse. Het commentaar komt dadelijk weer van Harmen en Sietse Brouwer. Dadelijk dus naar de reclame. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifbuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. Idema, duurzaamheid uit Troonrijp. www.idema.nl. Het Makkemer scootje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jong beroept. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wiskt alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden op bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds.
and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Morgen alle heren. Hier binnen waar weer Harmen is iets brouwen vanuit het Zwithak op een Slettermaar. Nou ziet ze. Ja, op een Slettermaar. Prachtig mooi windje hebben we het. Zet eens in. Dan trek ik al even bij de C-klasse jongen, waar ik een prachtig mooie wedstrijd zield is. En ja, we hopen natuurlijk dat we met deze mooie op een delbaan die we het hebben. Weer een prachtige wedstrijd krijgen. Wij zijn in ieder geval klaar voor. Ik zei het al, we lezen in Sleert, we zijn hier in Sleert, hartstikke mooi. Sleert, een prachtig mooi stadje, Fries stadje, het liedste stadje, maar zo'n 115 inwoners. Sleert is een stadje wat in de 13e eeuw ontstaan is als nederzetting bij een steens van de familie van Hagersma te Sloten. Het bevond zich op een kruising van een handelsweg van Bentheim naar Staveren.
maar de vaarroute van Snits naar de Zuiderzee. Dus er werd handeldruwen, vooral in siers, boter en vlees. Nou, het is dan net al jongens iets. Alle ingrediënten die nodig zijn voor een mooie wedstrijd. Dat dacht ik, jongen, dat dacht ik. Nou, we zitten nog wel even voor de start, nevens mij, hè. Dus koffer voor de start. Dus we moeten het nog even een ouderwetsje. Nog maar wat. Nou ja, we varen hier natuurlijk goed op sleet. De B-klasse, in de B-klasse. En nou ja, het is wel bijzonder iets, want als u hier winst, dan meest jong bij de feesttinten, meest het kanonhuis zitten. En dat wordt verzwaard door de schutterij hier in sleet. Oh, we gaan even terug naar het klassement, nevens mij. Helemaal goed. Oh ja, de klassement van de B-klasse. Sietse pakt hem even op. Het klassement, de U2's op 1. Die heeft een 1 en een 2 vaat. De jonge Jan op 2, een 4 en een 1. Trijendwarpen, een 2 en een 5. De 3 gebroeders. De Westerwind op 5. De Verwisseling op 6. De Frunskip op 8. En dan gaan we even naar de volgende pagina. Die is er nog net. Die bloot ik even achter. Ja, nee, daar wie er al. De Gerrit de Vries. Op 9, de Ilkje 2, Gerrit Stienstra. Op 10, de Skekel Jellelos op 11. De Vrije Frizena van Agenbandstra op 12. Simon van der Lingen, Madagale Madame op 13. Remy de Boer van Haas, de Eenvoud, 14. Ryan Wiebeleenstra, Dageraad op 15. En Walter van der Vecht van Terreinen, de Legerwoon op 16. Nou ja, nou ja, een mooie wedstrijd wordt het werk. Het is een op- en delbaan. Ik geloof stuwbeton zit de shin. Er hing de groene vlag in, stuwbeton, de eerste bovenboei. Ja, de verwachting van Joert ziet ze. Het is een hartstikke mooie wien, nevens mij. En ja, wie is je zo als de favoriet in Joert? Nou ja, misschien net altijd leuk om te jaren, maar ik zie toch weer skippen als de jonge Jan, de Utentuus, de Westenwind, de Trijendwarpen, Ilkje 12, van wat ski ik wel wat van Joert. Ja. 3 gebroeders. Ja, dat ben toch de skippen waar ik van denk dat die Joert in de top mooi dan zullen. En dat is best wel een vrij brede top en dat is mooi. Dus ja, we hopen echt op een mooie wedstrijd. Nou, we zien hier al even op beeld dat we op een delbaan varen inderdaad. En stuwbeton, dan geven we naar de spreader en dan maken we daarna onderin zelf een poort kiezen, linksom of rechtsom. En dat is hartstikke mooi hè, op een delbaan. Dat maakt het spannend en leuk. En dan zien we weer wie er als eerste bij de bovenboeien straks vanzelfs. Ja. Nou ja, ik zei correct al, we varen sinds maar Joert eigenlijk ook wel een beetje ja, om het kanon uit te shit in je sleet, hè? Ja, het is een stukje traditie, we krijgen al om refereren dus inderdaad hier. En nou ja, het scooterstation hing natuurlijk van Gruddeel. Ik bouw ook al van tradities, dus dit is er hier van. Dat is hartstikke mooi. Ik geloof dus ik al eens een keer oudsketten heeft, of net? Ja, klopt. Maar dat wie nog in het tier dat ze mij in de kanon stappen. En dan skaten ze me helemaal hoe de sletten maar naar wat zijn daar. Dus, daar hebben ze net goed genoeg gezet. Nee, inderdaad. No, nee, flauwekul vanzelfs. Maar nee, dat is wel, ja, dat is wel wat het is. Dat ben van die leuke ding. En het is natuurlijk zo'n groot feest, hè? Het grote IFKS-feest op Sleet natuurlijk. Ja, ik heb het weer een stuk traditie, denk ik, voor de meesten die IFKS meedoen. Absoluut. Dat altijd wel een uitzien wordt. Zeker weten, zeker weten. Dat onbelangrijk. Ja. Als je hier, nou beeld nou ik de 3 gebroeders. Die had het uit de gediekwaai, die had het vakje naar beneden. Ik denk dat ze misschien nog even een vakje wisselen. Misschien een midwaarvak erop of zo. Misschien dachten ze toch van, nou, of misschien gewoon een huddewienvak. Ik weet niet wat ze doen. Maar ze zijn in ieder geval nog even bezig met een stukje trim, denk ik. Om de boel wat te optimaliseren. Ja, die lichtwaarvakjes bij de IFKS, daar ben ik echt lichtwaarvakjes vaak in. Echt van het hele tinnen doek. Ja, die maken wij in de SK's dat soort doek eigenlijk net broeken. Op zich wel jammer. Ja, voor het echte lichte waar, maar
Ja, ik denk dat ze daarom inderdaad nog even een vak wisten wat hartstikke verstandig is, denk ik. Zeker, absoluut. Maar het is een aanname, het is net een zekerheid. Nee, dat is, nee, dat is net een zeker. Nou, we zien hier de Traaie Dwarpen varen. Ik wel bijzonder. Die is uit Igenbregen, volgens mij. Ja, hè? ja, zeker. Igenbregen. Nou ja, die hebben. Dat skip het natuurlijk van Walter de Vries West en die komt natuurlijk uit Sleertwaai. Ja. En die het altijd van Sleertvat. Hè? Ja. Dus ja, die varen weer, die zien weer terug beeld heen. Nee, volgens mij Walter de Vries toen dat hij een aantal keer een kampioen was. Dus ja, we hebben van mij 4 minuten schat. Is nou geweest. Dus het is nog 4 minuten tot de start. Dus nou ja, iedereen begint zich nou wat te positioneren. Nou, bij de 3 gebroeders zie je het vakje ik weer omheen gaan. Dus die ben ik wel klaar voor. Nou, ik ben wel nieuwsgierig. Echt een mooie winst om een mooie wedstrijd te varen. Hè? Ja, zeker. Zeker. Wie krijg je truien? Misschien fjouwer. Iets zit ik eens van fjouwer. Ja, prachtig. Hartstikke mooi. Mooie waken sta ik met krijgen. En dan zo'n mooie baan erin. Ik denk een prachtwedstrijd, Joert. Ja, wat vind je het mooiste waar op de ziel ziet ze? Nou, dit vind ik prachtig. Dit vind ik eigenlijk heel mooi waar. Wie krijgt truien voor jou, dat je mooi vervol zielen kennen. En dat je in principe alles dwang kennen maar je skip waar je willen. Maar dat het redelijk makkelijk in balans leidt. En dat je echt mooi krek vervol, krek net hoeven te reven. Dat je dan... dat je dan het spul in balans had, dat vind ik het allermooist. Ja, dat is genieten. Ik denk trouwens dat ik 10 minuten weer. 10 minuten. Oh ja, hij is Ja. helemaal gelijk. Ja. Ik ben 4 minuten achter. Maar ja, dat is niks aan de hand, dat is wat het is. Kom ik 6 minuten na die, hè? Dus ja. Ja, klopt. Het hele leven heb ik al 4 minuten nog bij achter. Ja. Dus nou ja, klopt. Maar de helft me aardig in. Ja, klopt. Nee, dus, nou ja, weet ik niet. Nee, zeker niet. Prachtig. De scootjes binnen, nou, wat Harm kreeg ik al zei, nou een zien en bij de line langs. Zat je op Sjugge. En de jonge Jan, Gerrit de Vries en Simon van Lingen. Of nee, dat is Ryan Wiebeleenstra van de Galemadam. Die bent denk ik nou even een time van hoe lang de line is. Ja. En dat is ook altijd wel belangrijk. Dan wietjes is maar hoeveel tijd je nodig gaat om van boei naar boei te komen. Ik belangrijk in waar je jezelf positioneren willen in de start. Timing is daarin heel belangrijk en een stukje ruimte voor jezelf creëren. Je kunt natuurlijk net in die hond van die skippers zien momenteel, maar dan van mezelf niet zo. En natuurlijk Harm en ik, en dan doe je dat daarom altijd even. En timing is daarin altijd heel belangrijk. Want je wil altijd op het beste plak zitten. Nou is het beste plak net altijd heilig. Hè? Vrijheid is ik hartstikke belangrijk op de line. Ja, want vaak is het zo dat ik met 1 of 2 of misschien 3 op het beste plak zitten. Ja, en dan een skip wat een beetje aan de praat is, waar je wat vertrouwen in hebt, dan is vrijheid soms ook wel belangrijk. Zeker, dat is absoluut weer wat ziet ze site. Dat je er dan wat uitrennen hebt, dat zien wij van hier ik, ja, wij kunnen in principe wel starten waar we wonen en dat is de starten waar we wonen. Dat is ik het helemaal weer, maar we komen er altijd wel goed uit in ziet. Mooi het skip. Nou ja, dat is qua hichten en gang. En dat is een beetje werk om refereren. Inderdaad. Ja, wat ik wel mooi is en ziet ze site, skip die zielen heel veel nou hoe die line heen. En ja, toch wel belangrijk om voor en achter wat ruimte voor jezelf te creëren. Maar even mij zei dus dat kreeg ik al. Ja, dat maakt niks uit. Het is absoluut weer. Het is heel belangrijk wat ruimte te hebben. Dan heb je zelf meer in de hand en dan kun je in principe dwalen uit waar je wil. Ja. Klopt, precies. Ja, en zo mooi uit het Juwet is
zat 10 wie de wien juster of de wie eigenlijk helemaal geen wien. Ja, ik denk dat de skippers en de scootjes en de bemanningen dat die er echt hartstikke on tap binnen. Ja, mooi, prachtig, mooi. Nou, staatsschip staat op kleren om de vlag van 4 minuten zijn te hijsen. 20 seconden. 20 seconden inderdaad. Dan is het Safir. Zo, we zien wie het beste voortkomt. De wie er al, het Scott, of dat 4 minuten zijn. Wessoesto, wat is die? Daar is denk ik gewoon vaker Hoesto altijd sterkste ziet ze, hè? Ja, zeker heb ik een voorvakker in. Mijn voorkeur is indraaien vanuit de stuurboord, slag, bakboord indraaien. Dan hast het al je wat iets meer in de hand. Als het ook van boven komt, dan moest er vol op die het lezen. En ja, dan moest eigenlijk bestaat ik een beetje afhankelijk van op momenten van oren om die hinnen. Had die ik opsluiten, ja of nee. Dus mijn voorkeur gaat altijd uit naar indraaien, hoe stuurboord. En dan bakboord een plakje ziekje. Dat jouwt mij altijd de meeste rust. En ja, dat werkt het goed. Dat werkt het goed. Ja. Ja, zie je nou de I-vlag, dat is de boetenomregel. Val starten binnen. Dan een minuut voor de start, dan net maar in de lijn. Dan doe je boeten om en weer ontsluiten. Waar er is, maar de 3 gebroeders die is al redelijk betierd. Komt hij van boven nou inzetten, die is echt gewoon het remje. En zijn positie onder het ziekje, helemaal bovenin bij het stadsschip. Dus even zien. Nou, dat is keer goed dat het aan uitkomt, hè? Want als je nou een lege waarden, eeltje 2, verwisseling, 3 gebroeders. Die zitten er alle hier bovenin en die zullen dan ik voor kiezen om bovenin te starten als je dat zou zeggen. Het is nog 2 minuten 20 tot onder de stadskot. Ja. En de lege waarden bovenin, dat zien we nu net op beeld met de lege waarden bovenin, die kiezen voor om even gas te gaan en onder die scootjes die daar liggen, waar te zien. Dus ik wil denken van ik wil hier aan opsluiten op het moment dat ik dit dwaan doe. Dan hebben we de trein Dwarpen, die is nou als laatste onder zijn skip is die naar Stjurbot draait. En ja, die is straks muziekje, denk ik, om helemaal onder die voor te komen. Ja, het is voor u een beetje moeilijk te zien, hè, wat de stad nou echt leidt, maar we zullen aanzien op het moment dat de stad zijn stadskant west is. De thuis laat al mooi heeg op de linie hier, Rick. Wat ik wichtig is, er komt de trein gebroeders nog onder te lezen. Wat ik wichtig is dat het altijd eigenlijk als zo, nou, op de startlijn is, dus onder die genoeg rond de hest om gang te zetten, maar die skip als het op 30 seconden bij gelijks Gazian worst om goed te starten. Dus dat is altijd wel wichtig. We zien hier de trein Dwarpen indraaien helemaal onderin. Wat we krijgen al 80. Het is nu 1 minuut voor de start, dus we beginnen zijn we zien. Het clubje zit mooi al hier bovenin. De Erik is vrij druk, zet te zien.
op het eerste eeg. Als je ze draaien waren, die kun je het hele spel wel mooi opsluiten. Die kan het hele spel mooi opsluiten, maar die kan ik straks maar een partij gang, kan die over die lijnen heen. Nou, ze lezen natuurlijk al nog een stukje van de lijn nou. De lege wanden die zitten wel aardig dichtop al. Ja. Nog 30 seconden. Maar misschien had hij, die had denk ik wel wat rondom gang te maken. Ja, of Peter de Koe moet hem wat omheen brengen. Maar dat... Ja, we hebben en we hebben ook de Galambadam en die laat ik mooi vrij zetten. Het is nog 8 seconden voor het startschot. Ik vind ze hier onderin toch wel aardig, zoals Gerrit de Vries, op die gang zetten, eerlijk zijn. Want ja. ik heb het idee dat ze al wat over de lijn binnen. En ja, dat... en er binnen meer scootjes. Ik denk dat we wel... Ja, we zijn los. Ja. Dus even shit. Algeheel, valse start. Ja, ze gaan alweer weer om, zet is in, dus het is... een algehele valse start hebben. Nou, dan kunnen we weer. Op en ei, dus ze winnen al je goed gretig. Nou, dat is ik prima heen, nou juist dat het net zield is. De man zit er en de vrouw die zit er zin aan hebben. Dus ze zijn in ieder geval goed scherp. Dus ik geef hem mooi op naaien, ziet ze. Ik geef hem mooi op naaien, ik vind het wel mooi, want dat houdt in dat de skippers en bemanningen scherp binnen. Zo krijg ik al, ja. Oh ja, ik wil je even te pissen. Ja. Ik kon het eigenlijk niet meer ophouden, dus soms moet het dan even. Het is net echt een timing, maar het moest. Nee, maar mooi dat het gebeurt, want nou, net mooi, maar de skippers in ieder geval wel, en de bemanningen weer wel gretig en mooi om te zien. Dus we beginnen gewoon weer opnieuw. Zeker weten. Nou, wat nou belangrijk is, want het is wel mooi om even te vertellen, denk ik. Het is een algehele valse start. En dan is het heel makkelijk om je focus even te verliezen. Zo van, oké, nou ja, maar jongens, we gaan weer, maar... dit of dat. Maar ja, hoe doen wij dat ziet? Want ik denk dat het heel mooi vertellen is. Nou ja, het is eigenlijk heel simpel. Hè? Als je al heel vals bent, dan ga je op een gegeven moment het zijn dat bij u hebben dan de rode bal. Maar ja, toen we dan, en dat is het, in principe het 6 minuten zijn dan. En je weet ervan op het moment dat het schot is en de vlag in dit geval gaat eruit, dan heb je nog 6 minuten. Je wil dan en dan heb je nog 6 minuten tot startschot. Je moet er dan ook rekening houden met je positie waar je zitten willen op de lijn. Dus wil je bovenin zitten, maar je vaart nog richting je zit al bovenin, ja, dan moet je nog een keer heen en weer. En daar moet je goed rekening mee houden. Dus het is heel makkelijk om je focus dan te verliezen natuurlijk. Omdat je krijgt heel diep in de concentratie west. Maar nu is het belangrijk dat je scherp blijft. En nou, we zullen eigenlijk zien bij de volgende start wie scherp blijven is. Want het is heel makkelijk om je concentratie even te verliezen. Maar dat kan absoluut niet. Je moet vet weer in die timing zitten van waar wil ik zitten, waar ben ik nou. Wat is voor mij de beste positie? Om te voor en achter voor je creëren. Inderdaad, ja. Zo is het. Zo is het. Nou, we wachten het even nou. De skippen die beginnen zich wel wat te positioneren. Ja, en zit ik... je ziet hier ook op beeld dat ze, dit is de start dat ze beneden echt wel heel erg op tiert doen, te betiert. Ja. Nou, bovenin ik, wie kan een peer die eroverheen wie volgens mij. Ja, klopt.
Ah, mooi om te zien. Nou, in ieder geval mooi om te zien inderdaad. En we zeggen op Starum zeggen we dat ik een soort skip echt vierste let met de start win. Dus ja, dus je ziet dat het nou echt wel beter is. Dus ja, goed. Dat binnen rond 4 minuten zijn. Zet naar zien. De wacht zit er nou. De wierde west. Het zit 4 minuten zijn is west. Dus we binnen los. 4 minuten nogal van het 4 minuten zijn. Hartstikke mooi. Ik ben echt benijd wat Juwet de Gasmer dwangeert. Die zitten toch nog net echt lekker in de wedstrijd. Die 2 potjes zijn nou vinden en er net helemaal lekker bij. Die jongens die trainen er hut voor en zo. En ja, ik hoop dat ze Juwet, of ik hoop, maar eigenlijk net heel aan tuurlijk wel. Oké, ik hoop dat ze Juwet bijzitten, goed bijzitten en dat ze goed voortkomen bij de start en dat ze eens even een mooie klassering deel zetten. Want dat kan echt wel maar de skip. Dus ik heb een prachtig mooi skip komt te zien. 4 minuten nou. Die vlag komt er weer nevens mij. Kijkt nog een keer voor daar bovenin. Dus die kiest denk ik echt bewust voor een start bovenin, als ik het zo zeg. Ja, ja. En nou, dat is toch een bewuste keuze. Dus die zullen daar wat zien dat het volgens hun daar gunstig sluit. Nogmaals, voor u is het een beetje moeilijk te zien, maar ze zeggen hun reden daarvoor aan om daar. Ik denk dat ze er per se zitten willen, want ja, ons kijken ze in het vet. Ja, onderin zitten de Gallemadam en de trein de Warpenwerk, dus die zullen weer eens onder skippen voortgaan, heest waarschijnlijk. Ja, en het hele clubje wat er nou stuurbord aankomt, dat zit straks wat aan de bovenkant van de linie, dus het zal daar, ik verwacht je dat het er wel weer wat drokker wordt. De westenwind daar van de meer, die draait doorheen. De jonge Jan die moet aan mij. En ik ken het missen, maar ik denk dat de Utentuus best wel een mooie positie had daar. Je hebt onderin wat ronde. Het is nog wel 2 minuten 50 voor de start, maar je hebt onderin wat ronde. Als die boel het losgooit en hij kan het een beetje oprijden, dan zou het wel eens dat hij er mooi voortkomen kan. Nogmaals, het is wel 2 minuten voor de start. En nevens mij, Gerrit de Vries, die komt er nog. Klopt, dat is heel goed jongen. Die zou nog tussen komen kunnen zitten. Hè? Ja, maar ik denk dat hij wat op 4 voet zit. Voor het mooie voor hem. En onderin zullen we de Gallemadam bij, maar Simon van der Lingen, die werd echt voor een start onderin kiest. We zitten nu op oorlogminuut voor het startschot. Ja. We zitten op het voordek van de Utentuus, we die man al een beetje gebaren. Wat ze dwaan hadden, ik wel mooi heb. Belangrijk hè, ziet ze, die man op het voordek op een uitkijk. Absoluut. Ja, dat binnen eigenlijk ja, de belangrijkste meesken, de belangrijkste man op dat moment natuurlijk. Hè. Ja, en ik denk staat. Het begint nog wat te zien, ziet je staat. Ja. Het vakje weer een beetje los. En ik denk dat de Udentis echt een mooie vrije start heeft. Dus nog een minuut nog voor de start. Die houdt er wat deel, de UT zat we zien kennen.
op beeld en die begint al iets beetje te zien. Die kan al iets beetje in gang maken. Toch nog een beetje los het spul. Gerrit de Vries die zit er nog onder, volgens mij. Die zit ik al dicht op een lijn, hè, heb ik het idee. Ja, dat is weg. En ze vallen ik wat oud. Ja, ik denk dat ze er al hoe in binnen je beneden, maar ze hebben nog even. Het is nog 20 seconden. Ja, er zit zeker al 1 uur in, volgens mij. Ja, ze zitten er weer tegenop. Het is weer knikker op een kant. Knikker op een kant. Ja, als je er niet een thuis, die moet al helemaal delen aan. En we weer voort. Ik moet zien dat het een en weer vals staat. Weer oude heel vals. Oude heel vals. Ja. Werd ik ze zijn goed gretig. En mooi om te zien, maar het is hier warm in het hokje. Die vrouw wie vannacht ik gretig. Het best dit. Een liet grapje tussen erom wat kennen nou. Ja, zeker. God. Nee, maar ik heb de speedboard weg. Ja, nou ja, de skip is binnen. Die eerste natuurlijk net sealed en ze won natuurlijk bij de eerste wijze alle jaren. En dat is gewoon mooi om te zien. Maar we moeten nog een keer, want wederom een algeheel valse start bij de B-klasse. Zijn jong liedsen met het wedstrijdje dan ik weer wat kwatter in zitten. Dus ja, hartstikke. Maar goed. Doe maar. Gisteren jongen het feest in zitten. Of hebben we een biertje in de tent of zo is het van nou ik ben er wel even klaar maar de laatste dagen. Nou, de laatste dagen heb ik nog gewoon. Maar misschien dat we wel even zeggen. Kan niet aan de heren nu, jongen. Daar ben je meer. Ja. Maar dat is helemaal niet erg. Nee, dat jij er nog een beetje bij nou. De vlag is er weer uit, dus we zitten weer een minuut voor het 4 minuten zijn, ziet ze. Ja, zeker. We gaan gewoon door. Regen lijkt recht te trekken. Pak het klassement er even bij. Ik denk dat die drone zo wel in de lucht in kan, jongens. Ik herhaal, ik denk dat die drone zo wel in de lucht in kan. Ja, daar is het 4 minuten zijn we. Dan geven we dat even bezien hoe ze het nou aanpakken zullen. Nieuwsgierig. Ik ben wel benieuwd wat Bas Krom dan gaat, Joet ziet ze. Want dat hij dan wat wil, dan zit die Joet er ook bij zitten. Maar Bas die staat 16 in het klassement met 13 puntjes. Maar 4 en 8e plak. Vorig jaar ik uit de A-klasse kwam, degradeerd nevens mij. Ja. Maar ik wil een skip wat gewoon potentie heeft om ik in de A-klasse te varen.
Ik een boets verlaatste, nevens mij. Dus die houden we ook even in de gaten. Oh ja, en we zien hier de zwarte vlag. En dat houdt in dat je vals binnen je in principe net meer in de uitslag opgenomen worden. Dus dat je wel in principe nog iets kennen. Ja, bij de bovenboejouw is het dan even mij. Hè. Dan kennen on bier. Dus Nou ja, we zullen eens even zien hoe dat nou komt. Want het is nou wel wat voorzichtig geweest. Dan was je de uur thuis alweer bovenin zitten. Maar de verwisseling Eelkje en de vrije Frisena. Echt onnieuwsgierig om te zien, hè, dit. Dwarpen, die kies ik wel helemaal voor om onderin te starten. Dat doet hij volgens mij, ja, als je samen die maar Kalmerdam, die zitten daar weer, die denken van toch dat de derde helling valt. Ik ben benieuwd. Je volle nou net te betierd wezen, ziet ze, want dan heb je echt een probleem. En zeker die jongens die echt voor het kampioenschap ik mooi varen en die er goed bij staan, die zullen ja, net te gretig wezen. Nou, denk ik, ziet ze. Nee, wij krijgen meestal de adviezen, maar ik zou adviseren net te gretig nou. Je ziet toch dat je komt nog wat op de indringboeiouw. Ja. Je ziet er toch boven, die lieken er wel wat rond. Ik werd te hebben. Ja, dit is moeilijk, hè, ziet ze. Ja, hoe zei je dat? Het skip zou op de wienhoren los en dat je nog zo'n eindje voor de stad en dat je het skip de gang recht uit gaat rollen. De zwemmen maar erin, de vak los, de kunstboot los. Zeker, dat is hartstikke moeilijk. Het is echt een samenspel tussen bemanning, skipper en iedereen aan boord natuurlijk. Akkoord. Om dat skip is maar daar te houden waar je het hebben willen. En de timing is gewoon vrek te belangrijk wat dat betreft. Maar de BNP die zit er alweer dicht op. Ja, in het middenveld daar, hè? In het middenveld daar. Dus we binnen Hastel start daar. Maar we beginnen los. Ik ben heel nieuwsgierig goed komt, maar de zoon was 1 of 2 100 guys gaan kennen, maar dat je was. De skekel is vrij betierd, nevens mij. Ik denk dat Gerrit de Vries, ook het station op de track trace, dat hij toch echt wel heel betierd binnen. Maar ja, we shit zo meteen, jongens. Maar we hier kijken even hoe de verwisseling. Dat zou dus van, nou, het is zo mooi dat hij bij zit dat hij wil, maar die komt er net goed voor. Die maakt het een rondje, want ik denk dat die boven de indringboei uitkwam. En die maakt het nou een rondje daarbovenin. Dan kom je eigenlijk te leeg bij het, ja, te leeg waaien, ziet ze? Ja, zeker. Te leeg waaien en dan ben je gewoon bakkerauw. Maar we zien je thuis mooi heegvlot. Mooi heegvlot, ja. Mooi vrije wien. We zien Blauwhuis op de onderkant er heel mooi, op de beneden er heel mooie voortvaren daar. Je hebt ik mooie vrije wien. De Gastmer
dat lijkt het ik wel hartstikke aardig te gaan daar. Ja, ja. Die zit wat beneden de midden, nevens mij. En dat mooie witte scootje van Daan van der Meer, de westenwind, denk ik dat die er wel redelijk goed bij zitten kan. Je hebt mooi de vrije wien daar. Zeker, Eger van der Hoef, die zien we nou nevens mij hoe stuurboot voordraaien. Die heeft net een hele beste staat. Zie je dat wat die nog mangelt nevens mij en die kiest ervoor om hoe stuurboot het veld in te gaan. Ja, en dat is dan ook een verstandige keuze. Vrije wienziekje en dan zien hoe je straks bij de bovenboei uitkomt. Want daarachter onhobel in blauwen, dat had dan heel weinig zin met een scootje wat dat betreft. Klopt. Zie je dat de uitentussen je mooi bovenin wat heeg oppakt. Nevens mij. Ja, maar de Frunskip rint ook wel heel mooi. Hè, ja, die rint er mooi uit. En ik weet niet of ze het nog wist van de oude Roene Snijn. Hier ik een hele mooie stad bij de pin. Ja. En Roende er ik mooi uit komen we wel strijden bij de bovenboei. Wat natuurlijk hartstikke best is. Maar dat mooie tuigje wat ze erop hebben. Dan wil dat skipje wel. En nou ja, weer een prachtige start. Ja, en we hebben natuurlijk even zien. Ik heb het idee dat ik een beetje minder winst zit op dit moment. Dus dat is ik weer even schakelen. We kwamen weer van de Mono en toen zeiden we dat dit is een hartstikke mooie poesterwien. Maar je ziet toch dat het nou een beetje lumert. De wiel lumert wat. Een aardverlies wordt dat. Lumie. Ja. Dus nee, dat dus, ja, clear. Nou, misschien dat, dus dat is voor de skippers ik weer schakelen voor zelfs. De dageraad, ik denk dat hij er mooi bij zit. De dageraad van de gasten. Ryan Wiebel Eenstra. Heel nieuwsgierig. Nou, we zien hier op stuurboot zien we de Vrije Frisena en de drie gebroeders. Een beetje uit Jermoede binnen die stuurboot voortklapt. Ik ben benieuwd hoe die straks uitkomen. Ze pakken hem even mij wel heel mooi heeg op. Ja? Hier op stuurboot ziet ze dat zien. Is het maar wie is of zit ik in mijn nek te lullen? Dat ken ik natuurlijk. Ja, dus skip me lezen op bakwoord. Maar ja, wat Jim nou net zegt, wij je wel op de track and trace. Misschien heeft de track and trace er ik wel bij. Maar dan kun je mooi zien en voor je een beeld dat we ja, wat in beeld ziet. En dat de Vrije Frisena en de drie gebroeders echt even voortklap binnen en heel nieuwsgierig om te zien hoe dit eraan uitkomt bij de bovenboei. Ja, dan is het de vraag, Kim Blauwhuis straks voor het spul Del. Is je dat de eerste die draaien al vet hoe bakboord. Ja, die jonge Jan, die jonge Jan, ik denk ik net heel verkeerd waar komt. We moeten het straks maar even zien. Het. En wat een mooi gezicht dit. Het is prachtig. Maar die mooie wolken, die loft. En die scootjes. Het is heel mooi. Vrije Frisena is, die krijgt de stuur op het klapping om, die is nou bakboord voordraait. Dat was hier op de track and trace. De drie broeders die vaart nou terug. De drie dwarpen is ik vanuit de onderkant van het veld stuurboord voordraait en dan gaat nog een richting de bovenboei stuurboord. Het vertekent al iets aan, hè, qua diepte en weet ik het wat. Dat klopt, maar ik denk dat de Utentuus er hartstikke mooi bij leidt. Die leidt wat heger als de rest. En ja, die ben boven in starten. Mooi vrij voort.
En nou ja, we kunnen even beginnen, maar ik denk dat hij een goede kans heeft straks als hier bij de bovenboei te komen. Maar we moeten het al een beetje afwachten nog. De vreunskip gaat nou ook rijden, blauw huis. Dus ik denk dat hij er toch onderin iets minder worden is. Ja, want ik denk dat die horen skippen, de jonge Jan, elke 2, dat ze er voor verdelgen bij blauwe hoes, die konden niet starten. Dus. Als ik de track en trace besjoeg, dan vind ik toch dat de Utentuus heel lang trots hield, ziet ze. Ja. Dat is juist. Nou, dan heb je een mooi beeld. Die ziet nog steeds op bakboord die kant op. Die draait nou voort naar stuurboord. En die zal de ton aankennen nou. Nou, stuurboord. Op de boeihoud. Viel die spanning, ik zie het ze. Ja, ik viel de spanning wel. Ik moet wel zeggen, ik vind dat mooi. Ja, echt, zeker, zeker. En je hebt misschien heel raar, maar je viel al iets beetje met de jongens aan boord vielen. Ja, dat is toch een stukje gezonde spanning. De skekel vindt er hier mooi uit, als je staat. Ja. Ja, en dat is natuurlijk aan wel nieuwsgierig om te zien. Met de skekel denk ik dat hij nog een klap kan maken met. Ja, hij moet wel heel goed worden. Maar en dan komt hij op bakboord straks op een bovenboei houden. En dan we zien hoe dat nu komt met de uit en thuis. Ik denk dat de jonge Jan dacht het van ik zie een beetje verder terug, dan hou ik alvast wat rond te hoer voor de schip die eraan eventueel op bakboord komen. Ja, ik denk dat hij er tegen allemaal wel komen koeien. Nou goed, dat zou samen kennen even zoals ziet ze. Het hoeft net altijd verkeerd te wezen als het op het stuurboord om is, je komt op het stuurboord op die bovenboei om een beetje rond te houden voor de skippen van bakboord, zodat ze ertussen draaien kunnen. Ja, je hebt natuurlijk geen jochten. Ja, dat is altijd een tinnen lijn wat je dan op bevinden. Dus ik ben eens keer er goed uitkomt, maar dat het aardig dichtbij kan looien, dat denk ik wel. Het wordt leuk daaraan bij die bovenboei. En je de uit en thuis, prachtig er doorheen. Ja. Ja, ik denk toch dat het raar in hem met de tussen zal daar. Die zal er denk ik wel als eerste bij die bovenboei komen. De elke 2 daarachter zit er ik mooi bij. Ja, dit. Nou, uit de thuis die komt je denk ik altijd al hier normaal in als eerste bij de bovenboei. Ja, daar hebben we hem al. Wij hebben de bovenboei hier in beeld. Hier nog net, maar dat jouwt niks. Vertellen we dat even. En die komt een mooi oer stuurboord voor het Vieldel. Het is de lieke gewoon een gatje, hè? Het is een mooi gatje, absoluut. Nou, hebben we dit. En dan hebben we Jelle Los, die komt daar, maar de skekel, die komt daar op bakboord op die stuurboord morgen. En nou eens even zien hoe dat eruit komt te zien, want de ziet hier mooi in beeld. De eelkje, de westenwind. Ik ben benieuwd hoe het komt. Ik denk dat de westenwind nog wel mooi voortkomt, maar
En die had het scherm van de ilkje wat, om het samen te zeggen. Maar toch kiezen ze het denk ik voor Del. Ja, ja. Nou, nee, dit kan net. De ilkje met omheen en daar terug met de westen. Ja, ze hadden die rond de oer en de koe kan al je krek. Het is heel moeilijk te zien voor u op het moment, maar dat maakt het niks uit. Het is toch Jelle Los die daar ook bak wordt op die boei omkomen. Die is tweede hier de bovenboei rond. De Ilkje 2 op draaien en de westenwind op fjouwer. En de jonge Jansen direct voort achter, hè? Ja, nummer 4. Klopt. Er wordt al een raast en die in. Terwijl de skippen die op bakboot komen. Naar de stuurboot skippen. God, dan is Blauwe Hoers is wel... Ja, dat liep eerst wel goed, maar toch ben je er helemaal in wijk aan. En dan hebben we op 1 hebben eerst de Uten thuis. Ik denk dat Blauwe Hoers een rondje draaien maat. Die kwam hoe stuurboot op die boei jongen en waarschijnlijk maar een bakbootskip in de mangel zitten had. Ja, dat wil je net jongens. Dat is kloten. Dat kost het hier. Dat kost het hier. Nou ja, nou eens even zien hoe het zich settelt in het Vaderwiese rek straks. Ja, we hebben de eerste bovenboei nog Sawat hoorn. Dan zien we op nummer 1 zien we de Uten thuis. Ja, op het tweede skekel. Luc Elsinga de skekel met Jelle Los. Westenwind Daan van der Meer. En we Gerrit Stienstra met Ilkje 2. De jonge Jan met Bart Westerhof. De Vrije Frizena. Maar Age Banstra. Op Sais, op Zand, de lege wal. Dat klopt, ging het helemaal. Maar dat ben in ieder geval de eerste 4 Sais, hè? Ja, zullen we het aanwijden even. Wat we wel zeggen is dat de Uten er een mooi stukje uitrent. Die had weinig last van in het eerste cruiserak. Die liep mooi voort bovenin, krekkels zijn en ja, zit er prachtig bij. En je ziet naar de vorige 2 wedstrijden zien ze er hartstikke mooi bij. Dus ja, die gaan hartstikke best. Ja, die hadden laatste jaar en is het al wel geïnvesteerd in zichzelf. Want het wie eerst praten van een weekend om een bemanningslid van Harren. En die zei ik van nou, het is nu eindelijk eens een keer wat rustig aan boord. Want in de trainingen maken ze er ook altijd een wedstrijd van. Je ziet ze. Ja, dat ging soms nergens over, met alle respect. Maar echt top hoe ze dat nou oppakken. En dan zie je toch echt mooi steady bij voorin varen. Dit hier. En dat is gewoon knap. Ja. Als je het Jelle Los je gijpt met bakboord. Probeert misschien wat straks wat onder die tuur aan buiten komen. Zie ik dat de jonge Jan echt de rechterkant van het veld kiest in het Vaderwiense rek. Die heeft het tuurroer bakboord. Alles mooi breed uit. Dan zie ik het vrij wind, zie ik je. Het is wel zo, in het Vaderwiense rek ken ik alles weer mooi in elkaar draaien. We hebben straks bij de benedenboei. We hebben kiezen kunnen bij een gate. De linker of de rechterkant, of de bakboord of de stuurboordskant. Dan hebben we daar altijd nieuwsgierige situaties vanzelf. Ja. Maar we zien de jonge Jan. En echt de verwisseling zit erbij die echt de rechterkant van het veld wat pakken. Ja, en hier zie ik mooi hoe mooi zo'n baan wezen kan. Zo'n op- en delbaan of een upwind, downwind baan. Dat is Fries voor op en del. Oh. Nee.
Dat is het samen met die mouwen scoort is, jongen. Ja, dat is wel wat, hè? Ja, dat is educatief zeer goed onderlegd. Toch, man. Maar zo'n vaderwiensrek is natuurlijk prachtig als hij er mooi inlaait. En dan kies mooi oud cruisen ik. En daarin keer ik heel soort winnen. En dus ik altijd in de aanval wijzen. Als je dat wil. Dus het spreekwoord vaderwien is Elsen in hutzieler kan het Jeske-vet wel in zitten. Nou ja, dat weet ik niet, maar in dit geval misschien wel. Ja, zeker. Nou, dat is zo toch? Zo mooi, hè? Dit is echt die turen breed uit, de vakken, de loerten erin, mooi gezegd. We rieden hierheen en zoiets. En als je die sletten maar mooi bij Spanburg al opdoen, zeg maar. En al die mooie turen, ja, dat is zoiets zo van een week scootje pakken, maar dat is eigenlijk wossa. Dat is gewoon hartstikke mooi om te zien. Dan schont je Frieske het als al je hebt kunnen rijden, ziet ze? Zeker. Zo is het. Toch mooi, hè? De jonge Jan die had hier echt maar de verwisseling onder de rechterkant. Hartstikke een mooi goontje. Ja. Duurt thuis pakt echt die linkerkant wat. Ze zullen straks bij de verwisseling en de jonge Jan, ik denk al een keer gijpen, maar ja, dat denk ik, ja. Maar het is belangrijk dat je die wien pakken, de wien vangen. Ze zullen wien er waarschijnlijk lezen. Ja. Dus ja, mooi. Hier de Uten thuis. Echt mooi om te zien hoe breed uit het veld nou luidt. Ik denk dat de jonge Jan... No for het gijpt. No gijpt. Dus krijgen we even het gijpt. Ja, shit. En luidt weer een stuurboord. Ja, dan doen ze dat volgens mij hartstikke goed. En dan is natuurlijk even zien hoe ze aan uitkomen. Eelkje Twa, die er ik mooi bij zit. Ik denk dat hij haast misschien wel een plakje opschoot. Die kwam eens vierde bij de bovenboei. En dat lijkt er wat op dat hij een beetje naar voren scharreld werd. En dat zou natuurlijk hartstikke mooi wezen voor die man. Dus dan denk ik dat de Uten thuis hem een beetje opsnijdt. Een beetje hem heen gaat. Om vader Skegel en de jonge Jan te blijven. Ze maken om de Van Del te gaan. Kies denk ik voor de rechterkant. Ik zie die boeien net zo goed, hoe die boeien erin lezen ten opzichte van de skippen, dus het is een beetje... Thuis die had er echt een mooi gangje te pakken, ja?
Zo we zien hoe het hier straks vooruit komt. Wie thuis die kiest voor de rechterkant, die denkt van die is het gunstigst. Heel naast zien. En dan hoop ik dat ze ook al wat rond te gunnen. En net de gretig binnen straks. Want dat zie je nog wel eens. Soms kun je uit je machinaal op zo'n benedenboeien omkomen, maar eens even in de wachtkamer. En dan even ouderwetsje wat er gebeurt. Want er valt altijd wel een gatje. Helemaal als je boetes binnen. Maar ja, aan de andere kant, bij zo'n op- en delbaan, heb je 2 keuzes natuurlijk. Dus je kiest altijd nog goed voortkomen. De Ilkje 2, die kiest voor de linkerkant. En dat is wel nieuwsgierig straks om te zien hoe dat aanstuurt komt. Zeker. En u tussen is eromheen, maar vooral ik maar Jelle los, want die met de skekel, want die pakt de rechterkant. Dus dat is interessant. Dus zie ik dat het hele spul aardig in elkaar doet. De achterste die kom ik al hier heel dicht bij elkaar. Ja, dat is natuurlijk logisch. Hè? De wien komt van achteren. Dus de achterste scootjes hebben de wien altijd als eerst. En daar toch, ja, kind dat ik iemand kon druwen. Dus wat dat betreft, nooit op Jan. Dus even zien hoe de Ilkje hier om de boei heen komt. Dat liep het wel goed. Ja, de verwisseling, ja, hij toch veel plakjes pakt met vaderwiesrek. Dan hebben ze dat toch goed dien. Echt aan de rechterkant van het veld pakt. Er zat toch veel plakjes op schoot zitten. Want volgens mij kwamen ze niet bij de boppenboeiers zien om beton, hè? Ja, klopt. Dus dan hebben ze dat hartstikke goed dien. Ja, ja. Denk ik dat ze de linkerkant pakken, zat te zien. Ja, de linkerkant pakken zijn. De Gallenbedam zit er goed bij op dit moment. Hey, als Sandel ook. Sexy Sander, zoiets. Ja, middenmoot. Middenmoot wat. Maar die kan ik wel een lieds zoeken. Succes gebroeken. Ja, het gebeurt hier. De Hagen Bandstra, maar de Vrije Verzenen die wil er nog tussen. Maar nou, ik denk wel dat de Vrije Verzenen in zijn rug zit. Want hij houdt hem er rond, hè? Ja. Hij kan ik net volledig, dus dat gatje zit er gewoon. Dit is wel mooi. Dit is de Gallenbedam. Die man het skip ik helemaal ompakt. Van voor tot achter een naaie naar je sound, naar je geek. Alles naai. Dus het zou toch voor hun mooi wezen dat ze dus ik eens even een keer een mooie duikklassering del zetten kunnen. Nou, we zien hier dat de Utertuus hier weer regong is. Dat doet mooi aan de bovenkant van het veld. Ja, dat is ik het hartstikke best en ik denk dat ze er goed om doorgaan, dat ze aan de andere kant ik wat opvangen kunnen. Hier. Ja, dit is een mooi windje hier. Als het weer recht hut waait, dan heb ik al heel gauw wel les van de ondjiptes. Hè? Ja, het is hier ondjip. Hè? Dat is de sletten maar wat bekend om. De Ilkje 2 gaat nou trouwens hoe bakboer draait hij het veld weer in.
En de skierig hoe die hem straks oppakt. Hoe je staat op met trainingen, ziet ze, want ja, en die scootjes dat zijn race monsters. Ja, als je skip goed varen willen, dan zal er ook wel getraind moeten worden, want je kan een scootje heel hard vooruit zielen, maar ik heel hard achteruit zielen en dan maakt het net zo dat het nou een heel snel skippen of een heel langzaam skippen zit, toch? Nee, zeker trainen is hartstikke belangrijk. En vooral maar een team, een 4 man, vrouw, ben je echt goed op elkaar spelen wezen met want het is gewoon zo, je kan een scootje heel het vooruit zielen litten, maar ik heel het achteruit. En ik denk, een scootje heel het achteruit zielen litten is volle makkelijker dan heel het vooruit. Dus je moet er gewoon goed trainen. Je moet er van elkaar weten wat je van elkaar verwacht je. En ja, dat moet gewoon als een orkest, zeg maar, als een symfonieorkest moet het acaderen, Harman. En daardoor is dat hartstikke belangrijk. En hoe is dat? Wij moeten er dan specifiek echt op getraind worden. Want wat is het nou eigenlijk het wichtigste punt? Nou, bijvoorbeeld het regen. Hè? Ik denk dat je een hele hoop, hoe stag je en ik is een hele hoop niet winnen. Van hey, ik ga hoe stag, hoeveel seconden duurt het dan voordat ik weer op gang ben? Ten opzichte van de snelheid die zie je toen zo stag gongst. Dat is een heel belangrijk aspect. Maar als het een koelsje als dit is, of nog wat lichter was, van hey, hoe kan ik nog sneller accelereren? Ik ga door de wien, oké, met ik het scoortje een liets beetje 4 liter, even 30, 40 centimeter. Dat je even het skip helpen op gang te komen, dat soort lietse dingetjes. Maar je met sowieso de scoort net als een maloot aanloeken, dat hoeft helemaal net. De hele skip is dan in onbalans. Maar je van dat soort lietse dingetjes. Nou ja, en scoort vakcombinatie is gewoon heel belangrijk. Ja, we gaan zo meteen even, ik stel jullie nog even een vraag hoe trainingen, want dat is wel even leuk. Maar als we nou even op de track and trace hier zitten, wat de meeste tussen net zien kunnen op dit moment. Maar dan, je hebt hem. Dan zien we dat de Galamedam de linkerkant mooi pakt had. Daar in het veld. En die gaat samen meteen, die draait nou hoe bakboord het veld in. Het vertekent wat, maar als het zo is, dan is die... Dan lijkt het toch ook wel weer dat ze er net heel verkeerd bij komen. Nee, dat is toch goed zien. Maar misschien zien we straks ook weer. Ja, dat zou wel heel nieuwsgierig. Het is een leuke wedstrijd op de Sjen, ziet ze. Nou ja, zo'n op de Delbaan is natuurlijk van alles zien. Hè. Ja. Je hebt gewoon heel veel keuzes en mogelijkheden. En dat is gewoon genieten. Als zielers zijn. Ja, absoluut. Dat is mooi. We houden het even in de gaten. Je hebt de skekel en de Eelkje 2. Eelkje 2 kan er nog mooi boven bloeien. Ja, dus die kan, die geloof dat ik zeg op beeld dat Jelle van hem draaien moest, maar de skekel. Maar ik weet het net helemaal zeker. Ja, tussen gaat nou ik weer rij. Die zullen bakboord naar de bovenboei. Die zullen de boei aankennen. Ja, die heeft toch een mooi gotje, hè? Als ik het zo is, joh. Ja, zeker. Mooi man. Ja, nou even op die training vooruit te gaan, want er is inderdaad, hoe sta je in of zo, weet ik wat. Maar ja, het belangrijkste van de wedstrijd is het begin eigenlijk, ziet ze, de start. Ja, zeker. Maar hoe kun je dat nou trainen? Wat zou je daar, hoe kun je dat nou, je eigen maatje? Nou ja, je trainen natuurlijk, we hebben natuurlijk starttrainingen, een mooie boord van de KWS, op Snitsemar, maar een heel soort scootjes, dat hebben ze hier in Heeg, of in Heeg, we hebben juist te hebben ze dat natuurlijk ik op de onze jongens, wij op basis jongens, maar individueel kun je natuurlijk ik trainen. Maak je een lietslijntje, dus beneden een bovenboei, startboei en een pin heeft. En dan is gewoon time. En dan hoeft het niet eens op de plak te wijzen met wijzels, want dat had net zo vol zin. Maar gewoon timen van hey, ik wil dan en dan precies op het zijn wil ik op hoe de lijn wijzen. En dan kun je natuurlijk wel oud praten van hey, ik wil bij de pin starten, ik wil bij de bovenboei starten.
Maar dat zijn al je dingetjes wat je echt wil trainen kennen. Ja, en ik gewoon de manier hoe je staat te willen. Wil ik van boven komen, of wil ik toch indraaien met al je dingen die je trainen kennen. En dat had ik met timing te maken. Ja, en dat helpt je gewoon bij de echte wedstrijden. En dat zijn dingen waar wij zelf best wel een soort mee bezig zijn. En ja, dat is gewoon prachtig mooi, dus zulke trainingen. En het houdt het ook leuk. Ik vind de jongens weer maar trainen. Ja, want een beetje achter mijn corona op zo'n waarschuwing of toonsjoen, dat kunnen we al hier wel. Ja, je moet eigenlijk even een doel omheen. Dat is altijd wel mooi. Je bent een training wat dynamisch maakt, maar. Ja, dat bedoel ik al eens een beetje te zien. Ja, zeker weten. Ja. Nou, de Utentussen samen met die waren als eerste bij die boppenboeien komen. En dan wordt het straks even spannend. Want de jonge Jan die luidt er al wat dichtbij. Hè. Die kwam krijgen als vierde. Ja, volgens mij vierde om die onderboei. En zat er zien toch dat hij daar ook hoe bakboord hem hartstikke mooi oppakt. Ja, zeker. Dus die zullen samen eens een keer eens twaalf om het boeiken en dan komen ze samen tegen. En het is ik wel zien waar. Hè. Het is echt wel jonge Jan waar. Dat is onbelangrijk. Ik zou krijgen die Galamadam, die komt terug goed waai, maar die koel wat les had van de ja, die draait hem boven de kop, zeg maar. Dat is natuurlijk heel regelmatig dat je het bij het wedstrijd ziet, maar daar heeft er nog wat les van. En dat zullen we wel eens een beetje zien. Dat zullen we eens zien pechwijzen kunnen, zeg maar. Ja, een beetje nadelig van deze keer. Nadelig, ja, juist. Als je dat op het track en trace we nou ook dat de skekel het rode wing gaat. Nou, dan is het nieuwsgierig de Utentussen wel voort, maar dan is het nieuwsgierig om te zien hoe die uit komt bij de jonge Jan. Nou, het lijkt een beetje dat hij hoe bakpot er een beetje uitvalt, maar kan het mis, hè? Nou, het valt nog daar. Tussen draait naar de stuurboord naar de boei daar. Kies je mooi zien. De jonge Jan die pakt hem ik mooi heeg op. En dan noteren we straks weer uit en thuis als nummer 9. Je doet nog even spannend met de skekel en de jonge Jan. Je stikt heel mooi hoe de gang erin zit. Ik zou van de weekend nog zien, ze moeten die vak net zo hard onrassen, maar dat ligt er waar. Ze dan toch nog eens luisteren ziet, want dat doen ze nou toch hartstikke netjes. Slimme jongens. Nee, maar hartstikke best. Hartstikke mooi. De skekel die geeft er nog hartstikke mooie verdeel, 4 verdelen op stuurboord. De westenwind die met ouw horen van Jelle Talsma, dan komen die skippen daar hoe stuurboord toch redelijk waai. Ja, dan is het skierig om te zien dat de westenwind die boei nog omkent, samen met die in. Ja, klopt. Ja, nou, ik kan aardig heeg opsteken. Maar ik get al weer erin.
Slagen dat is correct net. Skekel is nummer 2, zit er goed bij, Joert. Die hadden heel last met de skekel, had een jongen en een trekje van je. Op Starem en hielp hem en Starem. En ja, daar zitten de Joert toch goed bij, ziet ze. Ja. Daar zitten er inderdaad goed bij. Ik ben ze nog noteren, hier, Harman. Helemaal goed, jongen. Doe je ding. Strijden hier met de jonge Jan. Fjouwer hebben we dan de Eelkje 2. En als 4 de westenwind. Oké, dat zijn de eerste 4. Utentuis, de Skekel, de jonge Jan, de Eelkje 2 en de westenwind. Dus de Johannes de Vries, of Gerrit de Vries, sorry, vlakbij bij de westenwind. Dus nog even nieuwsgierig nog, want de westenwind en die komt er zo meteen in de stuurboot aan. Het jaar maar de Gerrit de Vries, maar Gerrit de Vries en er komen wat bakbootskippen aan daar in. Ja. Onder ogen de de broeders van de Gediek. Die bij de stad eigenlijk vanuit de ellende Fut-klap binnen, omdat ze eigenlijk onder het hele spul zitten. Futten daar voort hoe gong, hoe stuurboot. En die zitten er nou toch wel mooi bij, hè? Ja. Dan hebben we toch even zien hoe dit hieruit komt. Ik denk dat het haast wel goed komt, maar ja, als je... Ja, ze vertekent dat. Ja, ze vertekent dat. Ja, toch, ze me toch heeg ophouden. Ja, ja, hij draait de broeders kiezen voor. Maar hij doet het netjes. Gatmatje en wegwezen. Dan heb je nog zo'n situatie met de verwisseling en de trein de warpen. Ik heel nieuwsgierig hoe dit komt. Die had ik al heel rond de trein de warpen. En hetzelfde geldt voor de oorlogsskippen die er op bakboord en stuurbeton komen. Dit zijn wel hele lietse situaties. Ja, de verwisseling liep hem wel. Nee, valt ik uit daar. Als ze dat netjes. Moet even zoet komen, hè? Ja, ja, zeker. We gaan we dan toch wat plakken uitzakken. Die toch een soort les van dat de jonge Janne boven de kop draaide. Dan ja, de zelfs iets dan weer zielt, hè? Ja, dan heet in principe net echt met in de hand. Ja, wij dat nog dwang kennen is even ree en dan weer boven klappen. Maar dan, ja, het is een keuze die dan maakt. Zeker. Als je de man je het werkje scoort maximaal uit. Ja. Als je de 3 gebroeders voet nog met tonnen gijpt. Zie ik het de rechterkant van het veld weer wat op. Mijn plaatselijke favoriet, Ryan Wiebel Leenstra, maar de dageraad, de gastmarkt, die ja, dat duwde ik net helemaal te pakken. Die hebben het dreig de laatste dagen ik al, en dan duwde het weer. Maar nog 4 patjes te gaan, ja, dan maar er toch al haast om denken, ziet ze. Dus mooi. Ja, nou ja, je weet het zelf ook wel. Je wil natuurlijk, net is natuurlijk een Iep en Door, je wil natuurlijk
zo lang mogelijk die minste wedstrijd goed stellen. Stellen, ja. En als je hem al gewoon hebt, ja, dan wil je maar net weg hebben. Maar ja, nogmaals, dat ben niet op te warm. Ja. Ja. Nou, nieuwsgierig om te zien hoe dat hoe het in het Varenwiense Rijk gaat. Dus even zien. Nou, de Utentus die heeft een mooi gatje. Hoewel de skekeldrik wel redelijk op het vinkentouw zit. Ja, en daarachter de jonge Jan en de Eeltje Twa die ik mooi in duel binnen. Nou, en dat kun je hem net zien, maar we hebben hier Martin Paparazzi weer in het boordje. De man die overal is, Martin de Jong. Wij nemen al Paparazzi. Ja, Harmen? Ja, we nemen altijd Paparazzi, ziet ze. Daar kom je nooit van nou. Maar hele beste man verder. Hij maakt altijd mooie foto's. Zijn grootste maat is fotograaf Tom Koelhoorn. Beide man kan heel goed maken erop zitten. Ja. Ja. Dus, Juste Jong is nog maar Corriditen West. Ja, hartstikke leuk. Kwamen ze nog te zien in Sleert. Ze wisselen ik was van Vraalje. Nee, dat is het best. Nee, flauwekul, ja. Prachtig. Ja, en het lijkt het wel dat Wientje was zo, jij er ook al zo, dus nou, dat het echt wel wat minder wordt. En het duwt nou alweer mooi in elkaar, zeg maar, verder Wien. Ja, het padje is nog net uit in dit. In de Utentus in de Skekel hebben een prima gatje met de rest. Maar ja, jij er ook al zo met zo'n baankinder nog van alles gebeurde, dus je mutskeren bloeien. Die jonge Jan rent een beetje voor bij de Eeltje Twa. Ja, die heeft Wientje Krek even iets beter. En nou ja, die verstevigt zijn derde plakje op die manier prima. We even zien dat ze liekje wat boven de rechterboei te varen. We even zien dat ze misschien nog een keer grijpen met of dat ze aan genoeg uur hebben om uit een thuishekken toe om toch zonder te grijpen die boei te pakken. En ik denk dat ze voor de rechter doen. Ja, uit en thuis. Iedereen had zijn vaarkar wel, hè, om op een bepaald wetter te varen. Het is iets om te zien. Maar wat vies nou echt mooi om te zien? Wij vies nou echt, we staan voor zoiets van, nou, dat vind ik nou echt een mooi wetter om te varen. Een mooi scootje. Nou ja, dan vind ik Starem en Lemmer vind ik, ja, dat is niet zo maar ik wel, maar Starem, dat vind ik een van de mooiste plakken. Ja. Ik vind het jammer dat we het oude hier in het shield hebben. Ja, dat denk ik. Maar Lemmerik, kun je mooi soort stekken. En dan kun je het skip zijn ding wel letten. Optimaal. Ja. Ja, als je toch echt dat die jonge Jan toch een mooi gotje slong had, ja, maar
Maar de Ilkje 12, ik ben het helemaal verkeerd zien. Maar dat denk ik net. Ja, en dus liet het je nog een keer te grijpen. Ik moet grijpen, hè. Rust bewaar je. Net de volle bal en raas op zijn skip en stamp op zijn skip. Want het skip is helemaal in de oerstuur dan. Maar Harmen, als het zo is, er is net volle wien meer. Nee, klopt. Het is heel tin op het moment. En ja. En als ik... Ik denk dat we nog één keer op heetje, en dat idee heb ik. Maar, en dat we daar aan de finish hebben. Als ik die skip erachter zie, die heeft toch een beetje meer gang. Ja, klopt. Nou ja, dus zoals ik wel de wien komt van achteren. Ja, dat is ik zo natuurlijk. Dat is helemaal weer. Als ik dus ik denk dat die nou wel, dat die nou wel zoiets heeft van nou. Wat maak je nou dwars iets? Wat maak je nou dwars? Want je kan hartstikke gek worden. Nou ja, dat is voor u net heel moeilijk. Op zo'n dat is heel makkelijk, maar nee, je moet het vooral heel rustig bloeien. Je hebt net in de hand op dat moment. Je hebt net in de hand. En alles wat je net in de hand hebt, kun je beter maar net te druk op maatje. Want ja, de bal is rond. Hier de skekel. Marjelle Los grijpt ik van bak naar stuurboord. En dan pakken ze. Thuis kiest toch nou voor de. Denk ik voor de linkerkant. Toch wel de rechterkant. Ja, het is een beetje moeilijk te zien voor u. Maar als je het vader wie ze raakt. Ja, en ik jij mijn van Boetendoor dat Jerk twee schoten, dus ik denk dat de finish erin luidt. Dus dat houdt in dat ze nog één keer naar beneden of naar boven gaan en dat daar finished wordt. Ja. Ja. En dan ben ik benieuwd wat de skekel, dat gaat hij er gewoon achterom. Ja, dit is nog net niet, je ziet ze. Nee. Ik kan allemaal spannend cruiseraak worden naar de finish. Skekel je hier nou straat om de rechterboei heen. En dan zit de jonge Jan erachterom komen. En dan zullen we zien hoe de prijzen verdeeld worden. Bij de bovenste tonnen. Zo'n boeironding ziet, hè? Want daar hebben we het. Ik giet het de laatste dagen ik best wel vaak. Hoe ook zo'n boeironding. Wat is daar nou belangrijk in? Hoe kiest nou echt een boeironding? Kun je daar wat over vertellen? Ja, zeker jongen, dat kan. Je moet ervoor zwaaien dat je gewoon ten eerste genoeg ruimte voor jezelf pakken. En nou heb je het net altijd in de hand, maar op het moment dat je het bol in de hand hebt, dan moet je altijd genoeg ruimte pakken. Zo volle ruimte als het was, want daar ben je leidend in, als je in je rug staat. Ja, en dan moet je zo'n boei gewoon goed, in 30 keer zo'n boei, zo'n benedenboei, hartstikke goed onderheljen. En eigenlijk moet je dan gewoon maar de kop van het zwet onder wien bij de boei. Nou, als dat lukt, dan is het perfect.
Maar dat is net altijd het geval natuurlijk. Ja. Het is echt een gearwerking tussen vak, zeil, zwemmen vanzelfs. Ja, zeker. En de stuurman. En dat ben dingen, dat ben ik dingen wat Stokrek zei, daar kun ik echt op trainen. En dat ben ik, denk ik dat ben ik dingen waar je een heel soort nog winnen kunnen. Want op het moment dat je 4 meter lisselitten bij een boei, dus maar ik neem maar wat, of 10 meter, waar ik wil eens zeggen, dat is aan het eind van zo'n wedstrijd 100 meter. Het 10 keer een boei rondom het. En dat is gewoon waar je het door hebben. Dus dat is daar kun ik al op trainen. En op een bepaald moment kun je het herkennen en dan wordt het een automatisme. Maar ja, wat krijg ik zei. In een wedstrijd is het vaak anders en het slaagt het net altijd om het optimaal te doen. Van de week zelf ik wel beleefd. Maar toch ga je er bewust van binnen, dan doe je het altijd zo goed mogelijk. Zeker. Ja. Jan is er nou binnen toch dat Gerrit de Vries, dat hij dat nevens mij, als via een boeike komt, of net ziet ze, ja, dat hij het vader wie zijn raking nou pakt. Dat is toch hartstikke leuk. Ja. Super. De catering is je goed verzwaard aan. Dan krijg je hier een broodje met knakworst in de hand drukt. Die is hier geen nee te koop. Dat is echt fantastisch mooi van me komen, ziet ze. Maar ja, Justin hier wel Chinees. Ja. En jij Justin pizza. Dus ja. Nou, heel oesters noemen. Oesters. Net lang. Nou, alle kijk het op een stakje tap voor me kooi, hè. Hartstikke mooi. Nou, wist je dat de utentuis eigenlijk hetzelfde recept doet als in de eerste, of als in de tweede kruisraak. Die is er terug de wingong, stuurboord en die ging puur om boven het hele spul te bloemen. Dat is dan goed. Nog steeds zuinigjes, de wing. Alleen ik heb toch het idee dat er ook al iets koeltje bij komt. Ze is hier toch heel mooi skarel in de utentuus. Aangedrukking het zeil in de vak. Nou, als je dan eerst al is, dan herinner ik me lauwer, of net ziet ze. Ja, zeker. Zeker. Ik ben de jonge Jan even kwijtharmen. Ja, dat heb ik, zit ik om te denken. Ja, die ben we even, die is even
vind het Een echt. beeld op het track and trace, ja. Oh ja, daar hebben we hem weer. Ik hoop net dat ze smaken niet hebben. Zo wordt mooi vallen. Ja, en onbedreigd, ja, de Utentuus en alweer. En dan liep het toch op dat de Utentuus hier een mooie overwinning pakken gaat. Ja, als ze het oprijden, dan komen ze op een puntentotaal van 3,8. Nou ja. Of er moet nog een koe uit de lucht vallen. Ja. Alweer? Nou ja, je weet het net. Nee. Nee, maar al kijk je het op een stakje, de Utentuus die doet het hartstikke best. Die maar twee eerste plakje straks en een tweede plakje. Chapeau voor die man. Die jonge Jan die ziet helemaal een bakboord terug. Zie je dat, ziet ze? Ja. Dat is wel benijd, want Vrij Friesijn en de verwisseling die komen daar weer op stuurboord. Die had de linkerkant van het veld die pakt. En die zielen echt wel bij elkaar wij, de jonge Jan en de verwisseling en de Vrij Friesijn. Dus hoe komt dat straks? Ja, hoe komt het straks? Ja. Op een finish. Inderdaad. Dat is even de vraag. Ja, en mooi om te zien hier dit beeld. De rust aan boord. Echt leuk om te zien. Je ziet dat ze geconcentreerd bezig binnen. Maar de tinnenwind zie ik de meesten aan de lege kant. De helling wat harder van het schip. En ja, dat doen ze hartstikke best. Ja, wat we Jedrik al zijn, ben ik altijd maar bezig. Dus mooi hè. Zeker weten. En nou ja, als ze hier het eerste plak pakken, dan komen ze wat de crackers op 3,8 punten. Stel je voor de jonge Jan die wil je treden, dan komen die op, moet ik even goed rekenen, 7,9. Ja, dan rennen die beide mannen er toch wel wat uit, ja, want die skippen die erachteraan komen, ja, die zitten toch wat meer in de middenmoot. Dan heb ik het het klassement vanzelf. Dus ja, dan komt er al een beetje tekening in van oké, wie gaat het hier even uitvechten? Wie gaat het hier uitvechten in de B-klasse? Maar goed, hebben we nou 3 wedstrijden vat straks. We moeten nog fjouwer. Dus er komen nog hele spannende dagen aan. Maar de eerste klap is een Daalderwurg. Ja, en we hebben natuurlijk morgen een inhaalwedstrijd op Ichtenbregen. Zeker, ja. Wat natuurlijk fantastisch is dat het gecreëerd wordt kan. Nee, in ieder geval een mooie uitwiekmogelijkheid om een wedstrijd die je net ziet nog in te halen. Dat is echt mooi. Ook voor de skippers en de bemanningen die er het voor werken. Absoluut. Want dat ben ik met zo'n wedstrijd die je varen. Dus je wil natuurlijk zo vol mogelijk versielen. Dat is waar je van mij door en waarom dat je hier binnen. Het gevolg is wel dat er een biertje minder nuttige werk in. Nou ja, dat moet ik maar weten natuurlijk. Maar nou ja. Ja, dat is ook wel mooi. Ik had toen in ver verleden, toen ik nog in mijn puberteit zie het, voer ik op de vriendschap met Sander Meter. Twaaieling. En met Sander Meter. En toen
Nou ja, Sander Meter die de koer wel aardig innemen. Maar stel die auto's erbij. Hele bijzondere meesken. Hartstikke leuk, ja, geen enkel probleem. Maar man, die is een slagschip. En de oordags moesten we in de Lietse A, maar de vriendschap moesten we zielen op Biechten Bregen. Maar ja, je weet al hier, dan moet de mens naar beneden. Want het viaduct vanwege het viaduct van de A6. En we komen daar we komen de fiesta laten aan. Dus mijn bloedgang, die mens naar beneden. En huppatee, het waar de hut, naar de start daar. En het is sterren weer op het startskot. Gong wij over de lijn. Het weer op haren en snaren. En we waren denk ik nog eerst en even mij. Dus ja, dat ging altijd als een dat wie een cowboypraktijk. Maar wel mooi. Ja, mooi verhaal, zeker. Ja. En dan zie je de jonge Jan die hem dit toch op bakboord en bovenin hartstikke mooi oppakt. Ja, zo liep het. Zeker, die zal het derde plak consolideren, denk ik. Dat moeten we heel raak in. Ja. Ja. Intussen vat spul ik mooi los als het zink is, ziet ze. Ja, en je moet altijd een beetje zijn keel aan varen. Het keel, dat het zien het naar binnen komt van de vak om. En vanuit daar dat je heen accelereren kunnen, druk opbouwen, weer heel kalm aan onloeken. Zal het je dan je schip accelereren en gangmaatje. Het is ook mooi, hè? Die vakkenisten die ben ik. En iedereen is natuurlijk belangrijk, maar het is wel heel mooi waar om vakkenist te wezen. Het is echt, elk vlaagje opvangen, elk vlaagje is voor die. Ja, prachtig. Ik lees een hoop van dit soort wedstrijden. Zeker. Ja, mooi. Ja, zou de jongen Jan nog voor het tweede plakje gaan kennen? Ja, dat is nieuwsgierig. Dat is even de vraag. Dat is nieuwsgierig. Ja, nou de finish van de nummer 1 en schakelen wij rustig voort, want dat moeten wij even naar Maaiketa. Maar valt er nou nog wat uit? Bedoelt een thuisje, is dat heel iets beetje? Ja, een beetje daar. Ah, dat is als je een rondtoer. Mooi synchroon, hè? Mooi synchroon. Nou, ik denk dat ze dan heel blij wijzen maar dit eerste plak. En goed sealed. Zeker. Goede start, bovenin goed voort. En ja, voor mij is ze net een soort fout in. En ze slaan echt een gotje met de concurrentie. Ja, dus een mooie dag voor de uit en thuis, maar Luc IJzenga en zijn team. Dan mag je Luc, Joen, het kanonhuis zitten. Lucky Luc. Lucky Luc. Dat je hem al. Hij draait mooi in. Mooi rustig. De scoort weer allemaal lutsen. En dan is het Van Halen. Oh, net. Nog net. Ja, daar gaat het schat. Daar gaat het schat voor de Utertuis. Eerste plakje, het verwerken, hartstikke best. Super dien. Mooie wedstrijd van Sietse. Heel mooie wedstrijd. Oké, nou dit weer het voor u, Sjoerd weer. Maaike, we gaan naar Maaike en dan
En heel veel plezier nog met de oude klasse. En Harmen Brouwer, tegentank voor je commentaar weer. Luc Elzinga wint Joet de B-klasse, met zijn bemanning en het scootje uit en thuis. Nou, de volgende die komen nou over de streek, maar het gaat al wel wat langzamer dan dat we begonnen binnen. Johan van der Meulen, dus er staat weer het commentaar van de Lietse A. De wien die neemt een beetje aan. Ja, de wien is echt duidelijk wat ouder. En dat joeg bij de B-klasse hier ik wel wat verhoringen. De Skekel leidt nou op nummer 12 volgens mij nog. En die had toch wat ophellen. Dus die had het de jonge Jan nog even moeilijk maken. Maar dat gaan we straks even zien hoe dat uitpakt bij de finish. Want ik ben nog net wist wat van die beiden als eerste erdoor komt. Nee, dat wordt nog wel spannend. Dus wie een mooie wedstrijd om te zien? Ja, heel mooi. En een knap van Luc Elzinga uit een thuis. Prachtige start en het heeft ze heel mooi afmaken. Goed zielt, mooi aanvallend zielt de eerste slag en het tweede toch wat verdedigend. Iets meer door de midden, wat controle op de rest horen. Dat is heel knap die terechte winnaar. We zitten wel wat bakbord-steward situaties hierin, vooral bij de Boppenwiense tonnen. Wat voelt hij daarbij op? Nou, het is stuurbootronde en dat had altijd wel een interessant aspect, neemt het maar zich mee. De master stuurt omheen en die slag heeft geen voorrang. Dus er zijn toch mensen die toch wat gokken. Krijg wel wat omheug zielen. De hichten pakken wat heuger dan de tonnen zielen. Maar ja, als er een bakbootskip komt, als die tonnen er nog wel of net leidt, ze hebben voorrang. Dus er zijn toch een paar die echt wat meer klappen met je matten dan dat ze vandoor winnen. Ja, en dat zeggen we ik nog bij de Westenwind bijvoorbeeld hier gebeuren. Die redden het net op. Nee, die hebben hetzelfde verhaal. Die redden dik net op. Die moesten een beetje ruimte aan een oorskip. En dan feit weten dan geer wat achteruit. 2 keer oerstag. Zeker dat die wien wat minder wordt. Dat kost een hoop snelheid, hoop tijd. Moest de umpire Derek nog van tappassing komen? Nou, volgens mij is het misschien al wel aardig oprennen. Ik ga dat net helemaal volgen, maar ik geloof dat het wel heel sportief oplost is misschien al. Mooi. Dadelijk dus de Lietse A. Daar heeft een co-commentator bij die Johan Prins. Dus wij Johan en Johan Joet, die het commentaar leveren zullen. Johan Prins, die kennen we onder oren van de Ebelina. Kun je iets vertellen over zijn historie met dat scootje? Jazeker. Age Veldboom, die kennen we natuurlijk ook al. Die heeft het Scootjesmuseum opgericht. En op een gegeven moment is dat er in een stichting kwam. En dat museum dat draait fantastisch. Maar er moest toch een keer een echt schip gebouwd worden. En toen is het idee ontstaan om een houten scootje, eigenlijk een veerskipje, een beurtskipje, om dat na te bouwen. En dat is in de jaren 2004 tot 2009 is dat schip gebouwd. Hij is 4 wielodien. Dat die net voor niks. Daar kon het publiek de bouw ook wat volgen. En Johan Prins, wie de bouwmeester, die heeft het schip gebouwd. En hij is nog steeds belutsen bij het schip. Dat willen we ook heel graag. Want ja, wij passen er al goed op. Maar hij had er een groot hart voor. Dus we houden hem er nou bij belutsen. En dat vindt hij prachtig. Het is zijn kindje, zei er wel eens. Dus Johan Prins had de Ebelina bouwt die het bij het Scootjesmuseum in Jennewoord leidt. Ja, dus een goede onvulling Joet voor het commentaar van de Lietse. Absoluut. En hij had vroeger ook met de IFK's om mij zield. Dus hij weet wel waar het er toe had. Ja, maar waar had hij dan zield? Hij had zield op de 4 gebroeders, meen ik, van mijn skipper Wil van Lingen. En achter mij is toevallig datzelfde schip ontzield, maar dat is Sint-Wurg de Skekel. Daar had Johan Prins in jaren 80 nog bemanningslid West. Ongelooflijk, dat is alweer een mooi skofje lien. Ja. Is er een soort verhoring aan dat schip? Nou, Johan die had me even de oude foto's zien laten. Op zich, ja, het casco is net bot verhoren, maar de turen bij wat heuger worden nevens die tijd. Hij neemde de mast van destijds een werphengel. Nou, we weten al over dat we mesten met stagbocht hadden. Zie je, daar finishen ze krijgen. En dat is de Skekel inderdaad. De Skekel toch wel op het tweede plakje, ja. Maar de mesten met volle stier worden, dus ja, het weer een hele oren tijd. Ja, ongelooflijk. Dat is binnen helemaal wedstrijdskepen worden. Absoluut, ja. En dat weer toch wat pionieren in die tijd, in de beginjaren van de IFKS. En een prachtige verhalen. En dat misschien vertelt Johan dus daar straks nog wat over. Ja, dat zou wel heel mooi zijn inderdaad. Want zitten er toen bijvoorbeeld ook nog katoenzeilen op? Of? Nou, in het begin van de IFKS, dit wie toch wat een oneerbiedig zijn samengeraapt zootje. En dat bedoel ik net de meesten, maar vooral wat de skippen en hun tuigage. Dus hier en daar een tuurlijnen. En daar zitten ook nog katoenzeilen bij nevens mij in die tijd. Ja. Ondertussen is de Lietse A alweer on het inzeilen. Waar hebben we het goed in de gaten houden? Nou, het zou heel verhaal lezen wezen om Jelle Talsma te nemen. En dat mat we ik. Maar ze hebben juist daar Jelle zelf op Starum hebben ze wel even zien dat als Jelle net goed staat, dat hij een hele kluif had. En terecht. Ik heb wel begrepen dat de oren topfavorieten
die het machinaal bij de eerste 4 of 5 zitten, dat hij het jelle joet heel moeilijk mee te zien. We wachten het hoor. Dankjewel alvast voor die voorbeschouwing. We jaren die dadelijk vanzelfs mooi het commentaar van de Lietse A. Die het zo dadelijk van start gaat. Johan van der Meulen dus en Johan Prins. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder hand, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden op bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerte laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifbuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. Idema, duurzaamheid uit Roerij. www.idema.nl.
Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jong beroept. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wiskt alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Welkom vanuit de Slettemermar. We zijn klaar voor de Lietse A. Johan Prins zit naast me. Welkom Johan. Ja, dankjewel Johan. Ik heb krijg al wat verteld door jij. We hebben er zin in. Ja, dit is voor mij voor het eerst, maar dan, de zin in. We kunnen altijd wel leren. Zo is dat. En ondertussen hebben wij de eerste 2 klassen binnen versield, de C-klasse en de B-klasse. En de wien is krijg een beetje minder worden, dus we hopen dat er nog wat in zit. Ja. En we zijn nu denk ik zo'n 10 minuten voor de start. Ja, we zullen, op een oorscherm zullen wij wel het startschip. We zitten in de 10 minuten, zat het hier. De wedstrijd begint officieel pas bij het 4 minuten zijn. Ja. Maar 10 minuten, dat is een goed gebruik dat dan de klassenvlag omhoog gaat, of de organisatievlag, de IFKS-vlag gaat dan omhoog. En dan is het 10 minuten van de start. En dan is het zaak dat die skippen van de Lietse A, dat die toch wat de lijn verkennen. Je wil ook even zien in welke hoek uit je starten. Precies, hoe het veld light en nou zo. Ja, inderdaad. En we hebben juster, nee, dan ben ik in de war, de dag daarvoor op Starum hebben we toch zien, dat is grote favoriet Jelle Talsma met de Zwarrenblom. Die kwam net lekker uit de start. En nou, dat gaat hem heel wat moeite kosten om toch wat naar voren te zien. Te verrotten, ja. Dus de oren skippen, de oren fjouwer, ze zijn erop gebrand. En ze zullen het Jelle nog moeilijk meidje. Ja. Ja, toch? Ja, zeker. Hij moet het maar bewijzen. Nou, hij moet het nog bewijzen, inderdaad. Ja. Nou, hier zullen ze dan wat heen wegzien. De doeken van Martena met de 2 switches in het zeil. Er nooit van maakt. Het kanoontje. Het kanoontje komt van Sleert oorspronkelijk. Hè. Daarom hebben ze dat ik in het zeil. De Jochem van der Vaart, ze komen van Lemmer inmiddels. Al heel lang. En het is inmiddels 6 en een hele minuut van de start nog. Ja, voor mij het is al heel lang geleden dat ik zelf mij dient heb. Dus wie die klasse, de winnen met de A nog toen verzeld. Dus ik ben nou saf van de skip, saf van het zeiltekens. Dat ik verdwaalde zo nou nog wat in, maar dat komt ik wel weer goed. Nou, en toch hebben we nog wat skippen voorbij komen. Jawel. Die zie Johan. Ja, die hadden andere nummers, andere zeiltekens. En ze hadden echt maar de herkenst dat skip op een gegeven moment wel. Ik denk, ja, bliksem, dat is voor die en die. Nou, ja, en het skip waar je zelf op zielt had, dat in de jaren 80 Wil van Lingen. Hoe heet het scootje? 4 gebroeders. 4 gebroeders, en dat is nou de skekel van Jelle Los. Ja, die heeft toen hele grote A in het zeil toe. Dus ja. Een van de eerste scootjes mooi sponsor. Ja, de t-shirtjes was sponsor, via druk net. Maar nee, precies, dat kun je dus nou net niet voorstellen. Nee, want er zit natuurlijk een soort meer geld in om dan in de tijd als bij de eerst. En je ziet het niet in de A-klasse toen. Ja, dat weer de eerste klasse, 84. Ja. Dus het weer eigenlijk een trade hier. Ja.
En wat wie je beste resultaat in die teammatskip? Nou, ze 84 hier weer de skip is gaan kocht en er stond een meisje bij zijn werphengel. Nou, die zwiept alle kanten, dus ze kon nooit aan de wien komen. Dus heb ik het hier erop, dus ik heb een scheef timmerbedrijf. Ik heb een nieuwe meis maken en direct al maar een stagbocht doen. Dat die eigenlijk toen nog net zo bekend. Dat wist die tijd 4 vooruit. Wist een tijd 4 vooruit, Johan? Ja, maar Kees Koorns had die echt diezelfde hier. Die Kees Koorns had toen een meis maken met een echte stagbocht. Was je inmiddels het staatskip, Johan? De rattenstaart hing erin. Officieel heet dat de onderscheidingswimpel. Met de rattenstaart. En de zielers weten wat dat betekent, uitstel voor onbepaalde tijd. Ja. We weten net wat de reden daarvan is. Maar het cool wil eens wezen dat de wien wat draait. En de commissie wil toch de start zo heeks mogelijk op de wienrichting zien te krijgen. Dat het voor iedereen eerlijke start is. Een eerlijke start is, ja. Want uit de SKS en Walstad dat kennen we net bij de IFKS. Dit is gewoon puur wedstrijdziel wat we hier joggen. Ja, dat is heel belangrijk dat die startlijnen er heel goed in loopt. Dus dan dat die een voordeel en net. Nee, en dan met ze maar even wachten. Ze krijgen er wat van waarom. Die zoek ik wat draaien, dat klopt ik wel, maar dan krijg ik het verkeerde moment nou natuurlijk. Dat het is, hè, dat weet ik net. Nee, precies. Hier zien we de skippen, ze was rustig ouw. Nieuwtjes, scootjes dit hier liet ze aanklassen. Het had nog nooit zo druk geweest. Nee. En toch binnen nog meer liet ze aanklassen skipjes. Want van de meesten die ik nou installeerd binnen, en die misschien denken ik geef me even een blokje om. Midden installeerd leidt de hoop tot leven. En dat wie heel lang het scootje van Koos van Drunen. Hij is nog net zo lang niet verstonden. En wij, Johan en ik, Koos van het Scootje Museum met Jenne Woord. Hij weer stappen met ziel met de IFKS. En hij weer echt vrijwilliger bij u. En had ik maar de Emelina wil te ziel nest. Ja. Maar dat prachtige, authentieke scootje van hem, de hoop tot leven. Bekend van het Engels in het zeil. Die is toch Jelle Talsma. Zal ik net. Jelle Talsma heeft hem prachtig mooi restaureerd. En een stichting oordroegen. Zodat hij weer op het plakleid midden installeerd. Werd hij zo'n, ik denk 30, 40 jaar ik lei, van dat Eus Nieuwenhuis hem kocht en mijn wedstrijd zien gaan. Dus het is wel de moeite waard om daar nog even naar te zien. Ja. Daar hebben wij nog geen tijd voor, want wij zijn maar ik Jelle Talsma altijd het er je hebt echt een hart voor dat soort mooie skipjes, weet je wel. Dat is echt mooi. Met die hele grote werf van hem, maar dat soort dingen, dat vind ik zo belangrijk. En dan dat weer te restaureren. We zeggen in Bekrijg hoe stag is, zodat er de stuurbeslag weer in gaat, de Zwarreblom. Maar daar heeft helemaal gelijk aan, Johan. Dit soort liefhebbers en gekken, die hebben we nodig. Vist ik net? Zeker. Om die skippen te bewaren. Ja, zeker weten. Ja. Nou, de Zwarreblom. Er zit hier voorop op de opstekker. Ze zullen de lijn even uitpeilen. Ze staan bovenaan in het klassement. Maar de tijd zult leren. Zien we de ziel en de avontuur, Joost Terpstra. De avontuur is een snel skip, een kanshebber wat mij betreft. Dus die zullen we ik zeker wel zien. Je ziet de naaie skipper Jelte Hoen. Met de opstekker. De opstekker is toch wat een liefste skipje. Ja, dan juist wat kromme neer dat er een graad de returtuur gaat worden. Maar ja, maar ik vind het wel een mooi beeld, dat skipje samen. Maar dat zat er nou afziel. Het klopt, zeg maar. Het klopt. Silhouet. Je kent uit zijn wet. Je kan naar zijn wedstrijd zijn als alleen op de snelheid en de eerste. Maar ik zie als bouwen natuurlijk ik naar het model van die skip met het geheel, dat tuur erbij. En dat vind ik heel belangrijk. Ja, we zag ik een witte cilinder in het stadsskip hingen. We gaan ondertussen eerst even naar het klassement. Ik neem het krijg al Jelle Talsma, die staat bovenaan. Toen gaan we nog een punten. Abek is de scootje, knappe overwinning in Starem. Tweede plakje 3,9. Dicht bij elkaar. En dan is er een Lits Gotje. Derde plak naar die Harm van der Weijden. Vierde plakje Lietse Famke. Herke Bosma. Vijfde plakje heel dicht daarachter de broekophouder. De Jester Madders. Wiebe van der Wal. Zesde plakje. We zeggen hem krijg even avontuur. Joost Terpstra. Ja. Zonder plakje de Lutgerine Smeltkop. Ja. Bernd de Kneut. Achtste plakje de vriendschap van Sander Meter. Negende 12 Famkes. Pieter Jansma. 10 de tijdsontlerer Daniel de Bruyne. Op nummer 11 en 12 bij hetzelfde onderpunten Gele Pasma en Diana Visser. Nummer 13 de Welvaart Tjibbe van der Veert. Nummer 14 Hoop op zegen Ruud Vlieger. Nummer 15 de opstekker Jan de Hoen. En als laatste nummer 16 de Friesland Sebastian Milton. Nee, net als laatste, daar ben ik nog draaien. Doeken van Martena.
Riemer de Graaf, Ja. Lietseband, Bouke van der Vaart en Ja. noem maar het jongetje. Jochem van der Zijn Vaart. broer, Ja. Jochem. Ja. Maar er nooit van maakt. Die toen dat die het in 85, 84 doe je, dan houd ik maar vanzelf. Maar die zit ik altijd achterin. Dat kijk ik me nog wel herinneren. Dan hebben ze dat waarschijnlijk van hun Ja, geit. Ja, misschien wel, ja. Maar goed, ze toch heel erg bij, ze toch echt de best. Dat, ja, echt wel. want ze hebben dat liedse band, hebben ze opbouwd als wedstrijdskip. Ja. En als je er net echt beginnen, dan neem je net zoveel moeite om een skip weer helemaal op te bouwen als wedstrijdskip. Ja, ja. Volhouders binnen. Volhouders, ja. We zullen hier de nummer 2 in het startskip hangen met de groene vlaggen. Dat betekent dat wij hoogstwaarschijnlijk straks een Olympische baan krijgen, stuurbootronde. Olympische baan hebben we een Lietse A-klasse in Starum ook al zield. Zo, daar gaan we het 5 minuten zijn. Dat uitstel krijgt, wij zitten even wat te gissen naar de reden van, maar het is wel duidelijk, hè, de baan is hij ze omleiden. Dat hebben ze heel snel die in. Complimenten van de wedstrijdorganisatie. Ja, dat zit net te lang maar wassen vanzelf. Dus het is een mooie. Ja, ze hebben dat goed. Ze doen dat heel goed actief. Ja, korte tijd. En daarmee de wedstrijd was ik wel heel blij mee was. Hè. Dus zijn we aan alle kanten gefaciliteerd, neem ik het dan maar even. Ja, ja. En dat is ook mooi. Zo is ik zou uit jou een wedstrijdleider had die wat sa is, die er net al te scherp op is, dan kan de wedstrijdzielers, die ken ik wel eens een beetje wat dominant worden zien de wedstrijdleider. Je mag er goed even Je bent de boppen zingen vanzelf, ik natuurlijk. En dan, Nou, en dat is hier net nog aan. We hebben gewoon een hele sterke wedstrijdleiding bij de IFKS. 4 minuten. Dit is 4 minuten zijn de I-vlag met hijst. Die hebben we al jaren zien. Het is bekend bij de IFKS. Dat betekent dat als je op de betiet starten, dan maak je om een van de beide starttonen heen webberom. Ja. De zogenaamde buitenomregel. Ja. Nou, 4 minuten van de start, dan maak je toch wel positie hebben dat. Even een plakje zieken, ja. Klopt, ja. En zeker maar het lichte waar, want ja, je moet die skippen met op gang komen. Je ziet het nog even, de Olympische baan. Rechts onderin sleert en balk, even voor de oriëntatie. Start, en dan gaan we eerst naar boei 1. Ja. Boei 2, omheen naar boei 3. En dan wordt het even ons naar boei 1 en boei 3. Dat is de Olympische baan. Ja. Nou, nog een goede 3 minuten. Ja, ja. De spanning zit er al in. Ja, de spanning zit er. Ja, dit is wat een spannend moment. Ja. Hè, dat, je moet het eigenlijk wel goed van. Jawel. Ja. Alles met je weer inhalen. Ja, een soort win of verliezen, maar die start. Nou, dat, ja, ik net te gretig. Hè, want valse start, dat is leuk om in het voorseizoen te oefenen. Maar hier werd het echt om de prijzen gaat. Dan kun je dat wel eens een goede klassering kosten. Is een valse start, het verstoort en gewoon in de concentratie. Nou, je weer opnieuw beginnen. En dan, ja, inderdaad. Ja, natuurlijk. Dat is ook zo. Ja. Ja, maar het is echt teamwork. Hè. Dus iedereen moet er heel gefocust wezen. Ja. Daar hebben ze de spanning, maar wij vielen de spanning hier ik. Nou, ja, we hebben dat ook wel een beetje. We zien dat de Friesland, Sebastian Milton, die gaat bij het startschip Wijsiel. Wist het nog een 2,5 minuut is. Dus dat betekent dat hij er misschien wel van kiest om bij het startschip te starten. Jarre Talsma die zielt op bakboord de andere kant uit. Dus die had wel het plan om wat verder op te starten. Dus dat kan wel interessant worden. Gele Pasma daar achterom. Hier zien we het even vanuit de orenhoeken. Daar hebben we de broekopholder en het avontuur van Joost Terpstra. Die is al een beetje te wachten bij de hoeken op bij de lijn. De gang wordt er wat uit. De gang wordt er wat uit. Dan zul je links in beeld zien we Vonger Talsma al drukke baren dat het wat langzamer moet. Ja, denk erom met het waren, maar ik net te langzaam. Want je bent weer op gang komen. Nou, ja. En dan aan de andere kant zien we op Stuurboot in ieder geval de vriendschap aankomen. En ik denk daar achter de luchtgediende smeltkampen. Die komen van Stuurboot in en die zullen richting die bakboot skippen. Die moet ze vooraan gaan. Ja. En op een gegeven moment dan draaien ze in, dat nemen. Ja. En dat zullen we hier heel duidelijk bij de luchtgediende smeltkamp. Op het moment dat je op start binnen en nog 1 minuut van start, heeft het 1 minuut zijn. Maar als je op start komt binnen vanuit je net voorrangspositie Stuurboot en je
hele bakboord. Dan ben je de skippen boven jou. Ja. Die met je voorring Met je voorring, ja, vanzelf. En die kun je zelfs door de lijn drukken. Jelle Talsma hier, we zien heel duidelijk dat die boven die starten wil bij het startskip. Alle gongen uit, een beetje druk houden in Grutse om toch wat te sturen. Je ziet ze al die keurig een plakje op de lijn. Het is nou, zat ik het nou zinken wat beter verdeeld dan de eerste 2 wedstrijden. Lietse Janne Wout, die beziekt er wat tussen te komen bij Jelle. En ja, als dat kan, dan kan het. Maar Loevaart geeft ze met wel ruimte aan. Ze hebben wel ruimte aan vanzelf. Ja. Dus, En het is nog een goede hele minuut. Misschien nog iets minder. Ik had de tijd net helemaal exact. Nou, de jongens kunnen wel wat kongszielen, denk ik. Ja, je ziet dat. Ja, dan komt de stadscontrole. Ja. Hier onderin de Lutger in de smeltenkap. Bij het pineind. En daarbovenin zien we. Dit is een. Volgens mij een. Individuele valstart. Ja, individuele valse start. Ik ben benieuwd wat het is. Ik kon het net zien. Maar nummer 9, nummer 7 en nummer 15. Ik zal even snel op ziekje wat er binnen. Dan gaan we dat straks even. Ik heb die nummers net helemaal paraat, maar gelukkig heb ik dat opscherm. Maar goed, de rest hield mooi trouw. En de rest. Nummer 9, dat is de avontuur. Nummer 15 is de broekophouder. En nummer 7 is het Abergeester scootje. Dat betekent dat de avontuur, de broekophouder en het Abergeester scootje die bent te bedienen. Die zullen we even ommatten. We zullen de Abergeester al afvallen. En volgens mij zit ze hier naar de lijn. Dus ze met de boeten om. Dus ze hebben nog wel even wat te doen. De avontuur zit eronder. We zullen daarboven het Lietse Famke die het heel mooi fout is. Jelle Telsma is wel mooi voor het. Nou, die, Ja, die had toch wat. Die staat wat naar de middentak kropen. En, maar hier bovenin, links in beeld, zien we Lietse Famke en Sander Meter met de vriendschap. Dat mooi heegvoet en maar snel niet. Hier jocht midden in beeld zien we het Gautemerscootje, Diana Visser. Die lijkt ik wat een voorsprongje te nemen. Dus dat zit alweer mooi dichtbij elkaar. En dan straks bij die tonronding, het is stuur wat ronden even mij, Johan. Ja, de groene vlaggen zoeken wij nog. Nou, dat wordt natuurlijk spectaculair. Ja. Maar goed, het is wel spectaculair, maar het waait net zo hard. Nee, ik weet niet wat ik zag. Maar dat is toch van die zielers wel heel spannend, ja. Je moet echt ongelooflijk geconcentreerd zijn, iedereen op zijn eigen plakje. En met name degene die het stuurt en die de zeil trimmen, die maakt dat skip zijn hut en zijn heug mogelijk erin letten. En hoe minder wind, hoe moeilijker het wordt voor de concentratie. Dat je te langzaam en dan zit het gauw fut. Ja, en we hebben over de Lietse A, dat die trouwens voor alle klassen, hebben we de eerste wedstrijd op het binnenwetter. En we hebben er al uitgebreid de handen dagen op hielpen en staren. Ja, dit is skipjes nog maar lekker heeg zielen, want de golfslag hebben we hier net. Ja, gaan we net, vlak wetter. Ja. Dus we kunnen nou echt optimaal alles uit de skippen helpen. Zo, Sander Meter daarvoor. En je daar onder het Gautemerscootje. Het Gautemerscootje die had de mooie de hechten erin. Ja, prachtig. Oh, dit is denk ik wel een onvaardigheid. Dit is de bukkopholder en de opstekker. Dat is... we gaan net zo tegen Beuders, maar die gaat de Fokkendel. Hier zit de Fokdel, dus die hebben misschien in elkaar omgezet. Ze zitten nog steeds in elkaar om. Ja, daar hebben we het loos. Ja. En ondertussen... Zullen we de rest van terug? Ja, zo gaat het hè, in de wedstrijd. Dit is even een genieten, Johan. 12 prachtige boetenverlaatsers. Ja, zeker. Lietse Famke en de Zwanneblom. Zelfde werf. Als goed naar de kapjes just dan van de schip naar de lijn, dan just heel soort overeenkomsten. Hè? Ja, kun je het wel herkennen, hè? Ja. Ja, prachtig mooi. En het is al een beetje skifterig, denk ik. Dat is net heel bot, maar je ziet wat... Je bent zo wat draaien, zo op een gegeven moment. Ja, en dat Lietse Famke die kan dan krijgt wel wat heger en dan zullen we de Zwanneblom een beetje vallen. En maar de start ik al dat die winnen wat draait is, dan wist hij een periode dat het gewoon alle kanten wat uitkent. Ja, precies. En dan krijg je de goede klap nemen. En ik weet toevallig dat die beide boetenverlaters dat die heel heeg zielig kennen, heel skraal zielig kennen. Ja. Dus het is een beetje weg om elkaar.
En dan zit Herke Bosma hier in dit treintje wat mij betreft in de beste positie. Hij lijkt weliswaar iets onder Jelle. Maar hij zal wel... hij kent ze misschien wat verder in, ja. Dat is wel een oerzicht van het hele veld. Zo, daar zullen we Abigail, die is in het midden vals starten. Ja. Nou, dan is dat wel heel voordelig. Je moet er heel even rondzielen om het startschip heen. Ja. En weer op naar de lijn. Eerst moet je hele vloot voeten en dan hier er rond om rond te gaan vanzelf. Ja. De buitenronde maakt het er. Ja, precies. De avontuur zullen we daar. Ik ga net zien dat die weer omgang is, maar dat... nou ja, dat... zo dan wel matten even de nummers op het startschip. Dan gaat de eerste oestag. Ja, en onderin gaan ik al twee, de stuurbeslag in de twee famkes. En er nooit van maakt. En de Litie aan de Water. Skipper Gele Pasma, die is zo sterk al. Die gaat de stuurbeslag in. Dat betekent dat hij naar de tonneta waarschijnlijk een extra slag maatje had. Ja, ik heb hem net doorzielen. Nee. Ja, maar goed, hij had wel bakwoord hè, bij die ton. Ja. Ja, tactisch overwegen. Dus ja, precies. Of hij had zo'n les naar die oorskip dat hij denkt, ik zie je de vrije slag op. Dat ken ik. Want bij dit lichtere waar. Ja. Vrije wien is alles. Vrije wien is alles, ja. Nee, die gaat achter het Gautemer Scootsidel. Domme concurrentie. Ja, nou, je ziet het heel goed in beeld dat de Litie aan de Waster, het witte skip op de track and trace, die is de stuurbeslag ingang. Daar ben die had de slag ik al maken, die gaat ik ook stag en ik ook stag komen. En voor de rest stillen ze alleen nog terug op bakboord. Ja. En dan zie je ze misschien wel in de inslag naar de tonneta. Naar de tonneta komen. Ja. Dan zie je wel de extremen op, zeker in zo'n... en met extreem bedoel ik dat je dus over de leelijn zielen kennen. En dan zul je te volle meters. Ja. Maar goed, is het waar. En ik een beetje het nadeel dat op een gegeven moment kom ik tegen bij al die skippen die verankeld is vanzelf. Nou, dan kan je wienbrekkers. Ja. Ik ben een gokje vanzelf. Nou, ja, dit is toch... een beetje smarrige wien krijgen. Dat klopt, dit is heel anders dan het IJsselmar. Ja. Je hebt je van... natuurlijk zo met BM en andere objecten, maar het is niet de wien wat verstoort. Dat gaat er wel invloed op. Ik kan het voordeel maar krijgen, maar als ik net goed doe, dan zit ze niet graag te worden. Ja, en je zou Litse Famke en Jelle Talsma die te slag lang terug zitten. Maar ze houden elkaar natuurlijk ook een beetje in de greep, hè? Exact. Dus wie draait eerst? Nou, wie draait eerst, ja. Maar dan zullen we de naaidij. Die gaat er vadel, in ieder geval van het Litse Famke-del. En dan zal die ik van de Zwanneblom Roem van de Zwanneblom België. Ja, Rom. Ja, dan is nou net het moment voor de Zwanneblom op te draaien. Want dan zit je onder het zeil in de vuile wind. Precies, smarrige je wind. mag eigenlijk wat terugzielen nog. Ja. Daarachter zullen we de welvaart van Tjibbe van der Veer. Dat is er mooi bij. Zil ik al jaren mij. Hier zien we het oude scootjes. Dat leidt hier wat verder, dat is de Noord van maakt. Maar deze traaien Litie en de Walster, de Friesland en de Tietzelt leren. Die gaan stuurbeslag een beetje richting Balk haast. Richting tussen Balk en Staren, of Balk en Sleertien. En dan zullen die straks op bakboord op de eerste tonnen aankomen. En dan komen ze daar, de skipper nog stil. Ja, die komen we zien. Dat is spannend al dit. Dus, ja, niet dat het komt. Het mooiste is altijd dat je het bakboord erin doeken, maar ja, dat ken net lang niet altijd. Nee. Nou, hier zullen we de Koutemerscootje en de Vriendschappen, de prachtige Piepster. En de Piepster scootje die is gebouwd bij de Piep in de Roordaars. Ja, in Drachten, de oude berg. De hele mooie, fraai geleide skippen gebouwd binnen. Dit is een hele oorskip. Dit is gebouwd bij Bielsma in Watten. En Bielsma in Watten, daar zullen er meer van. Dus de Litse in de Waster is er ook gebouwd. En dan ben ik bij hele verschillende skippen. Hele verschillende kopje, lege kop het er. Ja. De Litse in de Waster toch wat leger. Ja, dat klopt. Ja.
fietste snij bij de Sluisdel in Staren. Toen lijden ze naast elkaar bij de skippen die Kerst bouwt goed binnen Watten. Kerst goed patiënt. Ja, toch nog heel soort verschil. Ja, goed, die Ja, skippen ja. bouwt binnen. Ja. Unieke skippen binnen het eigenlijk. Kijk. Nou, hier zie je het hele veld. Het gaat heel stadig, maar de wien is echt wat minder worden. Even zo naar van de Echt hangen iets. ze er nog wel wat in. Maar. Ja, ja. Het is nou echt dat in zaken. Ja. Ja, Maar maar ik vroeger denk dat, maar die bouwers vanzelf, nou hier echt, ze gingen geen tekening, dan kon je wat mallen van de voorsteven. Dus elke skip die pakte wat oors uit. Nou, dat, in het geval van houten skip en zei, nou hij is net oors uit de bijl vallen. Ja. Dus elke skip is altijd oors. En dat is het mooie van al die dingen. Dat is net gewoon tegen geen snijpakket wat ze willen hebben. Nee, het zit wel zo wat maatwerk neer. Ja, zegt ze dat, maar die dingen ik waardeer maatwerk, van. ja. Ja. Ik denk dat na je dij dat hij er het beste voor leidt. Die leidt mooi heug en die zullen we hier in beeld. De na je dij. Skipper Harm van der Weijden. Ja. Hij had vroeger ik op de Tiense leren zield. Ja, die fok die klappert dat in de afdeling. Ja, inderdaad. Ik heb van hun begrepen dat dit toch de zeil binnen werd het Zwarte Wie wordt bezield had. Dit skip had ik van de man van het Zwarte Wie West. Als je dat trillen in het achterliep van die fok, dat viel door het hele skip binnen, dat me rekenen. Ja, en dat is zeker bij lichtwater dat heel ongunstig. Ja. Ja. Maar ze vertelt mij dat het duur al 15 jaar oud is, dus het wordt tijd van wat Het nice. tijd van een natuur. Ja. Opperste concentratie heb ik bij de Lutgerina Smeltenkop. Wij zitten wel motor te praten, maar ik denk dat het op je skip een boel stil is nou. Ja, dat is belangrijk. Met muur stil op zijn skip is al je geconcentreerd. En dan zou, als ze begint te roppen en te razen, dan kun je wel vieren die hele wedstrijd. Ja, dat is iedereen uit de concentratie. Alles uit de concentratie, ja. En zo jij natuurlijk ik zo'n bemanning, als je met inzield bent en iedereen weet precies wat die dwaan wordt. En dan hoe je eigenlijk niks in sissen. Nou, dat gaat automatisch. Als de skipper denkt van nou, we draaien, dan heeft de rest het ik al in de gaten. Nou, hier zullen we de tonnen. En dan is duidelijk te zien dat in de rechterkant zullen we de Nijendij van Harm van der Weijden. En die leidt het heegst. Dus daar kunnen we wel haast wel wisselen wensen dat hij als eerste om het tonnen komt. Ja. Ook omdat hij de bakbootslag nog wel had. Nou is natuurlijk wel de vraag, wat de skipper die daar krek wat boven zitten, die zullen we nog net in beeld, maar die binder wel, dat weten we gewoon, maar die door mij. Wat die dat ontwaren. Want die zullen ook stil wat de tonnen aankomen. En daarna je die ziet de tonnen nog net on, dus die maakt nog een bakbootslag meidje. Ja. Ja. En daarna heeft hij voorrang. Dus dat is een hele interessante situatie. Ja. De meesten willen ik wel eens, die denken wel eens nou, dat meest om die tonnen heen, dus ze draaien wel. Maar ja, daar kun je net vanuit gaan. Nee, dus ik heb dat het vanuit gaan. we zien altijd wat van die twijfelachtige situaties. Krijg net oostag, krijg wel oostag. We zeggen bij de orenklasse niks, een beetje omheug, ja. Maar goed, je zeil als stil wordt, dan maak je wel voorrang aan. Ja. Want die tonnen er nou leidt of net. Dat maakt het niet uit. Nee. En uit de volle tros het protesten er komen. Ja, en we hebben natuurlijk de umpire, die de skiersrechter, die kan ik een straf uitdelen. Ja. En dat ken ik wijzen dat hij zei, nou niks aan de hand, zie maar trouw. Dat hier we op Staren bij de finish van Jelle Talsma en de Nijendij. Reense en ik dachten, nou ja, dat Talsma, dit weer krap. Maar wij hadden achterna dat de umpire, de groene vlag, die vlag, dat hij dit zien kon. Maar het weer gewoon een keurige finish. En dat in ze heel mooi de man uit Watten met een tweede plakje op Staren, ouder de snijn. Ja. Dus daar weer niks aan de hand. Je neemt er altijd een beetje risico voor zelf. Dan ben je afhankelijk van een oorse beslissing, dat ik nog een keer zag. Ja, maar je moet wat wegen. Je moet wat wegen, maar doos komt ze net. Nee. Ja. Je keert naar je dijoostag. Dat betekent dat hij de tonnen haast dwars had. Dit is de spreader, dit is net erboven met zijn ton. Dat is soms weer net oostag in. En dan zet de naaidij zijn bakpadslag in richting de bovenwindse boei. Zo, ze zeggen maar ze zijn al onder het zeil trok. Ja, daar komt er al onder bak op. Ja. Dit is precies wat we nou zeggen, is eigenlijk wat die bemanningen zeggen. Ja. Je ziet de tonnen, we kennen hem heljen. Ja. Prachtig. Maar er komt een skip op bakbad om. Ja, maar die correct door de wind, dus heeft hij de richting al, heeft hij de snelheid al, wissel, dat komt wat langzaam duidelijk. Ja. Ik denk, en dat kun je zien. Dat kun je heel goed zien als het
Maar het skip wat de bakken doorkomt, als hij ten opzichte van de horizon vooruit of achteruit. Dan zul je uit de verdeel gaan. Een fret longen of een fret geen longen. Dat het wel zijn inderdaad. Maar als ik dit zo zocht, dan door de auto was in ieder geval hele goede zaken. Maar die kinderen verdelen. Maar goed, wat de Lutger in de smelten komt. Die zullen we daar wat heug opzielen. Ja, dat begint al wat... En zij verwacht zich natuurlijk dat de naai, als hij de tonnen dwars had, dat hij draait. En zodat ze mooi terug zullen kennen. Ja. Maar dit is natuurlijk wel risicovol. Ja. Hier zit een bepaald risico in. Het draait. Ja, de naai draait. Ja. Wat betiert vind ik dan? Ja, hoe krijg is het? Ik heb hier wijs dat ze heel betiert draaien. Dan moeten we gang nemen en dan helpt die tonnen. Ja, het ik wel, maar dan... Ja. Maar we zeggen daaronder de naai, dat is de zwanneblom. En die krijgt natuurlijk nog smarige wien. En ze moeten al wat opheljen om de tonnen te heljen. In Faron zullen we de Lutgerdine, die gaat nergens meer les van. Die leidt door dezelfde boeg als de naai. Dus die kun je mooi op de tonnen. Als twaalf treden, nou, jou is even het voordeel van de twijfel. Het weer gang. Ja. En Sander Meter, de vriendschap, die kennen ik prima heljen. Maar Jelle Talsma, die valt wat stil. Maar Jelle had een soort ervaring in alle klassen. Hij had alle klassen al een keer won. Zeker. En dan liet ze eigenlijk alle 4 klassen. Zeg maar eens even hoe het nou wel ligt. Een beetje wind erin in dat mooie schip. En hij gaat erop. Ze neemt gang. Ja. En wat Jelle Talsma, bloedt hij hecht harden, gaat hij erom heen of wil hij de binnenste positie bij de tonnen pakken? Het lijkt erop alsof hij omheen gaat. Maar gaat hem heen, ja. Zo, daar zullen we een fotoreactie vanuit de Lutger in de smelten komen. Ja, die kniepen wat ermee. Bert de Kneut. Die denkt, dat is me wat. Komt er net langs. Nee. De naai die reageert net echt. Die bloedt dat wat lezen in de lijwaartse positie. Ja, dan heb je natuurlijk de kans dat die skippen hoe je hinderen. Ja. Ondertussen zullen wij hier op Stuurwoord aankomen de avontuur. Joost Terpstra. Die had mooi vrije wien. Het lijkt alsof het wat schraal is bij de tonnen, maar ik ga er helemaal geen twijfel over dat hij dat helpt. Het helpt makkelijk. Ja, en reactie in beeld is dat nevens mij het Lidse Famke. En die had hem wel heel goed doorzield. Ja? Dan had je gewoon te volle afstand zield. Met de hele wien naar de boppense ton. Ja, inderdaad. En dat is dan, ik wil... jammer, te volle meters maken. Te volle meters maken. En dan kom je inderdaad net als eerst op een ton. Dan kom je als vierde, sexte op een ton. Hij is wel gang, maar talent. Ja. Ja, die extra meters, dan met dure meters. Dure meters bent het, echt. Ja. En de andere kant van het verhaal, dat je te min meters hebt, dan dat is een krek net helft. Dan ben je nog een slagje mooi. Dat is een blunderke. Dus, ja, zeker. Ja. Dat is, en als je dat dicht bij de tonnen doet, maar de werk al druk is, dan heb je natuurlijk een probleem. Dus we kennen het. Ik zag Geerversie dat Herke Bosma met Lidse Famke, dat hij even verzekerd gang is hier. Ja. Nou, dan was ze nou ontsluiting houden. Nou, op nummer 1. Tiana Visser. Scootje van Gouten. Wilst de zwaar op de loerte er al in gaat, wat je bij Gouten nou pas de loerte erin zetten. Ja. Maar de fok aan de andere kant bij de Zwaneblom doet nog net zo vallen. Ja, nou vangt er krijg wat wien. Dat helpt natuurlijk een soort in de fok aan de andere kant. Ja, zeker wel. Ja. Ja, de eerste die met hem even op koers lezen, dus die ben even welke kant met die fok. En dan was ze gauw weer drinken en dat helpt al vanzelf. Ja. Want die lapen slapen hangt aan de verkeerde kant, daar is niks aan. Die fok. Nee, precies. Ja. Nou, dan is er wel een aardig gat. Nou, zeker. Ja. En de oren skippen. Ja, die met er nog een klapje. Ja. Ja, want dit keer... dit weer reactie in beeld. Onzielen komen ze eens de welvaart. Die hebben van de veer. En, maar die ligt het mooiste tonnen. Ja, die helpt mooi de tonnen. Ja. Die komt ik van de dikke beters maken. Ja, hij komt ik van vrij heeg inderdaad. Ja, ze hebben lang troszield. En dan is natuurlijk het risico dat je de tonnen oerzielen zat het hiet. Ja. Maar het zijn te volle meters. Dus een slag door de midden, zodat je het iets beter uitpeilen kan. Dat kan soms wel een voordeel hebben. Ja, we binnen pas in het eerste
kruisrak naar de start. Dat was de ronde een beetje en dan zal het net mee gebeuren, denk ik. Nee, inderdaad. Dat Had kun ik je goed natuurlijk wel leren. Ja, Want ben hoe je laat de wel bar erbij? De twee famkes ziet hier op bakboord. En dat is natuurlijk wel interessant van waar rond hij aan. Ja, de rest Nou, voor al de die wien. rondwinste schip die had zeil op stuurboord. En de twee famkes die ziet onder wien op bakboord. En dat zie je heel duidelijk bij de avontuur, het groene schip. Die houdt al wat rond. Die houdt al wat rond. Ja. Ja. Die houdt wel duidelijk om van nou, ik ga die kant wel uit, ziel dan maar trouw. Nou, de welvaart ziet mooi op de toon houden en die kan het prachtig rijden. Liet aan de Waardster. Komt er achter Del, op bakboord achter Del. Hup, de loert is ook leren hier. Heb ik eerst een scootje. Henk Frankena, hij zit er net zijn best bij als oude Snijn. De winnaar van Snijn, die zit nou toch in de middenmotor. In de middenmotor, ja. Heel voorzichtig hoe staag dat het schip in ieder geval zijn Gang houden, nou belangrijk. Net het roer dwars achter het schip en je het ding stil is en dan gang houden. Nou, ja, dat is toch bijna een soort handrem, hè? Ja, als het roer dwars ja, was. het zou beginnen staan, er wordt niks. Ja, zo zie je ook bij Geerle Pas maar hetzelfde. Die vind ik heel mooi rustig hoe staag. Een beetje gong houden in het schip. En daarachter zien we het klavertje van Ruud Vlieger. En ik zit wel het klavertje met skip niet hoog op 7, maar we nemen dan het klavertje. Het klavertje. Ja. Toch het zeilteken. Zo ja, mooi. Dat herkennen ze toch het juist aan. Nou, Ja, en die krijgt nog wat smarge wien van Geerle Pasma. Dan kunnen we net goed zien hoe zij bij de tonnen omkomen. Maar goed, Geerle die had hem, die zal hem goed onderzielen kennen. En dat zal van het klavertje, hoop ik zeggen, dat ik net zijn probleem is. Maar je hebt er altijd een beetje last van. Ja, het bereikt altijd wat. Zie over de koprinders. Dat is een hele groep en ze zitten dicht bij elkaar. Ja. We hebben dezelfde baan als Oranje Snijn op Starum, de Olympische baan. Dat betekent dat ze straks de gijptonnen gaan. En dan gaan ze gijpen, dan gooien ze het zeiloer naar het bakboord. En dan wordt er wel wat meer positie gekozen, verwacht ik. Want de onderwinste ton, ja, daar wordt ze gunstig mogelijk uitkomen. Xavier is het nog net. Nee, niet met nou. En dan komt de Friesland on en daar wat heuger het Lietse baan van Bouke van der Vaart. Ja. Ja. En de Friesland die zal op een gegeven moment jeder dan Bouke van der Vaart de tonnen dwars was, zodat ze hem onzillen kennen. Maar dan ga je de stuur wat slag in. Dus ze zullen toch wel echt even goed het Lietse baan in de gaten houden, matten. Je kan net helemaal vrij het moment kiezen om start te gaan. Nee. Er zit nog heel wat ruimte tussen, dus je kan al met het lichte waard zeker wel wat weg in. Maar ze zijn wat afhankelijk van het Lietse baan. Mooi beeld, hè? Zo. Ja, prachtig. Heugen turen. Ja. Weer die turen ik zo heugen dient die over? Nee, volle platterje. Dus ja. Hoe meer waarom geeft ze de tier en dan die turen die was toch volle leeg toen vroeger die. Ja, het is toch het scootje. Maar het ziet er wel mooi uit altijd die hege turen. Ja. Dat is wel zo. Nou, ja. Ja, we hebben het bij de Ebelina dus dat is ook een beetje zo'n referentie. Dat vinden we prachtig natuurlijk. Ja. Nou, eigenlijk tuur wat op die Ebelina staat, dat hebben we uit de snijboeken van Molenaar hebben we er nog gekregen. En dat wie eigenlijk al als wie een beurtskip, maar toch al het wedstrijdtuur eigenlijk zeg maar. Eigenlijk zeg maar voor de beurtveer wie het eigenlijk al een gruttuur. En wanneer je de echte oude Ebelina bouwt? 1861 is ze gebouwd. Ja. Maar die had het net zo lang volhouden, toch? Ja, van die tijd wel, maar ja. het schip is net heel oud. Nou, nog een Sint-Sien is vervangen door de dwarpgrauw eigenlijk. Ja, maar toen werd het schip wel echt verrotten?
Ja, best met de brek. Nou, het zie je hier naar de bouw, moest er al naar vlak onder. Ja. Dus dat zou gewoon dat vroeger zijn. Nou, dat ging net zo lang mooi. Bij die houten skippen. Nee. Dat is dan oors, dat is iedere skippen, want die bloemen toch mooi bewaren. Het is een echt oud. Ja. Nou moet ik wel even zeggen, vroeger bouwden ze oors die houten skippen. Ze bouwden net voor de eeuwigheid. En als we ze nou bouwen, bouwen ze wel voor de eeuwigheid. Want de huidige Eerbalina, er is nog nooit een drip wetter in geweest. Ja, wat draaiwetter, maar net van onder. Nee, dat best ik bij de team Maigang natuurlijk. Ja. Volle betere materiaal. En origineel bouwd, maar gewoon allerlei dingen. We zullen hier de abbegeesters die lezen de loer te kleren. En ze moeten wat ruimte aan Bouke van der Vaart. En daar komt het naar stoten. Dat zal de opstekker wezen die er daar toch tussen drukt. Ja, en dan... dat is juist hoeveel tijd als zo'n oestagmanoeuvre kost. Ja. Dus het interessante van een stuurboot ronde baan is... weg ik de kok, ik in de stuurboot erin, zodat ik net met een stag hoef. Of kies ik van zekerheid, ik ga voorrang. Ja. Nou, Jelte Hoen die had het hier heel mooi oppakt. Die doet in dit gat. Ja, Skoter zat dus. Ja. Maar ik volg hem in gang, dus hij kwam er om. Ja. Ja, die turen hingen wat slap, dus de wind is er echt wel wat uitzag. Ja, dit is wel echt heel zacht waar. Hier. Nou, inderdaad, de vlag hing het super gaan slappen. Liets flabberke erin. Ja, jammer dit had. Nou ja. Ze moeten het er maar doen. Ze moeten het maar doen, ja. Nou, je zult dus op een richtje de... Ze de loert erin, hij ze de bomen er al in om een beetje de model in te drukken, die fokken. Ja, als dan in het doek de sfeer vanzelf. Hing het er gewoon deel, hing het de verkeerde kant uit. Dan hij ziet weer al die licht waarvakken, bij wat lichter doek. Ja. Dan kun je net een soort wind hebben, als je van tevoren al weet dat het net de volle wind komt, dan zet je erop zetten. Zet je de lichtwaarvak erop, zodat hij optimaal de wind pakt. Je zult weer het liedse band had loert er al in, de boom erbij. Boom erbij om gewoon en de bemanning van de opstekker die is ik druk dwaalde, maar het loert er nog net echt in. Nou, hier zullen we de kopgroep. We weten natuurlijk dat Diana Visser voorop leidt, dus die leidt op Ingen. Ja. Op het tweede plakje de Naaie Dai. Ja, derde, vierde, vijfde. Daar kun je natuurlijk heel weinig van zitten. Je kan er pas echt wat van zitten als ze straks bij de tonnen binnen. Ja, dit is natuurlijk heel spannend en haast frustrerend voor de skippers dat er zo weinig wind is. Dus ja, het skip dat reageert natuurlijk heel los. Er zijn een heel soort scootjes, als die een beetje hingen. Ja, dan zullen ze toch echt beter. En voor het gevoel, voor de bemanning van alles. Nou, het is, En ik weer concentratie. Nou, maar dat is heel moeilijk, maar zeilerij met heel weinig wind. Die concentratie dan wordt steeds belangrijker. Want dan heel gauw zakt het moraal in. Ja. En dan kun je wel winst bij me heel liever zelf. No? Ja, je moet de kop erbij houden. Degene die de beste focus had, die had in dit geval dan de beste papieren vanzelf. Ja, echt wel. Ja. Twee famkes. Pieter Jansma. Dan ben ik inmiddels bij de nummer 14 om Boppers de Ton. En daarvoor is de 10 soort leren eromheen gegaan. Daniel de Bruyne. Er komt nog één hier in de hoeken. Ja, dat is de Friesland. Ja. Ja, dus die had toch, die zagen we krijgen met het Lietse Band lezen. En we zeiden al van nou, toen best eigenlijk wat afhankelijk van wat het Lietse Band doet. En blijkbaar hadden ze zoveel van veiligheid gekozen dat ze daar maar een paar plakjes verspillen gaan. Verspillen gaan, ja. Ze daarna een dijkje door elkaar tonen. En daar vlak achter de Lutgerdine smeltenkop. En nu is het zaak om alvast na te denken, wat wil ik welke kant keer uit? Ja, en we krijgen de onderwindse ton nog. En daar was de goed mogelijk uitkomen. Denkt Bernd de Kneut dat hij binnen te werken in. En dat hield ik voor dit waskipper erachter. Het Lietse Famke, Herke Bosma. Zo, Bernd die is aan het verdedigen. Die stuurt hut omhoog. Dus beide
boetenverlazers die matten toch achter Del. Ze komen onder hem in. Dat is heel keurig. Ja, heel scherp. Goed een uittocht. Diana Visser heeft nergens last van. Het toch wel gang ik. Ja. Er zitten wel wat mini-hoeken daar. Zie je dat? Ja. Ja, dan wisselt de toch wel wat op een bar, hè? Ja. Nou, dit is die hoeken besleerd vanzelf, dat is rustig, maar verderop heeft het toch wel wat dingen, blijkbaar. Dus. Ja, en dan hebben we dus terug dat de Lutger in de smeltenkop zag Hut en Heugem omhoog sturen. Die heeft er een gotje ontstoen met Sander Meter in doet. Dus die profiteert je enorm van dat zowel het Lietse Famke als de Zwanenblom daar net tussen kon. En die hebben heel zo dronk terwijl we met z'n beiden. Dan vindt Sander Meter toch heel knappe ontsluiting bij die orenskippen. En dat zou hem massa als een goede positie opleveren kunnen bij de beneden Winse boei. Protoskippen verankeren op een sletten met maar. Ja, een hele vloot. Ja, en zit ik altijd publiek bij het strandje. Ja. En we hebben dan misschien al toch een beetje oud praat dat we net van dat strandje verankeren beginnen. Want de meesten hebben wel met wat zien. Kennen, dus dan, ja. Ja, het is wel mooi dat we rekening mee houden met mensen die op vakantie staan. Nou, als taskouwers. Ja, absoluut. Ja. Dat maakt de sport ik grut. Dat er zo'n Ja. liefhebbers binnen die ik er graag naar joggen. Het is net voor iedereen een weilijn en niet iedereen hoeft dat misschien te doen. Dat is natuurlijk prachtig om naar te zien. En dat kan uiteraard ook via IFK's TV. Dat is, ja, zeker. Zeker. Ja. Nog mooier, no? Ja. Ja. Zo, hier hebben we de doeken van Marten aan. Het was futjes. Komt uit Futjes Drachten. in het... Ja. Ja, komt Drachten? Ja. Ja, ze komt uit Drachten. De hele bemanning komt uit Drachten. Ja. Mooi liedskip. Ja. Ja, hij is onder de 15 meter. Onder de 15 meter. Ja. Is net verlengd. Nou, zeg maar gewoon een originele maat. Ja, en dat is uiteindelijk de gedachte van waar het Lietse A-klasse als toen is. Ja. We zeiden gewoon erin, Johan. Dus dit hier ja, wat wien in deze hoeken. Er zit wat wien daar. Dus, ik heb zo zien aan het wetter, hè? Ja, de donkere plakken in het wetter. Daar is wien. Eigenlijk met precies de wien het er west. Dan zie je dat wetter net zo donker west. Ja. Maar er is nog steeds wien. Ja. Nou, je ziet dus dat inmiddels de avontuur Joost Terpstra oer het Lietse Famke heen en rond is. Die had hun toch wat plakjes kosten daar. Toch een, misschien wel een inschattingsfout daar. Of te gretig. Ja. Samen kleren, ja. Ze wordt boven de Lutger in de smeltenkop draaien en dan zul je dat er tot 2 skippen tussen zitten. Ja. Dus dan ben je samen even een stukje achteruit. Ja. En dan profiteren de beide skippen van Sander Meter en het skip van Joost Terpstra van. Je zult het kanonsje er op beeld komen. De winnaar mij jongen het kanon nou zitten in Sleert. Dat is traditie hier in Traditie, Sleert. ja. Ja. En dat deelt waar de winnaars in alle 4 klassen. Dus daar wordt je flink knaltje Sleert. Ja, want hoe groot is die hele vloot nou bij elkaar, alle klassen bij elkaar? Dat is 60 skippen. Ja, nooit in 60 koetsjes, ja. In het begin hier, er stuk of 16 loop ik net die kant uit. Ja, op een gegeven moment kwam ik maar 1 klas heen in het begin. Ja, 1 klas en 84 en 84 wie in top 2 klassen. A en B wie het dan noem ik. Ja. En dan alleen maar groeit er nooit. No? Nou, is dat wel, want 60 dat is een hele hoop skippen, maar al hun gevolg erachterom. Ja. Maar het is wel geweldig dat wij. Ja, prachtig hè. Ja, dat de mensen al dat ze groeiend houden. En dan is er nou wel heel veel belangstelling voor. Dus. Zeker. Toen van Marten, die luidt toch wel wat achter op die orenskipjes. Het wel vrije wien. Ze hebben vrije wien, ja. Zeker. Hier zullen we toch de eerste zo'n skippen. Zitten nog heel dicht bij elkaar. En om manoeuvre te zien, de loot en eruit kunnen we zien dat Diana Visser bij de ton is. Die draait erin, ja, juist. Die draait erin. Ja. Maar die orentraaien die er achterom komen, dat is Sander Meter, de Vriendschap, Lutger in de Smeltenkop en de Naidai.
Die zit dicht bij elkaar. En zo de umpire die gaat de vlaggen nog kleden. Nee, ik zit het verkeerd. Dit is helemaal net de umpire. Er is een tonnenverlijn volgens mij. Oh, zo. Ja, dan had de Wien is toch wat draait. En daarnaast is ik nog de wedstrijd inkwarten. De vlaggen die we hier zorgen is van het wedstrijdcomité. Dat heet officieel de Roodboven C. En dat betekent de nu te ronden blauwe boei ligt bakboord van de oorspronkelijke ronde boei. Er is een blauwe boei in lijn. En daar hebben ze nou omheen. En dan krijg ik dat de wedstrijd inkwart is. Dus de schip moet nou op zoek naar de blauwe boei, Johan. Ja, waar ik. Waar ik, ja. Ze maken hier wat ruimte om te gijpen. De gijpen is bij de achterkant van het schip door de Wien. Nou, ze zullen nog wel even terug, want die wedstrijd inkwarten zou zijn dat valt kwartier wel wat daar. Dus we gaan eerst even op zoek naar de blauwe boei. En, de Wien had dus toch zodanige draai maken dat de wedstrijdorganisaties denkt van we moeten wat verliezen. We moeten wat verliezen, zodat het eerlijk bloed voor iedereen. Ja. Hier zien we de onderhelling van de benedenwindse boei. Ja. Jelle Talsma, Zwanenblom, Luchtgardine Smeltenkap. Dit is absoluut een slechte positie van Jelle Talsma, want hij leidt onder de zeil van de Luchtgardine Smeltenkap. En daarmee is hij dus echt helemaal klem. En is Bernd de Kneut is baas hoe Jelle Talsma in dit geval. Die kan de deel houden. Nou, als die mooi klapt elke keer dan... Ik ben benieuwd hoe lang het ze dat volhouden. Of dat ze denken, nou we nemen eens verlies. We vallen wat ouw. Of de bewijszielen. Precies. En dan hoor je... Zo, daar zit de loert op dek zwaaien. Adviseur jokt ze achterop. Zijt het zien de skipper uit erheen maat. Adviseur van de Friesland. Wordt driftig steward. Grutskip, Hitsermeter, zei vroeger altijd al, toen dit nog het werk is, de scootsie weer, dat het geen winnaar weer. En voorlopig zullen we de Friesland ik nog net echt winnen. Nee. Ik kan mijn gewicht zitten vanzelf, want aan de ene kant de lengte loopt. Maar ja. Hoe langer de skip is, hoe meer snelheid je er wees uit heli kan. Maar dat het te zwierbouwt, of het te dikke kont heeft, nou dan... Ik had toevallig het boekje over Friesland juist even lezen. Daar had Klaas Jansma ooit al eens boekjes geschreven. De spanten zitten heel dicht bij elkaar. Dus er zitten een heel soort spanten in. Zwierskip. En de spanten die... misschien kan je het beter uitleggen, Johan. Wat betekent dat precies? Nou, de ribbenkast van het skip, zeg maar. Nou, zo even deze... Ja, en als je wat minder spanten had, dan wordt je skip lichter. Maar misschien wat slapper. Wat slapper, ja. Dus de Friesland een heel degelijk bouwd skip. Kwaliteit, maar... Goeie lader, maar om een snelheid in missertje. Ja. Dat wie vroeger, ik zei, wat voor opdracht zo'n eigenaar, skipper aan zo'n werfjoek verzeld. Nou, ik wil een licht skip, snel skip hebben, of ik wil laden kennen. Of, ja, snelle piepsters, dat we die zorgen bijvoorbeeld. Ja. En de vriendschap is prachtige piepster. Prachtig mooi kop dit. Prachtig mooi. Dat kon die roer als goed, hè. Oh. Nou ja, en die ben in de leerwest bij Eeltje Baas natuurlijk. Ja, bij ze begon. Ja. Bij Auken en bij Eeltje Baas, bij Auken is die zongen. Ja. Nou ja, en dat weer natuurlijk de bouwer van de oorspronkelijke Eberlina. Dus, dat ben er wel. Ja. Ik kan al lang minder draaien, maar op een gegeven moment hebben we het meer. Ja. Maar die roorders hebben het heel goed oppakt bij Van der Zee. En ze hebben het wel oud toppen, hè. Nou, je ziet inderdaad dat de Zwanenblom, hij komt er net voorbij. En dat is natuurlijk logisch. Je rennen net samen onder het grote tuur van de Luchtgardine Smeltenkap bij. Dus ze zit wat in een nadelige positie hier. Hè? En dat de draai, kan die oren maar draaien. Ja, dat is heel nieuwsgierig om te zien wat de Luchtgardine dat mocht de Zwanenblom juist hoe sterk in. Maar als het maar vechten om één been, kan het redden met een herinneren vanzelf. Nou, dat kan er ook weer een voordeel van hebben. Als het vol op elkaar letten, dan kan die erachter zitten, dan piepen tussenuit, vrije wien, hup.
Ja, dus dan is het toch belangrijk om je eigen koers, in ieder geval je eigen focus en concentratie te houden. Ja. Nou, er zit wel een beetje meer wind op de bar. Ja. Dus ze hebben echt wel een mooi gonkje erin. Ja, gelukkig. Ja, ze is dat wel. En wat zou er naar je tijd waren? Die zit al Gilbert, maar ze kennen natuurlijk nog lang de tonnen net om. Maakt ze een slag ouw of gaan ze bij om te verdedigen op deze baan? Nee, Harm van der Weijden zult mooi erop. Die kiest zijn eigen paard. Ja. En ze gaan ik duidelijk van de vriendschap wel. Je ziet het toch een hele andere situatie op een markt qua wien. Je waart het duidelijk minder. Ja. De kant van Balken dit. Ja, zit de volle wien daar die hoek in. Nee, en dan hebben we natuurlijk de maatje bij de 3 scheepslengtecirkel straks bij de tonnen. En als er een beetje wind is, kun je dat natuurlijk wel aardig inschatten van nou, ik red het wel op. Of ik red het net op. Maar met zo weinig wind, elk vlaagje toch procentueel behoorlijk van snelheidsverschillen zwaar is het toch wel heel lastig om in te schatten. Ja. Wat is hier het aan? Henk Franken die leidt vrij voor, dus die had er helemaal geen last van. En daarvoor zie je wat Lietse Ben met tonnen omgaan. De Tiersoort leren leidt toch in een nadelige positie ten opzichte van de opstekker. Jelte Hoendi moet nou echt zijn best doen om te bezieken je boord aan boord te doen, dat je een overlap hoort maar het oorschip. Ja. Nou, de Friesland zou nog wat wegen kennen, hè? Die zou omhoog zitten kennen. Ze zijn al aan het zien op het voordek van nou waar is het oorschip. De Friesland heeft een heel gratuur. En de 2 famkes die het maar volle liet zichzelf. Dus ik zou zeggen, jij hem omhoog en beziek je wat. Dan zie je wat, ja. En omhoog is naar de wind daar oploeven. En dan maakt het de vakkenisten even heel lastig bij de loer te drinken. Maar nou, met deze wind. Wat oefenen hebben de man. Twee bonkige kerels erin en dat houden ze wel. Jawel. Ja. En dan is dat de dienst zult leren een beetje rond te maken ten opzichte van de opstekker. Ja. En dat betekent dat ze er een beetje bewijs zullen, een beetje leger zullen ten opzichte van de wind. Ja. Zodat ze straks de tonnen goed onderhouden kunnen en dat ze in ieder geval onsluiting houden. Ja. En net, zodat je alle talsma correct hier bij de Lutger in de smeltkop, dat je er onderuit komt, beneden de zeilen komen te lezen. Dan kun je die helemaal voortbrengen. Nou, dat, dat wil je net. Hier ook beeld het kopje van het Lietse Famke. En denk je de eerste leren die is bij de tonnen. De Scoorteman die had net heel zwaar jood. Nee. Maar dit vergt ik opperste concentratie. Want als je dat grutsel te snel onloeken en te weinig gong had, dan zet dat schip helemaal uit dwars uit. Zet er gewoon dwars uit. En eerlijk zijn vond ik dat het voor betiet onletsen laat. Ja. En dat zullen we hier ik bij de... En dan zeg ik net wat er dingen vind ik. Ja, nou, daar is gehoord in, maar het moet langzaam mooi gaan, maar de drive van het schip. Ja, inderdaad. Ja. En dan zus het hier dat ze toch een heel aan bij de tonnen bij binnen. Piek er nog even bij. Piek erbij was niks, ja. Nee. Ja. De Nijdij, die vaart nog steeds zijn eigen koers op stuurboord. De Nijdij, die vroeger het Zwarte Wier, de bemanning van het Zwarte Wier, had het schip kocht en helemaal opknapt. En die hij het ziel me leerd. En daarna hebben ze de Grutte Zwarte Wier verkocht. En die gaat nou stag. Het is stuurboord ronde, zou wel zijn hier. Dus je wilt de tonnen netto zielen in jouw stuurboordslag en dan de ziels te 4. Ja.
zo goud, dan gaat ik mij. Dat is al wat een verdedigende slag natuurlijk. Ja. Want je wil controle houden op de nummer 2. Ja. Er zit er toch wel een heel eind tussen, maar die vuile wien. Ja, dat zit te vertellen hoor. Dat zet lang trooien. Dat kan je heel lang vernemen. Windschaduw nemen ze dat ik wil. En ja, dan zie ik toch die nummer 2 het lastig te maken. Want ja, maar de slagen. Ja, vanuit deze positie zelf. Ja. Ja, ze moet wel op gang komen nog. Maar dan, ja, inderdaad. Dat is juist toch dat ze een oestag zo tijd kosten. Voor je dat ding weer op gang snelheid kost het, ja. Het goud maar scootje, dat is begin 2000, 2001, 2003 dat als Casco opbouwt in opdracht van Kees Jonker uit Waadzijn, vlakbij. De meesten die het van de Montrog Waadzijn vat binnen, die ben bij hem van de Noordel vat. Maar die deed altijd ook christelijke goed met het skip. Die had een bekerkampioen West. En daarna had de Venemas er nog met Zielt Venemas uit Snits. Nou, hij is een beide de gang, is dat? Dus dan, ja. Ja, en ook in Diana Visser weer goed verdedigen. Goed verdedigen, nou. Op de Nijdij. Ja, dat is een tactisch vaart. Ja. Ja, dat mag ik met het waar. Maar het heel het waard, dan is het soms hoe leven om dat schip overeind te houden. Precies, ja. Maar, dit nou is heel goed wedstrijd zien. Nou, je moet alle wedstrijdtactieken uit de kast houden. Ja, ja. En degene die twadde laat, die moet ik wat proberen kennen. Nou, die ken ik, als zij draait, waarom draaien en dan, ja, wat oorsbloeien twadde. Ja. Nou, en ik ken ik wel van, dat is misschien ook wel even aardig om te vertellen. Die hebben heel vaak een adviseur aan boord. En nog volle meer taken aan boord natuurlijk. Maar de schipper en de adviseur, dat is wel een soort twee-eenheid. Ja, ja. En de adviseur van de Nijdij, Michel Hieter, die zei het, ik zeg boet de boord. Ja. En Harm zult binnen de boord. Binnen de boord, ja. En dan komen we net in elkaars vaarwetten. Dat is een strikt gescheiden taak. Ja, de skipper moet gewoon op gang houden. Exact. En die adviseur die zit er omheen. En dan, ja, dat doen Michel en Harm heel goed. Ze lezen mooi op het tweede plakje bij de hele bemanning vanzelf. Hè. Ze doen het net een keer. Nee, het was een al. Het is een eenheid is het. Ja. Ja. Ja, als je die skipper die houdt de snelheid in het skip, maar die fokken zelfs ik hartstikke belangrijk. Nou, het skipper elke keer op wat 4-4 of wat en ik, maar dat moet dus net. Dat doet die fokken en die zetten dat goed bij. Hè. Dus dan, ja, en vaak zoals dat de tweede man of vrouw bij de fok, die hem eigenlijk wat blokte, de fok die zit erachter hem en die communiceert de hele tijd met de fokkenist om het hotel sturen en wat het omheugen en dan kun je daar goed op reageren. Ja. Want die, ja, maar die fokken die heeft zelf een kracht zitten. Want dan kun je, ja, maar kun je dat voorgelijk van zeggen, bij de voorstel heel goed zien hoe dat hoe die windenbelang zit. Dit is de nieuwe tonnen. Die zochten wij ik, nou we hebben hem. Ja, we hebben hem. Boord zit erbij. Wie is nog even? Ja. Het geval laat ze hem net zeggen. Nee, ja, wel duidelijk. Ja, misschien ben je een kleuren brengen als dat zegt. Ja, ik ken het nog niet. Ja. Wat voor kleuren dit je? Ja. Is vlak voor deze ton en ken de Nijdij. Nou, als het ware om een tonnen, het lijkt het wel met de skippen erachter, die bent toch een eindje achter. Zit het erom te drukken. Ja, want de Zwarmblom die had natuurlijk een soort les dan van de Lutgerdiner snel te komen. Ja, dat kan nou zien. Ze zijn nog vrij van elkaar, maar ze hadden natuurlijk helemaal geen winstmak in dit rak. Nee. En daaronder, zoals Joost Terpstra, de avontuur, en die liet het mooi onbedriegen. Weliswaar hoe stuur wordt de tonnen om te zien. Nou, die zal dan voor wat bakboordskippers inkomen. Dus dat.
Welvaart. Het schip hier vroeger van Jurjen Postema en Erwin Bosma uit Oudegeer. Hier in Zuidwest-Friesland. Oudegeer W. Oudegeer W, hè? Weet je vroeger, ja. En in IAS in het ziel. En het schip hier de Traaie Dorpen. Itzegeer, Oudegeer en Zandvoort. Ja. Je gaat er naar je maar toch. Scoort 4, Grut scoort 4, zodat het schip mooi afvalt van de Wienau. De loer te kleer. Ja, want we zitten nu in het tweede rak, dus het zit bij die Olympische baan, dat ze naar beneden met z'n tonnen aan te staan. Van oude. Ja. De spul zit nog heel strak. Nou, ja. Ja, als je in een roemer rakken ziet, dan mag je de zeil wat losser zetten. Lekker bol. Ja. Nou, de welvaart gaat er Vadel en Roemek en de Seilu Bakboer. Ze hebben ze maken nog wel een klapje meidje. Dus er is een zeker voordeel van de stuurbootse skip, maar er komen meer op. Er komen meer rond, juist dat. Dus, het is nog steeds druk bij de bovenwindse betonnen. Ja. Dus daarom wacht het er wel van even. De Rutgerdiner komt er rond op bakboord en die kan hem heel kwaad om betonnen draaien. Ja. En fort daarachterom het Lietse Famke. En die zult wat langer trouw, want ja, die heeft al het les van de Rutgerdiner smelt ik op. Maar die doeken wel in het gat wat er wel van het wisselen. Ja. Ze komen die als het ware en treden beton. Als treden en vierde mag ik zeggen. Want de Nijdij zit er. Die zit er voor, ja. De John bij de meester en de verrekijker Michel, de adviseur van de Nijdij. Hij zit naar boeten, hè? Dat is zijn taak. Dat is zijn taak, ja. De Hoop op Zegen, die doet er echt tussen. Ja, daar komt toch een heel soort bakboord hoor. Dus dat is de avontuur en de Zwannenblom. Zie je zo de Sander Metershow er al omheen gaan. De avontuur en de Zwannenblom, toch wel wat favorieten wat mij betreft. Die zitten er net erg lekker bij. Nee, in de kluten. Ja. En dat kost altijd snel niet. Nou, het Lietse Famke en de welvaart is zielen wat heger. Lutgerdien natuurlijk vond ik al wat. Dan volg ik mij omheen of zie ik mijn eigen route het kwaste paard naar beneden met z'n tonnen. En dat is altijd lastig. Je mag je net gek meidje litten. Nee. Nou, bij een moment dat het op komt. Ja. Nou, hier zullen ze dan de skipper die door stuurboord omkomt, de avontuur. En daarachter Jelle Talsma. Jelle Talsma, die stuurt hem heugen, dat is net voor niks. Want daar komt de Lietse erop. Precies. Het vooraan. Ja. Zit er net lekker. Annemarije Klein, zit draaien maar Jelle, toe maar. Ja. Ja, en dit kan met kostbare meters voor de Zwannenblom. Ja. Daar in de verkeerde slag. Dan is hem vol jaar naar erachterom. Als je gang kwijt. En dan... Ja, dat krijg je momenten komt het verkeerd uit. En dan ben je samen een paar platjes kwijt. Ja, en dan kan het op meerdere plakken achter elkaar was verkeerd. En degene die voorluidt, die rint 7 eruit. Nou, dat. Dat is de Zwannenblom. Die roopt nou pas de tonnen. En volgens mij is het zingen. Ja, net best. Nee, maar wel voor de oren. Dus, ja, voor de oren wel, ja. Ja, iedereen doet mij en iedereen heeft de linkerkansen. Zei je dat? Ze strijden er al je voor. De Wattensters en de Jenne Woudsters. Nice elkaar. Ja. Ze wennen hier tegen bouwen hoor. Ja, ze wennen tegen bouwen hoor, ja.
is een mooi handje achter. Ja, en zeker met het lichte waar is het Ja. pittig om nog in te halen. Nu komt het Lidse band er nog. Die zullen erachter duiken, hè? Tegen, ja. Ja. Ik ben die horen al lang voort. En dan gaan ze met z'n allen de zeilen breed uit naar de benedenwindse tonnen. Is er wel Abigail eromheen? Die leidt ik daar nog achter de Zwanneblom. De winnaar van Staren. Op een halfde plakje. Dus je Lidse A zit ik een heel soort spanning en wisselingen in. En de Lidse band komt er op bakbord aan. En daarbovenin Jelt de Hoen opstekken of stuwen. En we zeggen hem altijd op heugje. En dan kan de tonnen makkelijk om. Maar je hebt met meerdere skippers, joh. Het andere skip heeft wel varen. Het lijkt alsof de Gautam scootje toch wat uitrint op de Nijdij. Beide hele snelle skippen. Ik beide kampioen wil best in deze Lidse A-klasse. Ik denk dat van die beide de Gautam scootje het skip zelf het vaakst kampioen west had. Ja, hè? Ja. Anders Brouwer had er een peker kampioen west. Arnold Veener uit Snits. Kees Jonker. Juist, ja. Een kanshebber. Absoluut, ja. Ja. Want het schip leidt het hem net zo, zullen we dat maar zeggen. Zo, het is toch je had de hoenslag op Berro Stewart verdeeld een keer. En misschien wel omdat er wat hechten pakt. Dus dat is dan altijd verstandig. En die gaat er nou Vadel. Ja. Bouke van der Vaart is wel een heel aan troshield trouwens. En je had de hoen die het van de Lidse been om het tonnen. En naar beneden. Van de wing. Naar beneden met zijn ton. Ik ben al de loert op het luidel op dek om het dek hem erin te zetten. Om met mijn vak te zetten. Vak aan de andere kant. En achter het Lidse been zullen we de 10 soort leren ook komen. En hier zullen we dat Diana Visser, Gautam scootje, de beneden met zijn ton onderhelt. We hadden er al volle vaker nog van de week. Zij kent dat in haar... nou, het skip er alleen nog eens keer dat prachtig mooi waren. Zag je dat ik oefen hier? Exact. Boothandeling is hier heel belangrijk. Precies. En mooi, alleen maar, voor hun is alleen maar rond. Ik weet niet wat er is maar dat moeten we dan eens even uit. Iets niet vinden, ja. Er is niks met noord te krijgen, maar gewoon rond te zietje de beste slagen. En, ja, en ik sta een manoeuvre om mijn tonnen heen. Eigenlijk mag je dat dan zodanig beheersen dat het, als je alleen nog binnen, dat het wel perfect is. Ja. Er geen fouten maatje en niks bij aan. Snel iets houden. Friesland, het breedste skip van de vloot. Met je tam mooi een beetje broers voor de kop. Die ben ik en rustig om de tonnen heen. Ja. Had ik in de SKS hield heel lang, een Lodewijk meter. En in de IFKS weet altijd het scootje van Wergeer. Een meter en nou weer er inkwarten. En zielt Sebastian Milt en daarmee. Inkwarten zelfs. Inkwarten om in de Lidse A te krijgen. Ja. Het is de bemanning van de Friesland. Die zielt er voorheen altijd met Koos Lammer bij. Nou, die is er ook al zo lang bij als dat we ons herinneren kennen. Maar die is... terwijl je stopt. Ja. En toen is die Skassel, Sebastian. Die had zijn, ik wil het stokje willen nemen, maar dan graag in de Lidse A. Aha. Dus misschien een stuk wat er vroeger tussen zetten is, dat is dan bijhellen, zeg maar.
Nou, Ja, of- dat misschien wel beter uit de Eastergang. Ja. Of ergens in de tuin. Ja, we hebben het Scootjemuseum hebben ik zo'n stuk staan. Ja, heeft dit een stuk. En dat is het stukje van het oude schip van Age Banstra. Ja. We hopen op welvaart dat het nou Juist. het scootje van de Zuidwesthoek is. Juist. Je moest Ja. er wat inkwarten Ja. in dat stuk dat zit in de tuin van het Scootjemuseum. Je zult bij de Tietsoort leren, dat is ook wel mooi om te zien, die krijgt wat hoger dan de opstekker. En de opstekker reageert natuurlijk al wat, want Ja. er zit toch een heel groot verschil in die grutten van die turen. Dus de kans is nog heel groot dat de opstekker in In de leiter komt in de en leiter dan komt ja. en dan in de gang eruit. Ja, we zullen het hier ook heel mooi. Ik zou gaan zeggen, ja, je wat meer omhoog. Ja. Juist hem nog de kans. Ja, let hem net samen door die hinder in. Hè? Nee. Valschip van de Zwannenblom. Familie erop. Ja. Vriendje, duidelijk. Misschien jaren ze wel nu, Johan. Laat dat Kel, zeggen. ja. We zijn nu bij het uitstel erbij ze wat een uren onderwijs. De wedstrijd iets minder. En we zijn in de vierde de eerste skipper van de Grutte Aal. Die wil natuurlijk ook even iets Oefening, ja. even zien hoe liep het op het maar. Ja. En we hebben krijgt Tascoten en dat betekent dat de finish van de Lietse A 3 Lloyd, ja. Kind Diana Visser dat nummer 1 behouden, want dat had ze wel even nodig. Zeker. Wat voor het klassement. Voor de klasseman budget, ja. Ja. Ja, dat denk ik al. Dat ze nou, maar we moeten wel gekke dingen doen om dat... Ja. Dit is Famke, die mooi het cruiserek in, welvaart, een beetje daaronder. Dit is Famke, dat is ik zo'n oude SKS-skip. Die had tot 83 de hele mannen weer dat. Oh, zo, ja. Ze kon er net vallen maar worden. Nee. De enige prijs die de hele mannen dit skip dus ooit in de SKS won, had is de originaliteit. De originaliteit. Nou ja, het ik wat. Ja, Zie dat je is vertellen. mooi. Het ik wat. Ja, er zijn heel veel van die skip met heen en weer scoot. Nou, dat, ja, dat is met de pool Pixano. Dat, Ja, de jonge Jan. Jonge Jan. Van de Moorsiel. Ja. Ja. Een van de mooiste skip, maar altijd nog. De mooiste kop. No? Ja. En is je wat er nooit van maakt? Bouwt in 8 jaar jongens. Dit is het oudste skip van de vloot. Van de vloot, ja. Ja. Dat kan toch een kop, hè? Is het? Ja. Is net in Friesland bouwd. Het is in Briltil. Briltil, ja. Barkmeijer, Briltil. Barkmeijer, ja. En toch met de Meidwan. Ja. Dat is zo bepaald bij de IFS. Dat is een skip in Meidwan. Met een Grainse kop, deze. Ja. Dat is stugger. Ja. Dus wel meer. Toch even een stokje in de vak erbij, want het Ja, pakt model net shirt, echt zak er niet. toch in, zie je dat? Ja, als ik dan als jachtskipbouwer dan shirt naar, hè, dan is alleen naar die wedstrijd, maar ik zeg als een skipje, ik hoe die kop eruit shirt, of die kont eruit shirt wisselen, is het een mooi skip, is het geheel mooi. Nou, zo, dat had eigenlijk niks met die wedstrijd nodig op dat moment, maar ja, ik ken het niet, hè. Dus, Nee, maar dat is natuurlijk ook Ja. een wezenlijk onderdeel van het Ja. scootjesiel. Ja. Ik ben al een beetje gek van skippen. Ja. En hoe die bouwt binnen. Dan zullen we daarachter in de Lutgerdina smelterkamp, die keer door Stag. Ja. Hier de stuurbootslag in.
zorgen dat ze daar heel hoog onder wind zitten. Dus ze zullen een stuk hoger dan het Lietse Famke. Er zit een verschil in de hoek ten opzichte van de wing. Hier is het weer aardig gelijk. Maar misschien hebben ze wel zien dat de wing wat draait. Het is natuurlijk wel belangrijk om in die laatste fase van de wedstrijd... Nog even wat Peter Pak vertellen. Nou, ja, en een goede keuze in te maken. Ja. Ja, het laatste rakje met bij zijn natuurlijk dan. Wat probeer je wel? Lietse Famke die krijgt de wing, dat krijgt wat minder, want die zullen steeds meer afvallen. Dus die kon wel eens in een verkeerde slag zitten. Slag zitten, ja. Joost Terpstra die zit al in het onderwijsrek. Hier hebben we de Nijenday. Harm van der Weijden. Tweede plakje op dit moment. En hier zien we het vriendenskip, de Dreg 1 in het skip en die leidt bij de bovenwindse ton. En die heeft inmiddels de vlag erin. Dat het tijd is om te finishen. Finishen, ja. Hier zien we Diana Visser. Gautam Scootje. Ja, die lijkt het nou toch wel op een overwinning aan te stellen. Ik denk het wel. Ze moeten even het gat dicht houden bij de finish straks. Maar ze leidt Sanne voor. Ja, ik denk dat ze bouw. Nee, want die koersen de mooie bouw. Toen Kees Jonker daarna begon te zien met skip wiet. Zullen wat te wiet. Te wiet, ja. Ja, het is zeer wegen. En hij zielde toen van balk. En hier zou tekenen een balkje. Dus hij neemt in de tijd het skip altijd het balkje. Concentratie aan boord. Ja. En adviseur achterop, is dat? Ja. Ja. Ja, maar zoals wat dat is, joh. Huh? Niet zit. Nee. Het is ik heb net verkeerd, dat Rinus de Jong. Ah. Van jou. Ja. Ja, en nog een belangrijk verschil met het IJsselmarwetter. We zullen drok de pijlers onder het werk. Ze willen maar zo diep mogelijk, maar ze maar net in de groen. Net in de groen zitten, nee. Want het is een venige boeien meer, hè? De veel zit ik net direct. Nou, roergangen kan het wel gauw veel, hè? Als ze dicht bij de groen zitten. Ja, als het zwart echt in de groen zit, dan wist als het ware een beetje op die as lutsen. Ja, dan kan je het vernemen aan het roer, hè? Ja, dan wordt het skip afvallen van de wienouw. Het is alsof met een rupsvoertuig, maar die een ruchter rupsremmers. Ja, een beetje remmen. Dat gevoel krijgt het een beetje. Ja, en de gang eruit. Erik zal met Diana de hele tijd omhoog zijn in het tuig. Je let alleen maar op het tuig en op een snelheid van het skip. En de adviseur die... Maar goed, de adviseur is nou hartstikke hij is nou clear, ja. Ze zullen op een toonhoud dit keer. Als die adviseur nou begint erop en drazen, dan is er wat mis. Dan dat net. Dat is belangrijk, hè? Om een rustig beloop. Rustig, ja. Dat iedereen zijn ding doen in opperste concentratie. Dan denk je het op met het water. Ja, onbedriegen. Ja. Zoals maar als er een van de oren kanshebbers los is, dan weet ik gewoon de rest achter zich te leggen. Precies, vrije wink voor Lucien en dan alleen nog maar op de goede slagen. Het belooft nog een mooie weekend te worden, want er zijn een heel soort potentiële winnaars in de Lidse A-klasse. Nou, ze zijn al wist van de zaak. Ja, en ze zijn er heel blij mee. Dit is mooi. Nou, het is echt prachtig. Het debuut hier van Diana Visser. Ja. Vond ik nummer 1 te pakken. Prachtig. Hij zit er niet maar. Dit is een chauffeurtje. Prachtig. Ja,
Dit is Wacht, mooi. ik ken het nog best. Jo! Nou, gefeliciteerd. Ja, Huh? goud en mijn scootje. Ja. Diana Visser, de eerste plak op de Slettemer. Ja, mooi. En daarachter komt een Naida, jongen. Je zult de tonnen dwarszielen en dan nog stag en dan iets klapken en dan ben je direct. Ben je direct, ja. Nummer 2. Ja. En die doen echt goede zaken voor het klassement. Voor het klassement, hè? Ja. Ja, want die staat nergens maar op een tweede plakje. Ja. En we weten natuurlijk dat Jelle Talsma bijvoorbeeld wat achterin Ja, zit. laat maar het achterin in het middenmoot. Dus dan, Naida die doet je hele goede zaken voor het klassement. Dus het is altijd, het is nog 4 dan Lemmer. Maar goed, Ja. het tweede plakje is maar ik heb nou zien, er zit heel wat rond, hè. Jelle Talsma, er zit heel wat rond tussen. Maar je moet er meer zien, de skippen die bij hem zitten, van hoe die in het klassement zitten. Nou, zo, waar je daar nu uitkomen. Ja. Nou? Nou ja, het tweede plakje is altijd goed, hè? Maar de plak is altijd goed. Het tweede plakje is altijd goed. Ja. Je hebt net juist nog, we lezen het ergens dat de Makkamers die het in Staren won, die in het zien in de eerste winning of nog een Jelien. Ja. En Ja. daarna ben ze nog een keer kampioen worden. Dat betekent dat zij een keer kampioen worden binnen Zonder een keer eerst. Ja, maar dat kan. Als je geen protest aan de kant krijgt en dan kun je heel veel komen maar je tweede, derde plakjes. Ja. Maar nou moet ze er wel even om denken, want we zullen daarachter ik al even de Lutgerine Smeltenkop aankomen. Je hebt natuurlijk de gong erin, het is al een fotombedrijving van me en die kan echt net één keer naar de finish staan. Nee. Maar die stag kost tijd. En dan komen die achter opkomers, die komen snel bieden. Ja, dat Ja, is, ja, dat is allemaal clear, hè? En die in de shirt zenuwachtig achterom vanzelf, want hoe? Nou, ze gaan skippen stag en weer op gong, dus Ja. het tweede plakje is nou wel wis. Het is wel wis, ja. Ze slaan nog net op gelukken, maar Nee. ik ken het niet meer. Nou. Nou, ik ben jij al wat, ja. Ja. Nou, ze zijn er hartstikke blij mee. Ja. Toch? Ja? Het tweede plakje. Ja, dat Nee, daar Harm van der En Weijden. hebben ze bij de boot maar op de rem achterop. Dat, Ja, ik nog, ja. ja. Dat is ook de uittelling, dat ding. Nou, dan zal straks op de nummer 3 zult de Lutgerine Smeltenkop er ook komen. Ja. En daar vlak achter. Het bootje doet ook al heel lang maar. maar. Valk ik nog in de buurt, dus ja. nou, dit wordt nog spannend. Dat is nog spannend, ja. Ja, want de Lutgerdina die met voren gaan op deze Famke. Dus als die erboven draaien kunnen, de Vadelken, dan ben ze. Ja, ik heb het erachter horen. de plak, maar dit wordt nog even heel spannend. Eigenlijk de enige mogelijkheid voor de Lutgerdina de Smeltenkop om hier te te worden, is dat ze vader Lietse Famke dan maakt. En daar liep het al op. Ja. En dan kun je Lietse Famke dwingen om terug te zielen, zodat de Lutgerdina zelf Altijd wist hoe die als eerste aankomt. Ja, dat is wel heel betiet. Ja. Ja, maar ze laten wel Nou ja, boppen. goed. Dat het Lietse Famke terugzielen kan en daar geen hinder van had en er niks aan de hand. Ja, die komt er net onder droog. Nee, en ondanks dat het Lietse Famke eruit nou op gongzielen bloedt, ze maar de beide nog een keer door stag. Ja. Maar de Lutgerdina is zat dicht bij die tonnen. Ja, die gaan zat wel in de draai. Ja? Ja, maar in mij de fine stond net rijtje Nee, natuurlijk. precies. Nee. Dat is een hele grote gok wijzen. Maar ze hebben ook de controle over het Lietse Famke. Hè. Ze zit tussen de ton, Ja, die kan nooit... tussen de finish en de tegenstander. Dat is eigenlijk een beetje wezen worden. Maar dit kan nog terug bij elkaar. Ja. Ja, dus maar een beetje te wijzen en dan komen ze net voor langs nou en dan kunnen ze erachter langs draaien. Dan Het foto stag heel gretig. Ja, zonder gang. Ja, want je wil naar die finish, maar Ja. Lietse Famke hiermee gong. Rip 1 spannende finish. Rip 1 spannende finish. Zie je? Ja, zo. Zie je? Dus zo, de Lietse Famke hier inderdaad meer gong. Ja. En die, de Lietse Famke wil je trailen, ja? Want Ja. die zit dichter bij de ton. Hoe dichter als je bij de ton zit, ja zo. Ja, zie je? Ja. Ja. Nou, dus Ze ruist hem net. Goed Dus, gedaan. ja. En eigenlijk wie dat misschien wel Dus komt een krabbelend. Ja. Prachtig. Dus het was skip. Ik ben heel goed om elkaar wegen.
En dan hebben we de eerste fjouwer nog aan. En dan gaan we nog naar Maaike toe. Zullen we er wel van naar hoog komen. Het Gautemer scootje, mooi skipper Diana Visser wint het de Lietse A-klasse bij Sleet op de Slettemermaar hierachter. En daar zit ik een bijzondere gast aan boord, nevens mij Rinus de Jong, die trekt nog in de SKS-zielde op Jouwer. En naast mij zit Sybren Gossen, skipper van de Iertswel, zielst in de C-klasse. Ja, klopt. Ja, wie een verrassing dat Diana hier als eerste door de streek ging? Nou, ik denk het net. Het is best wel een vrij snel skip. Het is een breed skip. Ze heeft een hele ervaren bemanning. Het is mooi. En Orines heeft zich een hele goede adviseur. En ze kan zelf ook goed genoeg zielen. Ja. Wie een leuke wedstrijd om te zien? Ja, ik vond het een hele leuke wedstrijd. Het was heel wisselvallig. De eerste in de top natuurlijk, dat het heen en weer scoorde, maar ik in het achterin. En de wind draaide hier en daar wat. En ze moesten de tonnen verliezen. En ze moesten gebruik maken van de blauwe tonnen. Om het natuurlijk al wat eerlijker te maken. Ja, want wat houdt die blauwe tonnen correct in? Nou, maar die blauwe tonnen kunnen ze ervoor kiezen om de route te verhoren. Daar kunnen ze dan gebruik van maken. Omdat de wind bijvoorbeeld draait, zoals je hoort. Ja. Wat mij opviel is dat degene die de oude dagen voorin zielden, die lieten nou wat meer achterin te zielen. Dat klopt, ja, dat klopt, ja. Die liet misschien hier en daar wat zitten. Ja. Want de Zwannenblom, Abegeerste Scootje, hier er ik meer van verwachten? Ja, dat wel. De eerste onder Zwannenblom, ik wil dat die kwam dan wel redelijk daar uit de start bij, maar die had misschien ergens liggen litten. Hier in de hele wiens rak of zo. Ze gingen eens vierde om boven in zijn tonnen volgens mij. Maar daar heeft het misschien wat litten zitten. Ja, en had het nog mooi te maken dat we een beetje een oren wien kregen? Want in het begin lieken er best wel weinig wien te wezen. Nu is er alweer wat meer. Je kent met je ziel stroppen. Heeft dat nog invloed, hoor? Ja, misschien. Ik weet niet wat iedereen die het om het skip en wat ze verloren hebben. Nee, maar als dat zelf bij die zelfjust, als de oren. Ja, nou ja, als de wien verhoort, als het al wat meer erop begint te wollen, dan zet je het er al wat vlakker op. De hals meteen wat meer terug, dat soort dingen. Maar ik denk dat iedereen dat ik zelf ook goed begrijpt. Jawel, ja, maar dat wat er dan gebeuren. Als we even naar de wedstrijd van de Moon zegt, dus de best sexde worden, als het goed hè? Klopt, voor de tweede keer zegde. Voor de tweede keer sexde? Ja, dat is ook een hele prestatie. Ja, zeker, lekker constant. Ja. Tevreden mooi? Jawel, we zijn hartstikke tevreden. Het is dus eerste hier. En ons doel wie eigenlijk, ik wil om in die top 6 te bedaren eigenlijk. En tot nu toe gaat het best wel goed. En om lekker constant te zielen en vooral vrij zielen. Ja. Net in rare situaties komen. Nee, want dat gaat nota best goed. Ja, dat vind ik van wel. Ja. Nu komt dus in de IFK als skipper bij de Iertswel, op het Iertswel. Heeft u een beetje een bemanning zelf samensteld of kregen ze dat al bij? We hebben de bemanning inderdaad samengesteld. We hebben op het skip ik oude bemanningsleden van de Jonge Rijn, hoe het skip eerder heette. En die kennen het skip goed en die kennen goed met het skip omgaan. Dus dat is natuurlijk ook wel heel plezierig. Ja, wat voor skip is de Iertswel? Het is een Roze van der Meijden. Oud in Jontje Zoon. Jontje Zoon. En dat zijn mooie skippen? Ik vind het persoonlijk een heel mooi skip. Ja, wat is er zo mooi, jongen? Ik vind de kop heel mooi. Het is een heel snel skip. Hij heeft een mooie lijn. En dat eigenlijk. Ja, en een mooie lijn, dat betekent dan dat die lang is? Of? Er zit een mooie zeging. En wat houdt dat correct in? Zeging is de kromming van het skip. De kromming van het skip? Ja. Ja, dus dat kist wel heel mooi. Ja hoor, ja. Er zit genoeg gong in het skip. Ja. Even met een goed maar leren omgaan, hoe we draaien, et cetera, dat soort dingen. Maar daar komen we wel uit. Ja. Hoe is het nou om in die C-klasse te zien met toch een heel soort debutanten, mooi, echt goede scootjes in zitten? Ja, dat klopt. Hartstikke leuk. Het is de regenklasse ook net zitten, maar het is er zit een snelle skip in. Ja, dus als het in een oren hierin stapt, wie is het misschien meer komen? Dat weet ik net, misschien wel, maar we vinden het leuk. We zijn er maar begonnen en we hebben er een beeld willing. Ja, en een soort strijd tussen ik. Ja. Die namen Iertswel, waar komt dat bij? Want het weer de Jonge Rijns, waarom is die namen verloren? We hebben de namen verloren omdat we natuurlijk, ik wil graag binding zochten met het dorp. En Koudem staat bekend om de Iertswellen die er vroeger en nog steeds zitten. En vandaar de keuze ik.
Ja, en mag je dat zelf betinken of met het maar een bestuur? We hebben dat maar het hele bestuur betocht. Ja, dus dan winnen we wel gauw uit dat het een passende naam weer. Ja, zeker. Ja, nou zorgen we correct hebben de Lietse A jongen. Doos is nou in de Grutte C, om het maar even zo te zeggen. Wat is die ondervinding? Wat voor ervaring heeft u in de IFKS? Qua bemanning? Ja. Ja, nou ja, ik heb zelf 6 jaar op een jonge Rijnshield. In de B-klasse, maar ik in de A-klasse. Daarna heb ik op de Grietje Obersvaart. In de A-klasse en in de B-klasse een paar jaar. En daartussen terug heb ik nog op Jouwere Shield, Marines. Vorig jaar nog en ik op Langwarm, maar Jaapswagen. Ja, dus een soort ondervinding zowel in de IFKS als de SKS. Stel ik een adviseur mooi? Ja, ik heb zelf ook een adviseur mooi. En dat is heel belangrijk. Je hebt een adviseur nodig om te zien niet veel wat gebeurt er bij de start. Voorop heb ik mijn huid, dat gaat hartstikke goed. En achterop heb ik Floris. Ja, en heeft een goede communicatie mooi? Of is dat een beetje naar... Nee, dat gaat hartstikke goed. We kennen elkaar goed. Floris ken ik al heel skoft. En uw huid heb ik al skoft in mijn shield. Ja, hoe is dat met die huid? Ja, goed. Dat gaat hartstikke best. Mooi. Nou, ik hoop dat die de plakjes dan vasthouden is. Of nog beter voor zelfs. Of nog beter, ja. Wat is het doel? Voor. Het doel? Nou, dat is in de top sowieso niet eigenlijk. Topsize. Ja. Nou, ik vind het een hele prestatie dat 3 keer seks de worden wist. Ja, toch? Ja, schitterend. Hartstikke mooi. Succes morgen ik weer, want dan wordt er gewoon weer sealed. Dus je net te lang in de feesttent, denk ik. Nee, zeker niet. Nee, dat moet maar net, want we moeten hartstikke betierd. Ja. Dus het moet wel gebeuren, zeg maar. Ja, en het draait uiteindelijk om het sealen. Zo is het. Mooi. Dankjewel. Leuk dat je weer is. Dankjewel dat ik ben. Een gast wie dat skipper van de IETSWEL. En dan geven we zo dadelijk naar de Grutte A-klasse. En het commentaar komt uit van Jaap en Jens Jongsma. Een soort willen. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder hand, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind.
That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerte laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Roerij. www.idema.nl. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jong beroept. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wisselt alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, IDEMA Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Vrouw Sleert, dus laten we maar, goeie midje. Mijn naam is Jens Jongsma. Naast mij zit een bekende van mij, Jaap Jongsma, welkom. Dankjewel Jens. Waarschijnlijk al vies dat ik een beetje spannend werd, maar... Nee, dit is minder spannend dan de oude 104 dagen. Kijk maar eens, het is mooi relaxed op het stultje, mooie beelden voor de neus en proberen zo'n mooie mogelijk commentaar te leveren. Dat iedereen er een goed beeld van krijgt en even wat achtergrondinformatie. Dus helemaal prima. Helemaal prima. Misschien even een liedje inleiding, net al te lang, maar wij ben je het weer even voor het eerst. Dat hier even een reden. We gaan
krijgen ze de gebroeders Brouwer een liedfeestje op Heerenveen. Na jou rond de 2 weken. Maar het is mooi dat we hier nou hoe het wij wijzen kennen. En dat wij uiteraard rond de 2 dagen, 3 dagen de IFKS gewoon mooi mij volgen. Dus we zijn mooi op hechten. En zo altijd liek het, bloeit het winstje nog wel knap steer. We berichten binnen voor deze middag wel wat een oude nimmende wien. Maar zat wat op beeld. Ik zag een bloeide vlag een mooi strak aan de peel hingen. Dus dat is een mooie voorbode volgens mij voor een leuke wedstrijd. Ja, zoals wij boven Dekse Kevichenko en krijg dat de Marizade vult met druk en wien. Dus wat dat betreft is het binnen alle ingrediënten aanwezig om het een mooie wedstrijd te matchen. En we hebben de 10 minuten zijn jaren. Hebben we de cilinder 2 op het stadsschip in beeld. Maar daarbij de groene vlaggen. Wat voor baan krijgen we, Jaap? Dan hebben we Olympische baan rugsom, oftewel eerste meeteken met je stuurboot ronde. Dus dat is een driehoek. Hier mooi in beeld. Ja, dus hier, het is een rugsom, dus eerst een driehoek en dan weer naar boven en dan de lus naar beneden. En dan werd naar boei nummer 1, alle merktekens, stuurboot ronde. Luid en duidelijk, liep het mij. Dan is de vanuit een start, bovenste merkteken stuurboot omronde, is het natuurlijk zaak om in ieder geval vanuit een goede kant vanuit de startlijnen te komen. Maar vooral om een goede kant vanuit de eerste boei te komen. Daar stuurboot om. We hebben in de vorige klasses ik al wel even zien, terwijl we hier de camera aan boord zoeken bij de makkamers in Holle. Wel belangrijk hè, om die positionering en de kerst wel iets oerharen om op stuurboord op die bovenboei aan te komen. Maar dat in mijn krek even hoe het veld zich in het eerste rak ik verdelen giet. Uiteindelijk oerhard is net per se heel erg, maar je ziet feitelijk gewoon een heel aantal meters meer. En dat is natuurlijk net wat je wil. De zuinigste lijn is vaak het beste. Klopt. Wat je natuurlijk ook altijd meespeelt, dat je met een serie bezig bent. Hè? Dus je met je risico's en je kansen verdelen en afwegen. En dat houdt in dat je bepaalde dingen, dan mag je iets meer rond de oer houden om de risico's wat minder groot te litten. Dat is al wat meespeelt in zo'n eerste rak en vooral bij zo'n eerste tonnen. Maar goed. Wij kennen het wel even door de start, hè. Dat is natuurlijk een procedure wat je goed uitvoeren moet en wat van wezenlijk belang is om goed voor te komen. Hoe denk je dat aan boord bij Heerenveen, Jens? Ja, leuk is het vreemd, Jaap, omdat het zelf ik bij is. Nee, het is, we kennen het in die zin wel even een beetje bij de hand nemen. Even uitlezend hoe wij het aan boord verdeeld hier. Dovi is achterop, je ziet ze. Ik zie het voorop. Op de uitkijken en het tactische deel daar. Dus wij dat mooi opsplitsen met z'n beiden. Nou, het leuke is om even je mee te nemen in zo'n procedure. Hoe gaat dat? Je gaat eerst eens eventjes van tevoren eens even inzielen. Wij hebben dan bij de SKS natuurlijk de romte. Hier binnen nog allerlei klassen aan het voorzielen. Dus echt een hele route eerst al even varen. Kerst hier net van. Maar uiteindelijk maken ze een keuze qua positionering van waar willen wij lezen, waar willen we starten. Wat vinden we belangrijk? Het startplak of is de romte die je creëert om zelf goed voor te komen het belangrijkst? Nou ja, dat is inderdaad een procedure die je volgt. En wat je dan, de plek van de startlijnen is wichtig. Dus dan ga je even langs, breng je even in kaart en dan bepaal je mij de man voorop en met de skipper ongeveer de positie waar je starten willen. En dan is de positionering werd eigenlijk via de skipper en via Siets en Dij. En het laatste stukje dan pak je het zaakje weer met z'n tweeën op. En dan probeer je op de juiste manier, met de juiste snelheid, op de juiste plek weg te wezen. Eigenlijk kort samengevat. Ja, en dan klinkt het net iets heel ingewikkeld, maar in de praktijk is het best nog wel even een kunstje om alles erin te litten, zodat je het als plan hier, want je bent net lenig. Dat ben in dit geval nog
nog 15 oren die ik een plan heb. Ja goed, het moet allemaal wel uitvoerbaar wezen. Maar goed, dan gaan we natuurlijk zien hoe dat Aasten allemaal gaat. Misschien is het nog wel mooi om even je mee te nemen naar het klassement tot nota. Hebben ze de sterke Jerke mooi, nou ja, 4 aan kop, maar in ieder geval mooi bovenin mijn 1 en 2. Hiltje baas, mijn fjouwer en een 1. En een 1 zit ik als eerste plak, maar ik krijg natuurlijk 0,9. Het eerste maar mijn 2 en een fjouwer en een vrouwen Jantje mijn 2 keer derde plakje. En dat is juist toch wel een voorzichtige skifting in de top, dat die toch eigenlijk alle fjouwer constant voorin zitten. En dan is het hoe het serieziel, daar ging het krek al even door, is dat wel een heel lekker begin hè, voor die groep. Ja, zeker weten. Ik ben toch een hele beetje los. En wat natuurlijk ook meespeelt, als je misschien nog eens een wedstrijd die eruit valt. Zoveel kansen hebben de IFK's net. En binnen zo'n wedstrijd met Wammutten. En ja, dan moet je toch even snel zitten. Dus dan via dat rijtje even nou, de jonge Jasper op 5, de Loek op 6, Grut op 4 en Ulbeswagen met de Waakstone op 8. Ja, dat is kaart 1 van de 2. En dan hebben we natuurlijk de onderste regionen Aasten. Dus zo het net al te gelukkige begin van de Grutte Geert. Natuurlijk de eerste wedstrijd pech aan. Toen was de wedstrijd, nou ja, ik pech aan, wordt de wedstrijd uitzielig kent, maar lijn er heel aardig bij. Maar ben toch een aantal omstandigheden nog even opzakken. Die had wel, zouden we in de Lemmer al een mooie check voor punten. En voor de rest die er daarboven natuurlijk, hè, van nou nummer 1 tot nummer 15 stiert 4 punten verschil. Dus dit zit aan alle kanten dicht bij elkaar. En ja, nummer jongen, hè? Ja, uiteraard. Ja. En nou had er rekening mee dat je haast natuurlijk bij een voltooide serie, terwijl we hier de 4 minuten zijn al jaren, denk ik. Ja, je minste wedstrijd outlook, hè? Dus dat is iets voor latere zorg. Juist. Terwijl we zorgen dat we inmiddels binnen de 4 minuten zitten. Als je de buitenomregel, die vlag ik alweer hingen. Ja, ik wil de Japaner neemt. Een Japaner is waarschijnlijk een witte vlag met een reedstipje erin. Maar ik denk dat deze benaming uit de Lemmer ergens wij komen. Maar een die wat kleuren blijven weer. Jan Pander heb ik wel gehad, Jan Pander. Juist, Jan Pander. Maar in elk geval, dat betekent, als je te bedienen binnen, dat je buitenom waarom moeten. Dus dat zijn extra meters. Om al aan te gaan vanuit het comité, jongens, wees iets voorzichtig met starten, want als je te bedienen binnen, ben je buitenom en dus ben je in nadeel. En buitenom is altijd waardeloos, maar dat is voor degene die natuurlijk onderop het lijnen staat of helemaal bovenin nog wel iets makkelijker. Stel dat als die in het midden vertrekkers en de wust erboven drukt, dan hebben we wel echt een probleem. Want dan is het zowel links of rechtsom is het nog een heel lijn om überhaupt weer achter de linie te komen. En dan kun je bij normale omstandigheden volgens mij al wel gerust is dat jouw wedstrijd beladig zield is. Ja. Dus daar is voorzichtigheid geboden. Als je hier de ST al redelijk op zijn plak lezen, die leid ik mooi op zijn plak, maar die leid ik stil. En die lezen toch al wel redelijk dicht. Hebben ze hier links onder in beeld het indringboeitje. Ja. Dus die lezen daar al redelijk betierd. We maken hem eens eronder. Hier de track and trace mooi in beeld. Zoals toch de grootste groep op het stuurboord nog zijn plakjes zie je. Zoals bij het schip. Hiltje baas, de Raderhoek en de vrouwen Jantje. Zoals daar al wel lezen. Nou ja, goed, dat is maar krek even hoe hard die de afstand tot de line, tot in het laatste deel. En eigenlijk varen alle oren door het stuurboord en die varen in naar de jongens die al op bakboord heel lezen. Eigenlijk al heel erg op tijd. We hebben nog een liedje 2 minuten tot de start zijn. Dus het wordt wat spannend hier en daar. Nou, en dan hadden we het zien vanmorgen ik al even in hun verhaaltje er nu goeren. En dat is leuk dat je 2 skippers antwoord hebben van ja, wat is nou je positionering? Hoe wil je het liefst in komen varen? En die zijn denk ik, jongens, zorg je ervoor dat je in ieder geval zelf de rondte creëren. Nou ja, dat is hier Bob en Hien waar ze nou lezen. Ja, die rondte om even lekker op gang te zien, die komt er waarschijnlijk net. Dus dat is, zul je hier op een zwitten staan, echt letterlijk op een zwitten staan. Dus letten we maar, is redelijk ondiept. Dus de kerst hem eigenlijk daar lezen en nou ja, en dan lees je daar parkeerd. Dus dat is wel
op zich prima om je positie. We hebben nu in de laatste minuut prima om je positie te handhaven. Alleen je moet op die het wel weer op gang zetten komen. En dat is... Want het windje is tin, hè, daar zeggen er nooit weer een hele beetje uit, heb ik het idee. Onder op de line wat meer druk dan boven. Maar het is nog een kwestie van, Sjen, dat je wel de snelheid krijgt om goed voor te komen. Hier is de redbad, komt hier de beeld in schoon. Zo de K van Jimte Koopmans alvast in beeld. Hier bij de Makkemers aan boord zie je dat het langzaam zield worden gaat. Grutzel gaat al wat aan, Fok gaat al wat aan. Ja, varen. Dus die beginnen al gang te maken. Dit is een mooi shot. Prachtig mooi op de Sjen. Heel mooi al achter Lina nog steeds. Jester Mark komt er wel redelijk met het neusje tussenuit. Die vaart op 10. En die had dus ik rond te onder hem, hè, om nog eventueel een beetje gang te zien. Dit is helemaal prachtig. 8 seconden. 5. Hij ging al hele terugroep. Dat is prima. Los. Je ziet de grote pier helemaal bovenin bij het schip. Die moet hem even in de wienerbronnen litten. Maar die zal hem haast op die waar het bekje vol aan kennen. En dan liep het team maar redelijke vrijheid wel een beetje verder weg. Maar zet Alfred wel helemaal op slot. Kom je daar dan bij? Dat is de vraag. Hier achter de ST, hè, daar zijn we al die lijn redelijk betiert te wachten. Alleen de shows dus dat die net... Die hebben net meer die snelheid kent die de rest wel, bij de rest wel met fut komt. De Jimte Koopmans is ik mooi vrij fut in de midden. En voor de rest zit het zaakje redelijk verdeeld door de line. Hier de redbad is dus iets wat de dieper worden van de lette actie van de grote pier die daar nog tussen mocht. En we hebben niks yet of zien, dus dat liep het prima te kennen. De raderroep is, die is helemaal meer fut. Daar onderin nog, of daar bovenin. Dus je weet toch dat Jimte Koopmans in de midden wel heel mooi vrij fut is. Klopt. Die had de Hichter, die had de gang. Daaronder ziet ze Broersma. En daar tussen nog de Makkemers. Ja, en de Strieber had een gotje bij nummer 1. Die had ik al een vrije wien, dus die kennen hem erin laten. De bier gaat stuurbord uit. Ja, dat is een jouw gelukkige kans. Kraal in wat losser jongens. En misschien met ik wel een rondje meidje. Dat ligt er al op. Want ons door die scoort net zo aan eind uit. Dus dat zal het dan net helemaal mochten hebben wat zijn gedachten hier, denk ik. Eerste Mark mooi vet daar onder op de line. Ik de vrijheid, hè? Ja. Hier de middengroep, met de K van de Koopmans, boven de zeilen van Sietse Broersma. En dan hebben de Makkemers het iets dreger daarachter, die vallen daar tussenuit. Die Fox laat ik al wat. Nou, het is hartstikke nieuwsgierig hoe wie als eerste van dit hele groep de stuurboot klap in door te zetten. Want daar komt het uit op Del. Ik zit altijd in de eerste stuurboot klap, dat is eigenlijk de belangrijkste klap van de hele wedstrijd. Die moet eigenlijk vrij en raak wezen. Dan kom je een heel eind en we zullen zien hoe dat zich ontwikkelt thuis. Je mooi even inzoomt bij Jimte, mooi vrij fut, mooi gankje erin. En de Horaat Labora die daar nog vrij onder leidt, die hoort de Wienerik, Ulber die met de set daar nog wat boppen leidt. Die had ik de vrij, zou binnen wel een heel aantal toch wel redelijk vrij fut kwam. En een heel leadsgroepje net, nee, die had een mooie inhoudrace de meidjes in dat eerste deel. Dus als je hier het onderste gedeelte, en daar leidt de Go nog helemaal onderin. Arjen de Jong en bemanning. Dan Jester Mar, dan Herre, Hooghiemster met de Emmanuel, de jonge Jasper, Frenscher, de Strietber. Dan gaan we naar de Horaat Labora, dan de Makkemers, Jimte Koopmans en Jesjove Wietse Heerschop achter de vrouwen Jantje langs gaan. Nou, Jantje liep het wel aardig vrij te hebben, want die heeft snelheid. Je komt Ulbe in beeld. Dan schrijven we weer even totaal view van hoe iedereen zich een weg baant in het eerste cruiseduik. En dat wel zijn, hè, de eerste boei stuurbord om. Dus het is zaak dat ze gaan eigenlijk alle keer heel lang de bakboordsklap in. Dan kom je er aasten mij het risico vol bij dat je op stuurbord waarschijnlijk een heel eindje richting de eerste boei gaat. Maak het ook al hoe stuurbord. Liedsknikje in de vak, Peter Regen en let hem even aan, haal je. Je en de eerste maak uit in. Ja. Die kennen waarschijnlijk vet veel Del. En dan leid ik een wienbaantje, hè, vanuit de linkerhoeken. Dus die zitten er best wel lekker. Dus die had die rondte
onder op de line, de vrijheid zocht om gang te zielen. En dan leidt het daar dus qua positionering ik voordeliger. Dat zie ik, want anders kom je er op zo'n manier net voordeel. Dus dat is heel duidelijk, hè. We interpreteren mij, jonge Jasper, giet wat jeder de Sherbert klap in. Dus kom je ik die backward skip machine. En dus moet je ik wat meters meidje om over achter del. En dat zijn wel hele soere meters die je nooit weer om krijgen. Dus die ben je gewoon kwijt. Dus het is vaak ik het geduld helemaal links hou, ze 4 maal terug. En ze worden op een gegeven moment onrustig. Ze draaien naar stuurboord voet. Nou, als je dan het geduld opbrengen kan om die klap helemaal uit te maken, is vaak de winnende. En dan is het nieuwsgierig om te zien, al die eerste mark echt hoe stuurboord ver de middengroep langs komen kan. Het is zoals de verdeeldheid al een beetje in het veld ontstaan. Er gaat een groepje van 4 gaat naar de stuurboordkant aan. En voor zodat wij het op beeld zien links houden. En je ziet weer eerst maar in beeld. Die krijgen hem dus ik nog een eind beter. Sure. En daarachter zoals dus het gebeuren dat je op stuurboord, dan heeft net die vrijheid en dan komt er nog een peer aan. Dus de eerste maar die gaat hier vrolijk en blij in een klimmende klap, mij wien en druk, alle vrijheid van die stuurboord klap in. Ja, en alles wat erachter komt, dat moet of Deljaan of kan je niet net houden. Dus die eerste Maris die ben heel goed fit. En nou, ik denk haast door ik wel misschien een heel iets voorspelling geworden. Ja, ik gooi maar niet eens. Gevaarlijk, hè? Ja, maar ik zit eerst maar 1 om eerst. Hier zien we de Go nog. Die moet nog een keer weer draaien achter in beeld voor Jim de Koopmans. Maar deze man, de eerste Maris, hebben het in alle vrijheid en op druk. Hè? Dus ja. Dan, zeker met zo'n koeltje, je moet het schip varen laten, je moet er de gang erin houden. En wat je dan ik zo vaak in zijn eerste cruise hè, dat de wien is hier en daar verstoord, waar het noordweest is, het die wien toch weer even tiert nodig om weer op te bouwen. Daar het Jester maar in dit geval geen enkel hinder van. Dus je kan hem maximaal in de groove varen, op snelheid, wollen ze hechten, kennen ze dat ik. Zij ben de baas. Komt nou wel in je... Kost nou ik mooi zijn, maar er komt toch in een heel goeie de orenhoeken bij. En dan is het... ik was er een keer op attenderen dat ik heel vaak het woord naar Schierig neem, maar ik dacht toch, dan is het wel een Schierig wie daar bij komt. Nou, dat want de eerste die helemaal die orenhoeken uitging is, wie volgens mij, onder andere de Rade Roep, maar we hadden Sterke Jerke, ik ga net op beeld half vierder. We moeten maar even afwachten. Ik denk dat dat hem is, hè? Sterke Jerke, ja. Die komt er als een van de heetste hoe backboard wij. Show wij op de track and trace, show we die daarnet. Dus dan moeten we het even hier weer atrazen wat tegen die beeld. Komt daar zijn rugs in beeld. En dan show we eens even hoe de verhoudingen liggen. Stieber ik mooi vrij vet. De jongens zijn natuurlijk een beetje moeilijke start van de oude 100 dagen. Of tenminste de eerste 2 wedstrijden. En die ben natuurlijk gebrand om... ja, je wordt een mooie score op het papier te krijgen. En ja. Wat zeiden ze eerder al, hè? Je bent een serie aan het zien. Ben daar specifieke dingen voor te benemen dat je ergens om denken moet? Nou ja, je moet eigenlijk wel hele tijd in de achterrollen hebben dat je gewoon met een serie wedstrijden bezig bent en dat er oerlijk kansen ontstaan. En die komen de hele week wel. En je moet vooral de risico's beperken. Dus wat dat betreft, bij bepaalde situaties moet je misschien wel graag verdeld willen. Nou, is het kiele, moet je het gewoon net doen. Want in geval, stel dat je protest krijgt en je hebt al 2 net zo'n beste wedstrijden staan. Ja, dan komt op een gegeven moment een degradatiespook, komt ergens ik nog in de hol terug. En dat moet je eigenlijk net willen. Dus jou jezelf ik de rondte. We zien nog trouwens wel even dat Sterke Jerke toch wel redelijk achter de jongens van de Jester maar langs gaat. Dus die... Terwijl we hier nog even omzorgen naar de start. We zorgen de Grutte Pier helemaal bovenin. Toch nog tussen het schip en de redbad drukken. Nou, we hebben letters zien dat ze daar nog een rondje voor draaien. Dus dat zal reglementair net helemaal naar het zin wezen van de redbad. Schat ik zijn. Ja. En dan ben je, neem je of het dan hoe risico's hebben en een serie varen. Grutte Pier zit ik nog net 4 bovenaan.
Is dat dan een overweging waard om deze risico's te nemen? Precies, daar hebben we het kijken over. Dat zijn al de afwegingen die je meidje moet. Het is natuurlijk redelijk complex, wedstrijdziel. Je moet je concentratie lang vol even vasthouden. Je bent bezig met de bemanning, je bent bezig met het schip, je bent bezig met de tiert. Dus er komt een hoop op jou. En dan is het gewoon een kwestie van taken goed verdelen in de ploeg. Maar ik de rust bewaren en zien dat je goed voor het komen. Eerste maar inmiddels hier weer op bakboord. Die zal toch redelijk op lijn liggen, denk ik, als je daar draait van de boppenboei. Want je moet de stuurboot om, dus ze hoeven hem net te heljen. Dat is een goede iets om te vermelden. Hè. Dus je kan echt de zuinige lijn varen, de hoeft hem net te heljen. Zeker net als je in 2 gaat rijden halen, zal wel in de vrijheid komen. Dus je ook hier volgens mij met het blauwe zwemvestje achter op Tom Oosterhof. Ik zit, man, die kennen we. Ja. Die hebben we ouder dan 2 weken hebben die ik zien. Maar het is toch wel leuk dat de liefhebber in de meeste voren komt dat je er nou even een weekje of een paar dagen achteraan plakken. Maar het is mooi hè, hoe die zich uit een vrije start van onderen in met een, zoals je al zei, dus een hele goede vrije stuurboodshaal eigenlijk het veld oerstekt en dan weer op bakboord mooi eigenlijk gewoon zijn positionering pakt zodat hij het spul onder controle heeft. Klopt. En nou is het natuurlijk heel ervaren. Hè. Ik bedoel, je kan even rustig afwachten. Je wordt er wat minder. Kan je de wordenboot nog een keer oppakken. Wordt er beter. Ze zijn misschien onder de leelijn een regel. Wordt er beter. Dat kan je er dan gratis bij. En dan vaar je, als je op de ton al is, dan vaar je heel zuinig, met weinig meters, het eerste cruiserak. En dat is natuurlijk goud. We hebben, wat het mij goed is, uit de oren hoeken ik nog iemand komen die op stuurboord komt. Oren uit Dat is voor mij de oren uit Labora. Dat is helemaal nou achter Ulbe wat is hem met de zet in beeld. Dus die komt er ik nog bij en die komt wel echt op stuurboord op de hele groep aan. Dus die, dan hebben we een plakje ziekje en hopen op wat romte, dan is dat ook belangrijk. Sorry, ik heb in dit shot dat Jester Maar die het net alleen de vrije wien, maar die had er gewoon ik nog wat beter dan die jouw skippen die erachter lezen over dezelfde koers. Dus die vaart gewoon heerlijk vrij en mijn gangje erin relaxed naar de eerste boeiketa. Relaxed, tussen aanhalingstekens. Ja, het is een mooi gezicht. Er komt de Go, komt nog voor een clubje langs. Ik werd hoe stuurboord, dus die zullen laatst niet weer hoe bakboord zien positie daar pakken gaan. En je zag ik dat die fjouwer, die bent er gewoon een hele beetje aan het kniepen met elkaar. Dat je zei, dat is misschien een beetje gezichtsbedrag, maar die Go die het met snelheid de stuurboordklap die vrij is op dat moment, die pakt het op een goeie moment. En die had echt mooi snelheid in het schip. Dus ik ben haast benijd wat die stuurboordklap hem oplevering geeft. Dat is ook weer het moment van wanneer steek je oer en wanneer hij er rond. Hè. Dat is zo nou het hele veld. Ik haast wel redelijk op bakboord lezen. Nou ja, dan is er een moment om in vrijheid wordt in oerstek te maken. En dat is maar krek even wanneer hij er rond en de keuze ik voor is. Ja. Maar vooralsnog denk ik dat de eerste Martens dit vrij goede dieren hebben het eerste deel. En we eerlijk wezen met Sam Wedstrijd en Sam Winsje. Terwijl we hier een protestvlag sjuggen bij de Go in het wand. Inderdaad. Hoe, wat en waar, ons niet bekend. Maar we zongen de vlag al. En nou ja. Er is wat gebeurd. Ja. Hier de eerste Martens en het is inderdaad ook mooi op de achtergrond. Hier is het nog mooier te zien. Ze hebben wat oer op een boei, dus mocht de klap een beetje klimmend worden, kan je hem altijd nog wat opsnijden. Mocht de razen wat minder worden, kan je hem mooi hoe de orenboeg weer oppakken. Dus dat, het is misschien nog wel eens even duidelijk om even nu te lezen. Hè? En, je kan er net zien wie inzielen, dat wil helaas net. Dus je hebt een bepaalde hoek ten opzichte van de wien waar je sturen. Gitter in dit geval van de eerste maand, maar die leidt bakboord, wordt er wat minder. En je zoekt de regen in, dan moet de woordenboek beter. Dat is ik altijd wat je graag wil. De bananenslagjes, dus altijd een klimmende slag, ken het altijd. Maar dan vaar je de kortste bij en dan
daar kan net een snelskip eigenlijk zien op. Hè, dan vaar je de minste meters. Is het ook daarom dat je net helemaal de maximale hoeken in willen? Nou ja, de hoeken ingaan, dan zit er ergens een risico aan. Want als je hem verkeerd krijgt, dan ben je een heel lang eind heb je dan weer nodig om in de minder klap je meters te meten. Dus daar zit een risico in. Nou, zo mooi de eerste, maar ik doe het ook met mijn bewering wel het op te meten nou. Ik denk wel dat hij als eerste bij de eerste tonne komt. Sterker nog, hij je dan ook zowat om. Doordat je als kenner ik wil voor een stuk te zetten, dat is dit goeie... Dat hoeft niet. Dat is dit goeie journalist. Mooi. Lekker fit jongens. Dit is een fijn gevoel. En dan is en het... een mooi gat ligt het, want dat is dadelijk nou net iemand die daar echt bij in de buurt komt. Hè? Want dit is toch de eerstvolgende groep die we hier links in beeld joggen. Dat is toch de eerstvolgende groep die richting de boei hier het hele veld vaart. Bakboord zowat. Er komen nog een aantal die nou midden in beeld die nog een keer de stuurbeslag opheljen. Maar dat is een stuurbeslag van nog een lietstikje en daarna eigenlijk weer onder de zeilen van de bakboordskip. Want je zag links in beeld, ik weer de hele club van bovenaan aankomt. Maar die ligt al boven de boei. Ja, ik denk dat trouwens die nou richting de tonnen vaart, dat het een jonge Jasper is. En die moest hier in het eerste cruiserijk nog achter een peer langs, wat we zijn, zonder van de meters. Maar die had de vrijheid. Ja, maar wel de vrijheid. Die had hem waarschijnlijk vrij goed gedaan in het linkerdeel in deze positie bij van een cruiserijk. Dus die keurig is cruiserijkje. Komt je het prachtig mooi bij de tonnen aan, net meter te vollen. Terwijl ik denk dat het een streetbar is. Zo is het maar goed, Jens. Maar ja. dus dat maakt het net zo heel goed. Want die jonge Jasper leidt er ik, maar die leidt er iets onder. Klopt. Ja. Nee, jongens van de streetbar. De strijdbeer. En als je op de sterke jerk op stuurboord komen, die dus iets oer houdt, wat we eerder al zijn. Je komt daar op stuurboord bij een boei aan, dus hou maar wat oer. En dan met gang, nou ja, dan ben in dit geval die extra meters ben wel lonend. Ja. Want daar kom je wel mee fut. Daar neem ik geen enkel risico mee. Dan hebben we dus de opinion even voor het samenvatten. De eerste maar. Twa de streetbar. Met Steven Siesling. Sterke Jerk op draaien. Vlak achter. Ora et Labora. Sietse Broersma op Fjouwer. Dan draait de Go in. De Go. Keurig ziet. Ik klassementstechnisch. Ik wil een goede dag hebben. Dat is. Maar het vlagje in het wand. Dus die heeft ergens nog iets auto. Die grote groene kop van de Waaksdom volgens mij. En hier dus op stuurbord naar de bovenboei. De Emanuel en de jonge Jasper. Ja, die komen heeg in. Die komen heeg in. We hebben de Waaksdom op heel 6. Ja. Ja, als je nou rond de oer houden, dan is dit genoeg, denk ik. Hè? Ja, je kan er wel een cruiserakje tussen. Ja. Maar goed, geen risico. En ga ze erop. En dan moeten we eerst de lustbaan. Dat is eigenlijk 2 keer Romwien. Dat is eigenlijk een eerste onderdeel van de Olympische baan. Op zich net mijn favoriete baan, want als je een open delbaan hebt, dan heb je het verder rak, heb je kansen en kun je ze even kijken. Nou heeft iedereen het zeil stuurboord, ging naar rechts en zit er op zich net zo heel veel in, maar klaar. De eerstvolgende heel Wiense boei is natuurlijk ik stuurbord om. Juist. Dus je positionering is hier ook alweer belangrijk om je binnenkant boeipositie te houden. Terwijl we zorgen dat achter de ST en de Emanuel nou de grote pier op het zien komt. Ziet er, ik net een bekende niet achterop? Of vinden we dat verkeerd, Jet? Volgens de geleerden ziet de adviseur die oude ronde 2 weken op het Lauwerschuitje actief hier Jan-Pieter aan boord. Jan-Pieter Post. Zoals wij hem nemen, Jan-Pieter Post. Nou, hartstikke mooi jongen. Welkom bij de club.
Ja, mooi shot jongens. Laat ik even genieten van het beeld. Het is gewoon Friesland op zijn mooist. Het is een aanzienkaartwaardig plaatje hier. Schitterend. Zo hebben we het met z'n allen beleven. En mooi om te zien. Camera aan boord houden bij de makkers. Dat houdt in dat hij nou richting de eerste tonne gaat. Dat zou niet alles is, hè? Ja. Terwijl we links in beeld... die gaat er doorheen. We hebben de makkers. En dan op de 11. redbad. 12. Ja. Terwijl we links in beeld in onze live tussenstand treinreden vlagjes als joggen. Heb ik iets open zien mission. De Emmanuel had ik protestvlag erin. En de redbad had ik protestvlag erin. En dan is het voor de redbad een keer dat voor de start nog steeds hetzelfde verhaal is. Of dat ze eventueel letterlijk nog een situatie opraan hebben. Ik zou me voorstellen kennen dat het zien een gruttepier is. Maar die hebben we rondje draaien. Ja, er komt nog een vlag bij, Gruttegeert. Heb ik een reden vlag erin. Zullen we hier de jemte? Ertussen staan een tredje in de Raderhoek. Op dan maak ik je een rondje. Ja, die maakt een strafrondje. Dat zou best eens even het situatie met de Gruttegeert geweest hebben. Dan hebben ze alle keer om de boppenboei. Som ik hem even met hem op. Het zit ik links in beeld. Maar Jester maar op 1. Strietber op 2. De sterke Jerke op 3. Ora het Labora op 4. De Grietje Obers op 5. De Waaksdom op 6. Jonge Jasper op 7. En op 8. De ST en de Emmanuel. 8 Jochen. Gruttepier op 10. Makam hebben we op 11. Redbad op 12. De Raderhoek op 13, de deviatie stiet hier met Jente Koopmans op 14, maar die hebben als laatste erom gaan. Dus we hebben Gruttegeert op 14, Frenscher Utestriet op 15 en dus Jente Koopmans op 16. En als we dan even een lietse blik werpen op het klassement en de huidige tussenstand. Dan zien we even dat van de Fjouwer jongens, de Fjouwerskippen die los stonden, een beetje los in het klassement uit 2 wedstrijden. Daar zijn 2 van de Fjouwer, zitten we voorin. De eerste Marman op 1, die stond 3 in het klassement. En uiteraard de sterke Jerke, die 1 stiert, die is die wie als tweede om de eerste tonnen. Maar die is de streamer voorbij gegaan, zag ik. Dus die beide doen hele goede zaken. Die zitten er weer bij. En ja, zolang als je dat soort uitslagen varen kennen, dan doe je heel lang mee voor de titel. Ja. Klopt, en dat is wat krekkelijk even Noord-Haan hier, het serie varen. En als we dan even naar de onderste helft van het klassement joggen, dan joggen we Wietse Heerschop die nou 32 punten net. Ja, die kwam nou toch ik werd als 14e om de bopperste boei. Ja. Dus dat lijkt het net heel lekker. Gert Huisman is hetzelfde verhaal. Die komt als 15e om de boei. Die stiet ik onderin. Maar voor de Go, Arjen de Jong, die stiert momenteel op een 14e plak. Daar leidt het er wel heel keurig voor. Maar als 5e om deze bovenboei. Ja, dat doet hij goed. Dus dan zie je dat tussen elke plakje en elke positie zit gewoon een groot belang. Zeker in het feit, bij de SKS natuurlijk 12 weken Shields 11 wedstrijden. Ja, hier met een beetje geluk moest het in 4 of 6 wedstrijden, afhankelijk van de omstandigheden die er nog komende weken. Daar heeft net zo heel veel kansen en een foutje is gauw maken. Ja, en het is natuurlijk aan de andere kant zo, dat hebben we weer over het klassementenziel. Je kan maar beter wat voorin staan en de punten voor hebben dan dat je ze nog inhalen moet. Want gebeurt er iets met aflossingen of met winststeelde, wat verwaar ik. Maar dit heb je maar weer en een oor moet je dan maar inhalen. Dus dat jouwt altijd een goed gevoel dat je wat minder punten hebt dan de rest. Die show ik mooi, hè? Dat Jester maar die had het echt los. Ja, die is los. Ja. Het bloedt natuurlijk wel een winstje en omstandigheden dat er best wel eens wat verhoringen komen kennen nog. Jawel.
Maar goed, het feit is wel dat je in dit beeld wel het totale verschil ziet tussen nummer 1 en de hele grote groep achtervolgers. Het peloton. Het peloton, het volgt nou, die gaat nou om... Tettele koers, yes. Die gaat nou om boetje 2 en dat gaat in algemeen in slagorde daaromheen. En dan is maar kijken even wie, als ze de juiste koers aanvaren naar de onderwijze tonnen. Want het is natuurlijk, dat is natuurlijk kuts erbij. Maar dan krijg ik even als ze begint te loeven en het zaakje giet in de waar. Dat zou dan al in het voordeel van juist de maar wijzen. Maar dat moeten we rustig even afwachten. Prachtig gezicht, zo. Schitterend. Haast het hele veld in een shotje. Shot gevangen. Zo daar rugs in beeld sterke Jergen nou als nummer 2 om die gijptonnen te komen. De Strietber Silverik als nummer 3. Het laboren. Dan ziet dat het goed is de go-weg aan. En dan is het nog wel eens nieuwsgierig om te zien of we dichter op die boei Shen kennen. Altijd ik nog meestal met bepaalde ruchten daartussenin komen kennen. Omdat je toch in een bepaalde slagvolgorde elke keer aansluiten willen. Maar goed, jij wil met je zone en je scheepslengtes de meidje waarop dat ken. Je kan het onbeperkt je rond te daar nemen. Dus dat is die positionering, vind ik altijd erom weer wel lastig. Want de wind komt natuurlijk van boven je. Maar je beste positie zit onderin. Terwijl we hier mooi even in het splitscreen zorgen dat de makkers... dus zit ik hier mijn boomke in de vak. Boomke gebruiken ze ervoor om in de rom in zijn koers en eigenlijk het druk op die schoortpunten te houden. Als alles los hing het. Hoe zit het Jens? Kan je daar wat over vertellen? Dus voor die vak ik nog wat iets met zeilen, net? Ja, maar dit is meer even uit het praktijkonderwijs. Ja. De jongens die moeten eigenlijk zien dat je het profiel van die vak zo best mogelijk bewaken. En op het moment dat je dat net nog giet het vervormen, wordt de schoort, de wien die zorgt er eigenlijk voor dat de schoorthoeken van die vak omheen wil. En dat het elke keer wat begint te doen, dan wordt het eigenlijk zo stabiel mogelijk en in zijn vorm houdend wordt hem erbij houden. Dus dat is het stokje wat deze man in de hand heeft. En dat houdt eigenlijk in, zonder nou heel technisch te wijzen. De scoort zit via een overloop, is die bevestigd aan de romp. Dat is vers gegeven. Bij rommere koersen gaat natuurlijk die schoorthoek van die vak wat meer naar voren. En daarom zou je er eigenlijk wat onder komen willen. En van daarom dat mensen nemen naar boomke gebruiken om even extra steun te aan. Om die vleugel, want de witte of de bruine motor, daar moet je toch van hebben. Om die maar zo goed mogelijk in de shape te houden. Dat het maximaal rendement oplevert. In deze romwindse raken is het ook zo belangrijk om die zeilstand op de juiste manier functioneren te laten ten opzichte van de wien. De wien varieert een hoop, zeker met dit soort omstandigheden. Dus de is continu met die schoorten bezig, de is continu met die vak bezig, de is continu met die trim bezig, de nok wat heger of wat leger, het zeil wat heger of wat leger. Met alle schakels aan boord, en dan hebben we het net leren hoe de meesken aan boord, maar alle schakels aan boord die ik verstellen kerst om die trim beter functioneren te laten. Je bent eigenlijk altijd daarmee bezig. En daar is, als je nou met hudderwien varen, is dat ik heel belangrijk, alleen nog, dan zielt dat wel. En op een gegeven moment is dat een setting wat wordt. En met deze wien kun je er echt in onderscheiden dat je daar actief mee bezig bent. Daar is juist een grote verschil in beide schuitsvloten. Daar kun je echt in onderscheiden. Ja, en dan wat dan ik meespeel, mijn dikke brief, dan heb je meer het fysieke aspect. En mij, zoals wij dan mooi nemen, zo'n bielwientje, net al te volle wien, is het super belangrijk om scherp te bloeien, de kappen bij. En dat is vaak nog wel vermoeiender dan een dikke beuk en look aan en gaan met die banaan. Dit is altijd alles, kappen bij en je scherp bloeien en proberen de racemachine op gang te houden. Terwijl we hier de geregeerd joggen. Ja. Toch denk ik als een van de laatste
ik aansluitend. Maar we zien gewoon dat het hele midden tot achterveld best nog wel een heel eindje bij elkaar leidt. In kiellinie, hè? Ja. Dus wat dat betreft... maar er is wel iemand die er echt van eind uit rent. Ja. En dan is maar kijken in het eerste volgende kruisdijk, van nou boei 2 weer naar boei Ingenta. Wat, hoeveel aanvalsdriften hebben en durf weer bij het veld bij te gaan. En, ik weer even door de risico's. Ja. Ja. Ben je bereid om het risico te nemen als je op het, zoals nou bijvoorbeeld een Grietje Opus, lijkt mooi vijfde. Zoet koesteren. Ja toch? Ja, zeker als je in de strijd binnen waarin je in het achterveld zit. Ja, dan is een vierde plak is meer dan prima. En dan de hongerige giet naar. Nou, we kennen Jan Meer en we kennen Fjouwer of we kennen Trijen. Maar dus als hij zelf voor de kop slaan als het eind van de rit nog dat een plakje of of treetje nou zakkers. Ja, dat klopt helemaal. Nou, de eerste mar is bijna aasten, denk ik zo wat. Die zit al even in trak. Die zit al even in trak, dus die zal aasten de boeiengast wel in het vizier, hè? Boei nummer 2, ik was stuurboord de ronde. Alle boeien in deze baan bij stuurboord de ronde. Je minuut van het kabbelende wetter. Hè? Ja, relaxed hoor. Daar komen ze al aan. Langzaam de scoortjes wat in. Oh, de druk in de zeil. Als het schip verhoorde qua hoek ten opzichte van de wien, moet je hoe dadelijk ik de zeilstam daarop aanpassen om de goede shape te krijgen in de zeil. Dus zorg ik dat je bij die tonnen met je eigen koers aan de wien lezen, dan verspil je zo min mogelijk meters door de jongens keurig. Nou, en dan is het voor hun rustig eens even beschermd van hoe ontwikkelt zich het eerstvolgende kruisrijk. Je kan even afwachten, je hebt gotje. Dat maakt het leven wel een stukje aangenaam. Jens? Ja, en het voordeel voor hun is natuurlijk, omdat je deze baan varen in plaats van een op- en delbaan, maar een gate onderin, het verdedigen wordt een eind oerzichtelijker. Je gaat alle keer continu om dezelfde tonnen heen. Er is geen keuze, er is geen splitsingsmogelijkheid, dus in principe bloeit het veld redelijk snel en lang achter je aanvaren. Nou ja, dan wordt het verdedigen over het algemeen ik wel iets oerzichtelijker van. Tenminste, ja. Ik vond de zandloper op Lemmer, wie ik wel kom is ik wel mooi. Dan kan het in de laatste dagen toch wel iets beter en makkelijker verdedigen. Ja, daar binnen in principe mijn zangeleid binnen slagen ik al redelijk bepaald. Want als je aanvallen willen in Kruiswijk, moet je altijd 2 keer meer oerstag, 2 keer extra dan de jongens die alles in haalt door. Dus dat is vaak net voordelig, maar in de regen dan kost je ik zo'n 50, 60 meter. Dus wat dat betreft moet je wel overtuigd zijn dat je de goede klap dan ingeeft. Je zou ik wat bewolking boven het veld lezen. Het is aan de linkerkant zo wat de redelijk schinnen lucht. En hier boven me toch wel wat bewolking. Normaal, ik ben net zeer weerkundig aanlijn, maar ik kan wel eens vaak in ieder geval een mensen die daar wat uitkomen kennen. Terwijl we hier de sterke Jerke op nummer 12 joggen, die bij de onderboei aankomt. Die vond ik net heel kritisch. Maar Liedgatje. Valt ik wel mij. Ja, ze doen keurig om zijn skip in balans te houden. De vakken misschien krijgen maar justjes lasser dan het zeil. Je wil eerst druk voordat je het achterskip opbouwen om zo min mogelijk te sturen. Want sturen is eigenlijk remmen. Klinkt misschien raar, maar het skip wil eigenlijk het liefst terug toch. Nou, als het hem van koers wijzigen wordt, dan moest een pedalloeker erachter. In principe remmen dat. Dus door dat zuinig en betjen je dat zoveel mogelijk met de zeil. Dat heeft het meeste winst van. Droog op het water. En hoe kan je dat bij de zeil doen? Had een schip mij helpen om te sturen? Nou ja, in dit geval moet je dus van heel Wien naar Arnhem. Dus je moet als het ware rugsouw sturen. Nou, het schip wordt liefst terug terug. Om het schip dan wat te helpen, kun je de vak een hele beetje lasser litten. Dat er geen druk op het voorste deel van het schip komt. En omgekeerd kun je het zeil ietsje strakker loeken dan gemiddeld. Om het natuurlijke beweging qua hefboom, om het schip uit zijn eigen op de stand van de zeil, dat er omheen wil. Hoe je zo meer mogelijk te sturen, heb je de meeste gang. En
zo min mogelijk de remmer op. Terwijl we helemaal rugs in beeld zorgen dat Jeste Maar hier kiest voor de stuurbootslag. Die Binsa Krek ik net helemaal teruggekomen. Die hebben op die slag door de maart maken. Om in ieder geval daar op bakboord weer in de nijstrook aan de andere kant van het veld te komen. Ze kennen ik nog heel makkelijk een keer meegaan. Ja. Ze kunnen gewoon boven liggen. Ze bloeien tussen het eerstvolgende merkteken en de zinstanden zien. Dus tactisch helemaal te verantwoorden deze keuze. Alles in eigen hand nog steeds in principe. Hier de Go nog steeds mee. De protestvlag in het wand. Dit is dan wel weer een mooi shot. Hè. Hier is de bokkenboei. Daar was een hinne. Trouwens, lieftallige assistent Harman Brouwer, mijn wasje binnenkomt. Dit is onvoorstelbaar, jongens. Dank je wel, Son. Geweldig. Geweldig. Super. Oh, hartige beet. Heerlijk. Maar dan is het nieuwsgierig om haast zoals die eerste maar hier gewoon wel weer. Ik ben met druk en Wien de oerstekmeidje. En die had eigenlijk net zo heel vol om op te passen. Hè. De rest zit dicht bij elkaar. En die zal meer mij elkaar te meidje horen, denk ik, dan dat Jester maar dat het. Maar ik denk dat je redelijk vrij voet binnen dat je dat mits je de goede dingen doet, dat je dat ik mooi het wandelen kan. En je ziet het in dit shot, hè. Ze hebben gewoon een lekker stuurboord. Daar is druk, daar is Wien. Het schip leidt een heel beetje onder een hoek. Richting de goeie, hè? Ja. Dus wat dat betreft kan ik hun keuzes wel volgen. Nou, de achtervolger die maakt de bakboordklap nog wat langer vol. Hè. Je bent natuurlijk nooit onder een oorzezeil draaien. Nou, had je dus in het geval van Jester maar iets eerder de stuurboordklap ingaan, dan dwing je ik de worp om dat ze via de trof varen moeten om net onder je te draaien. Daarom dus wat dat betreft kiest hij denk ik wel de juiste stuurboordklap. En dan kijk even hoe lang Streetber wacht het mij de stuurboordklap in te gaan. Dat is wel even... Terwijl we hier zorgen dat de Go en de jonge Jasper de orenschuutjes binnen die al de stuurboordsklap ingaan. Die kiezen dus, is mijn aanname, echt wel even voor de vrijheid. He, je kan in die lijn hoe bakboord kan je trossielen bloeien. Maar goed, je hebt daar ik de les van elkaar. En dat is wel iets, dat moet je oer kennen, dat moet je de hechterronde kennen. En dat je ten koste gaat van de snelheid op een gegeven moment, dan is dat echt wel een keuzemoment. Dat je zegt, ja, bloei ik erboven, hoor ik je de macht, of word ik op een gegeven moment langzaam onzield. Dat is hier mooi in beeld. En dan horen het Labora, die kan krek wat heger dan de Streetber. Die heeft dus geen lest. Die kan dus mooi, als hij daar hinnen wil, die bloeit dus basis hoe zijn eigen situatie. En zo met de Streetber, ik moet denken dat er net onder de sterke jerken komt. Want dan zit er haast op slot en dan kan er net een kant meer uit. Maar elke keuzes wat speelt in de hol van de skippers en de adviseurs en misschien nog wel meer. Maar dat maakt het ziel niks zo mooi. In het wedstrijd gelijk altijd hebben we een eigen idee hoe de wedstrijd en qua wienbaan en qua het tactische gebeuren. Dat maakt het wedstrijd niet prachtig. En elk nijrak, meestal zoals verder wien, nou ja, dan komt het windje vandaag en dan gaat het ik verder. Maar het houdt natuurlijk nooit op. Al die tactische keuzes bloeit continu teruggaan. Klopt. Want het is natuurlijk zo dezelfde de shifts. Hè, dat is eigenlijk wat de wien verdraait van links naar rechts of van rechts naar een beetje links. Hè, daar ben je natuurlijk het wedstrijd altijd mee bezig om die optimaal te benutten. Maar diezelfde shifts heb je natuurlijk ik in het verderwindse rek. En als je daar in het volgende verderwindse rek hebben dat mooi van boei 1 naar boei 2, dan gaan we plat verlekken. Dan kun je de shifts in de gijp ik bij mij pakken. En dat betekent vaak de minste meters in de goede shifts even gijpen. En dan kun je voordeel ik weer even met wat. Dus verderwind is minstens zo belangrijk als het kruisrek. En even voor de helderheid, het gijpen voor de wien is eigenlijk een soort oestaag die je voor de wien doet. Juist. Maar een gijp is makkelijker uitvoerbaar en verliest ik minder mij dan een oestaag. In principe verhoord is van koers, het zeil met oer en de fok met voor de wien oer naar de andere kant. Nou ja, dat schip dat roeit wat droog op zijn massa voor de wien. Dus een goede gijp in een goede shift kan die al gauw voor de wien een heel wat mee te schelen. En zeker met dit windje, als je een paar keer
gijpenkast in een wienstrookje en een oor die denkt, ik kom er op in je rug de lijn vol. Nou ja, dan is er wel wat de hel in. Ja. Dat is interessant, hoop ik verraasten, omdat misschien nog even tatelig te kennen dat ik in beeld jongen. Ja, die joggen nou wel even dat Jester maar kan mooi zijn in de track and trace nou. Dat hij wel heel mooi vrij vuil leidt. Die stuurboord klap al een hele eind uit is. En boven het veld leidt eigenlijk van het grootste gedeelte. En Strieber zit aan het heegst vanuit de bakbordkant. De Waaksboom gaat er misschien nog krijgen even achter Del. Je draait ik alweer naar bakboord, dus dan zit ik alweer. Zo zal ik ongeveer alweer koersboeien op bakboord uitkomen, denk ik. Juist, de leelijn. Dus je is eigenlijk heel zuinig in 2 dagen stekken, hè dan? Ja. En het indraaien, Jens, kun je er wat over vertellen? Stuur. Het indraaien is, door iets krekkel even sturen is remmen. Dat is mij een oestagje is dat natuurlijk interessant, omdat je natuurlijk van de ene naar de andere kant tam mutten. Nou ja, daar kan ik bij de zeilen weer uiteraard weer bij helpen. Maar dit waar, zo ik stuur hem heel langzaam in en zorg dan op een gegeven moment dat je mij met zowel zeil als fok, maar vooral de fok, dat je langzaam het sturen helpen om hem geleidelijk met de wien oergaan te litten. Dus net in één keer van de stuurboordkant naar de bakboordkant en die fok in de oren hoeken en rammen. Je moet het echt mooi geleidelijk met windstuur gaan litten. Daarmee hartstikke weer druk op die voorskip, zodat het eigenlijk heel weinig zelf hoeft te sturen. Nou ja, op een gegeven moment leidt het er weer vol uw bakboord op de andere kant. En dan kun je met jezelf langzaam weer wat opvangen en wat vieren. En binnen alle dingen best een skipper heel erg mee helpen kerst. En net alleen een skipper, maar uiteindelijk jezelf ik. Want je begint echt met je zeilen, de fine-tune van het sturen mij te ondersteunen. Nou ja, dat is zeker, maar dit waren dat iets best. Het was gewoon een hele hoop bij binnenkerst. Ja, zo ben ik ooit eens een keer bij het begin van mijn carrière, zou ik maar zeggen, een keer met Ul bij mij geweest. Hoe oud wie liet ze Jaap toen? Nou, wie kreeg liet per hurde, wie ik. En toen zei Ul, we beginnen in varen jongens, iedereen kappen dicht en liet het roer los. En ik kwam de man met de schoortvoering, zuigen ze dat ze hem op koers houden. Sterker nog, ze gingen op een gegeven moment ree, vakje los. Giet de skip omheen, giet het lodderwien. Ze vangt mooi op met de zeilen en een hertenpeddel, lees het helm uit. Nooit in één keer aanraken. Toen dacht ik, dat is een hele geweldige... Betoefd man. Betoefde schuitje skippert. En dat had ik wel bewezen. Maar om aan te gaan, liet het skip het werk kwam. En door de fine-tune met de zeilen, de skoortvoering, dat is eigenlijk de motor van het skip. Ik in combinatie met het onderlikje wat verstellen. Dan kun je de balling wat regelen met het zeil. Het onderlikje zeis, kun je dat verder nou even talletje, want dat is het onderste gedeelte van het zeil. Ja, waar we hier nou joggen. Ja, je joggt het zeilmerkje die het. De merkjes staan. En ik zit in mijn knipheeg, maar daar zit het hoekje, dat nemen we de halshoeken. En het hoekje waar eigenlijk net het merkje die het achter bij de giek, dat is de schoorthoeken. En tussenin, dat is net een rechte lijn, er zit een bepaalde balling in. En die balling wordt eigenlijk regelen met de spanning die ze achterop hebben op een giek. Dus liet je dat een beetje naar voren komen, nou mooi in beeld. Een beetje rug boven Tammers in Holle, dat wordt naar rugs. Dan krijg je meer doek in het onderlik en als je de achteraan vaart, krijg je het prachtig zien. Dan krijg je wat meer ronding in het onderste gedeelte van het zeil. En dat jou per definitie meer druk, soms word je ook wel weer hichten, hè, dan vlak je weer een beetje jou. Maar in combinatie met de skoortvoering is het onderlijke stelling van zeil van wezenlijk belang. Dus afhankelijk van de omstandigheden komt er meer wien, zoest hem wat strakker varen. Maar wat minder wien, zoest hem eventueel wat meer diepte aanwollen om ik wat meer power weer uit in profiel te helpen. Ja, klopt. Alleen nog het verhaal, dus krijg even nog eens maar een heel licht windje. Want dan heeft die wien eigenlijk helemaal geen zin om die ronde balling te volgen. En dan wil je wel eens wat vlakker hebben, maar dat is alleen maar in kaart van belang mij heel licht waar. Zodat in het veld, bliksem, ik zoek rechts, zodat ik nog eens een bak stuurboord komen. Maar dit wordt een keer geven. Bij elkaar een paar liet ik ook even zien komen. Maar dit lijkt het correct te kennen. Jij reekt niks, dus dat zal goed wezen. Ja.
De Waaksdom, de Zet in Zeil, Ilbeswaga. Stuurboord. Ik al jaren actief. Zowel SKS als IFKS. En de jonge Jasper. En nou, dan hoe mooi schip hem, hè. Dan is dit ik wel een mensje waar een jonge Jasper wel mooi hier aan de heren ken. Prachtig, zeker. Mooi linig schipje. We hebben in ons vak als zeilmakers geef ik verschillende keren mijn verschillende schippen mee. En dan show ik en merk je vooral de verschillen in schippen en hoe het zit en hoe het leeft en hoe het beweegt. Nou, dan binnen wel een aantal die er toch wel heel positief en bijzonder uitspringen. Daar is de jonge Jasper van mooie piepster. Ja, en daar vast koppelen is natuurlijk een soort zeilformule is daar een koppelen. Hè. Net iedereen heeft dezelfde kantometers, een doek erop. Dat is koppelen aan lengte en breedte en een factor die ze erop loslitten. En op zo'n manier probeer je dus de hele vloot gelijkwaardig te krijgen, dat iedereen eigenlijk dezelfde kansen heeft. De Strieber komt stuurboord achter de sterke Jerkendel. Er zit er wel wat gastje tussen, dacht ik, maar die heeft mooi aansluiting. En als het boppen Strieber, terwijl de Strieber nou draait, volgens mij daarachter en de boppen zitten open nog. Hier de bovenboei in beeld. En daar komen de eerste maanden dus al aan. Ja. Met nog hetzelfde verhaal als Krekwest, hoe de boei net te helden. Die moet nou haast nog een oestart doen om op stuurboord met de boeien te komen. In hun geval is dat net heel spannend dat je op stuurboord bij de bovenboei komt, want dat zal nog wel een paar minuten tussen zitten voordat er iemand zoals ik bij komt. Ja. En zoals voor de duidelijkheid hebben ook eens net met de draaihoek kwam. Zo ga je nou plat voor het lekkenaars naar beneden daar. Dus vandaag verder wien. En dan kan de vakkeloer erin. En dan hebben we in elk geval die lus, litten we weer even achter dus. Die pakken we eens maar op, als we dan aan het komen. En ja, je ziet het. Prachtig mooi, rond de genoeg, hichte zat. Geen krappe bedoeling, laat hem lopen. En geen risico's. Dan ziet het lekker, hè? Alle vrijheid, hè? En mooi, just ik vind waar de ganger in. Meid ze die bouwen hem op, meid ze die snelheid. Want dit zijn echt wedstrijden, dat is het kniepen en het heen en windshield. Het is net super rendabel om met deze omstandigheden op die manier te zielen. De gist echt. En zij hebben natuurlijk de vrijheid, ik bedoel, ze kent ik man. En je show ik, hè, dat op die de schoten vieren, dat de schipper zo min mogelijk in hoeft te sturen. Lid zeil natuurlijk wel. Mooi de loerte, de loerte giet er hier al in op stuurboord. Dat kan in één ding betekenen dat ze nou ik verdale gijpen gaan. Dus dan gaat het zeil naar bakboord. We shot hier mooi in beeld. En dan stiet de loerte in de leiden van de tuig. Stiet de loerte dus al op stuurboord. Nou moet je één ding wel even net vergeten. Alle skippen die er nou bakboord naar aankomen, die hebben wel voorrang ten opzichte van yestermaat. Omdat die een hegere koers lezen. Dus in dit geval lezen ze beide in beeld. Ja, in dit geval lezen ze beide op bakboord. En in de regel wie dan de heetste koers heeft, die heeft dan voorrang. Wat was toch ik zei, was Jens, dat ze van tevoren al bepaald, hè? Ja. We gaan bij de tonnen, we gijpen, futterstakken erin. Dat ken dan ik, omdat je eerst nog even een stuurboord varen. De loerter erin en gijpen en dan zit het futtervak vol. Dus de wien die er dan in komt, die heeft futterdijks te pakken. Dat is ik bij het voorbereiden op. Dus je nou aan de wien, die is naar verder wien. Ja. Hoe is de wien? Waar hebben we ook heen? Waar is de ruimte van mij? Nou ja, dat zijn alle dingen wat continu het mentale spel en het spel van de gedachten, dat werkt continu erop. Ja, en als je dat op die helder meidje, ik naar de bemanning daar, dan is het een kwestie van uitvoeren. Iedereen weet wat het was met. En dan is de uitvoering vaak volle beter. Dan heb je geen onrust aan boord en dan heb je het meeste rendement. Dus dat heeft mijn organisatie te maken. En weten wat je wil, vooral ik duidelijkheid. Hier de sterke jerken, als het ware bij de bovenboei. Als we dan even zorgen ten opzichte van de vorige bovenboei, dan hebben ze, en dat wie jij er in het romwinst raak al een plakje pakt ten opzichte van de streetbrug. Klopt. Een sterke jerk op 2. En die streetbrug komt er nou aan.
Ik zat nog wel in boei zitten. Dit is net de jonge Jasper, maar dit is de streetber die nou allemaal boeien trekt. Als strijder. De jonge streetber. De streetber is strijden. Ja. Lekker, ja. Kun je ze wel gebruiken. Voor de man, ik goeie. Ja. Mooi voorbeeld, vakje op die het los. Wie net te sturen. Giet dat zeiltje maar rij. Switchje erin. Ja. Ik wil even een scheren wat zijdoggen, want dan komt natuurlijk het peloton komt er ook wat aan. Hè. Dus dat is ook het voordeel geweest van Jestema. Die hoefde eigenlijk net om de achtervolgers te tinken, net zozeer in het begin bij de tonnen. En je joggen had je wat meer op me kunnen zitten als of hoe zou ik zeggen, het pelotonsje. Dan moet je, ik al fut, dat zie je nou heel mooi in de streetber, je moet er fut al rekening houden met de underwinsterskippen die eraan komen, want ja, als ze hegere koers hebben waar we kijk al zijn, dan hebben ze verder. Dus nou giet de streetber giet nou weer gijpen. Die hebben een gatsje, hè? Nou. Ja, maar die moesten wel even om de woorden heen. Ja. Zoals de hoe rom al die kist het het wetter mooi zijn, een schinnen wetter, hoeveel meters had zij extra zielig. De ora het labora op Fjouwer en dan hebben we de Go nog steeds mij. De vlag. De vlag op 4. Die zulde ik redelijk gauw zien paard tussen troffienen wollen, denk ik. Die moet nog gijpen, dan moet het net te lang wachten. Ja, moet er avanceren. De zet, de waaksdom, de Openzwaga. Die zal het even op de Go letten, Jens. Want dat giet nog correct, denk ik, ja. Correct, Verdel. Ulbe kent dat net. Zoek tinken. Zoek tinken. Zoek tinken. Nou. Ik zoek maar even de trok in. Ja. Wat gebeurt er nou? Ik zoek maar even de nou, trok in. iets omheen tink. Dat bedoel ik correct te zitten. Nou het eigenlijk de streetberman hebben eigenlijk mooi die vrije wiener van Rugzouw in. Dat komt omdat de achterbloeiers de keuze van Ulbe bepalen. En die leidt nou een 40 meter onder de streetber. Ja, het bent toch extra meters. En dan zie ik vaak dat het peloton helemaal uitgerekt wordt. Hè. De voorsten hebben gewoon een voordeel. Kunnen minder meters varen. Strakker van boei tot boei. Je deed Emanuel. Ik een debutant in de A-klasse. Herre Hooghiemster van Grauw. Die zit er ook mooi bij op een 8e plakje. Ja, dat keurig. Dat wie er van de week volgens mij ook al eens een keer. Dus daar doen ze het goeie. Ja? Zeker. Goeie nou? Ja, goeie zo. Ja. Hij heeft een 4 en een 8 herre. Daar past deze mooi bij. En leidt met 8. Ja. De vrouwenjantje. 2 keer 2 tot dusver. Momenteel op een joggende plakje. Ja. Die zullen wel wat naar voren willen, denk ik. Dan hebben we de Grutte Pier. Komt hier door bakbord aan. Mooie koelte erin. Die heeft van geen les dat er niks uit de rug in het hoekje bij komt. Die kan hem hier vrij indraaien. Wie we nog net horen, Jens, dat binnen Makkemers, hè? Dat klopt. Dat klopt. Het is net heel volle verschouwingen. We hebben het notas wie wat waar. Eerst maar op Ingen, die wees op Ingen, de streetbrenger en een sterke Jerke. Even een plakje wisselen, oren het laboren, lijpen de vorige boven, mooi Fjouwer leidt er nog. Ja. De Go 4 leidt er nog. Ulbe, Zwaga, leidt 6 leidt er nog. Jonge Jasper, leidt er nog. De ST en de Emanuel even een plakje wisselen. 8 en Jochem, de Grutte Pier leidt zien en dat leidt er nog. En daar hebben we het al, de ridder, hoe stuurboord, komt heen varen, de Makkemers. Om het risico maar te vermijden dat zij reden met een verbakboodscheppen. Kost wat meters, maar soms word je gedwongen om, als je dan toch al in die hoek lezen, om die paar meters extra maar even te nemen van wat het waard is. Ja. Ten opzichte van de bovenboei, lei 11, lezen ze weg. Ja. Hier denk ik Wietse Heers komt aankomen. Ja, zo het meest mooi shotje voor de winterskip. De meesten het zeil op bakboord. Ik zie er achter in het veld 1 of 2 die het door stuurboord.
Die proberen wat. Ja, als je hem achter me kunt aanvaren en je zit helemaal in het peloton, dan moet je ik wel eens geluk een kans aan. Zoals ooit eens iemand zien me zei, een familielid, tevens Bouke Kubus. Je moet een geluk een kans aan. En dat doe je vaak als je een beetje uit de lijn bij varen of een andere klap kiezen. Jimte met elkaar. Eerste gerutegeerd wie daarvoor. Ja. Die is van plek 15 nee 12 gaan. Dan de redbad. Dan hebben we de redbad. Dan hier de Koopmans. Dan kan ik krek vertellen. Dan hebben we Fransje. Even een wusje van Harm. En dan sluit de Raderhoek de rij. Die is van Tretje naar een zegje in de plak gaan. Nogmaals, alles even ten opzichte van de vorige bovenboei. Dus daarom in zijn raking net mij rekenen. Maar het is wel... Achterveld leidt nog wel redelijk bij elkaar. Hè? Dat is zeker verder Wien. Daar kennen we wel wat in zitten. En hoe de vlagjes? Nog steeds voor jou? Ja, die is zo links in beeld. Ik ben nog steeds dezelfde, dus de situaties onderling weten wij net. Maar voor jou vlagjes in het hand is wel rijkelijk. En hoe zit het dan, Jens? Is dan de referee daar net bij geweest? Nou ja, weet ik net. Dat hebben wij net zo, mijn boordje. Maar de referee kan wel een oordeel aan over wat hij vindt. Dus als er onjuist als er fout is, kan hij dat wel. Maar uiteindelijk ben je volgens mij nog altijd zelf vrij om een protest daarover in te zien. Of eventueel te zeggen, je bent umpire, je kan de regels wel begrijpen. Maar ik ben het net mee eens. Nee. Nou, dat recht heb je dan. Dat recht heb je, ik weet dat het slim is, maar dat recht heb je altijd. Ja. Dus dit zijn misschien wel situaties A, waar ze net bij wees binnen. En misschien wel B, waar ze het net niet eens binnen. Maar goed, dat kunnen wij vanuit dit smoekenhokje net per se beoordelen. Nee, vooral als we nou even dit die overview hebben, dan zie je dat het Jester Mart, en ik heb met track and trace, nog duidelijker scherm. Die is gewoon heerlijk vrij uit het veld bij. De rest hoop ik dat ik weet. Het ik vaak wat les van me kan er. Dus dan denk ik wel dat mocht er geen hele rare shifts meer komen, dat de Jester Mart dus redelijk relaxed aan boord zitten. Je ziet ook heel mooi. Ja, zo ik mooi dat een aantal hoe de steerboord varen, een aantal hoe backboard. Dat is een compliment voor de wedstrijdcommissie. Die heeft de banen perfect in. Want als de held hoe backboard leidt, de held leidt de steerboord verder wien. Dat houdt dan in principe in dat het er super strak verder wien in leidt. En dat jouw de kansen over en weer. Dus dat is perfect hier. Hier van nou het achterveld bezoeken. Zoals ik de gaten, wat er in zo'n veld ontstiert. We zien de sterke Jerke helemaal links in beeld. Ja, daar zit echt wel een groot gat tussen. Ja, en wat nou Jimte doet is ik mooi. Hè. Dan, je kan wel echt het hele kakje daar rechts heen gaan. Maar een beetje backboard uit. Ik denk dat het nog hartstikke koers boei leidt. Dan is het op zich net zo volop in te brengen om het zo net te doen. Dus jou het... als je naar de shift komt, van links uit de hoeken en dan in die verdij. En dan kan je daar je voordeel mee doen. Nou ja, bovendien de vaarste eigenlijk de kortste wij naar de onderboei daar. Dus er zijn meer redenen te verzinnen dat ze het goed doen dan dat je zegt, nou dat ik te hoor zien. Terwijl toch ik was jongen dat de Wien net heel verschrikkelijk meer oerhard zat, het liep het. Wien ik bericht net Jens, afnemend. Ja, toch? Zeker. Ja, Jan Jonkman even bellen vanmorgen. En zegt Jens, de Wien neemt geleidelijk wat oude in de midje. Hoe heet die man nou precies? Ja, we hebben een SKS bij Ipe de Jong, hij zei, dat weet ik het, hij elke dag een oren namen. Maar zijn voorspellingen kwamen toch wel elke keer wel weer goed uit. Hij kan het waar wel aardig lezen, de beste man. Ja. Hier de eerste maand is alweer om de benedenboei. Ja. Op wij naar het naaie cruiserak.
En dan zou je denken, door het op dezelfde manier als de vorige route. Ik snap dat meesten dat vaak, dat die gedachte vaak bij meesten opkomt. Zo van, hé, dat hebben we vorige keer nog ik niet. En waarom zou je dat ik maar de oors dwam? Als je twijfel je, moet je dat ik mooi zou dwam. Maar, het kan ik best wel weten, dat die winnaars met een hele beetje skift. En vooral dat is van belang om de kortste wij te varen. En dat zit ik nogmaals, kijk eens in het begin van de wedstrijd. Je wil graag altijd in de klimmende slag zitten. Dus als je steeds wat heen varen kan ten opzichte van de wal. Nou, dan zit je in de klimmende slag. Dus dan maak je zo weinig mogelijk meters. Dan wacht je eigenlijk weer op het moment dat je eruit vallen. En dan is het eigenlijk van de onderkant halen. Want dan heb je weer de binnenbocht. Nou, als je dat in dat ritme komen kennen, die geldt ik voor de liedse bootjes, ja, dan vaart het overzichtelijk en dan zie dat je in de drukgebieden bloeien, maar wien, dan is het lekker. Kijk, je het mooi, Sjen, hoe groot het gat is. Hè? Dat is je kent het net al in meters uitdrukken, maar dit is gigantisch. Want Sterke Jerke heeft een mooi eindje te gaan en moet nog grijpen en moet nog om een boei. Nou ja, als je eerste maar zijn in de druk varen bloeien kennen, ja, moet je dit net meer moet dit je net meer door de handen klippen eigenlijk. Moet ik nog wel wat op zeggen? Ja, even jongens, kap erbij. Wat ik nou zeg, let op. Omdat de Jester Massa 4 van het veld leidt en er gebeurt aardig wat met de wien. Moet ik mijn schroeven? Dan is het lastig, soms lastig. Eigenlijk vaart hij een hele orde wedstrijd, Jester Marno, ten opzichte van de Sterke Jerke. Omdat de Sanheim voorleidt. Dus die anticipeert op wat hij shot in zijn vaargebied. Ik heb best wel eens stel dat de wien nou de neiging heeft om een kant uit te zitten. Dat zij om een tonnen heel op bakboord varen kennen. Ja, dan wordt het gevaarlijk. Hè? En dat is het nadeel van dat je heel veel voor is. Hè? Je bent in controle, je hebt alle controle, maar je vaart eigenlijk op een gegeven moment 12 verschillende wedstrijden. Omdat je qua afstand in de oren stroken Juist. En dan kent ik word mij maken, dan lig je de wereld voor. En je wordt, ik zou net een raar woord zitten, maar dat is 2 letters, dan word je naar 2 eigenlijk nog. Dus dat kan gebeuren. Dus dat is ook een kwestie van misschien wel eens even een verdedigende klapper ingooien. Dat je boven het veld bleef en tussen het merkteken en de zinstand erin bloeien. Dat is altijd verstandig uit net wie in ieder geval. 3 letters is het hoor? Ja. 3 letters. Ja, begin maar G. Juist. Precies. We zorgen wel dat die wien wat iets meer naar rechts gaat, zoekhaast is er. Dus dat is misschien even interessant om te zien wat de koersen binnen van de Jester Mart ten opzichte van de Sterke Jerke. Maar dat kan wel eens mooi even zien als ze even wat verder binnen. En dan komt het altijd van elkaar. Ja, ik ben prachtige beelden, mensen. Prachtige beelden. Friesland op zijn mooist. Zo je eerst maar dus ik al een stuurboot gaan. Dus waarschijnlijk wordt dat ik de klap was ook rekkel even min of meer voorbereid is om toch even gewoon de controle te houden. Hè. Midden terug en wij boven het veld terugstekken. En de controle houden, terwijl we hier we krijgen een leuk bekertje. Een hakbaltje met een bekertje Gerben van en een vlaggetje erbij, Gerben van Manen 1. Jongens, daar moet je voor u zorgen. Nou, dat is wel lief. Ik word emotioneus. Allemaal emoties. Alle emoties. Hou me beet, pak je op. Goed, kap erbij. Dan gaat de Streetberg. Die rond de tonnen. Dat is nummer 3. Ja. Wat ze dit vers wat ik ken is een gouden uitslag voor de man, want dan zitten ze bij hebben ze een mooie aansluiting. Dus dat is heel welkom. En dan is bij die andere boei nog wel even een schierig als er die hele club bij elkaar komt. Hè, met de waagstom en met weet ik alles, want volgens mij zit alles daar bij elkaar. Die zullen hier de Ora et Labora die er naar voren is en bloeit. Ja, dan komt het met de Go en jonge Jasper. Ja, dan komt Ulbert nog aan. Dan hebben jij er al wat roppen. Wij zorgen inderdaad dat
Je pakt de go de binnenbocht. Ja, dus Ulbe de go in ieder geval voorbij ging. Die lijn op zij is Klopt. met 4. Klopt. Nou, hier een fantastisch uitzicht, hè? Met het bovenbootje even in het versier. Dus dan weet je eigenlijk precies hoe het erin leidt. En, Dan komt de jonge Jasper toch wel in de tweede lijn en de buitenbocht uit bij de onderboei. Ja, klopt. Die het les van die schip. Of die met hem nou zo heeg opsnijden kennen dat ze hem daar nog weer tussen pielen kennen. Maar oors is het heel vervelend in de tweede lijn. Want? Zeker als er nog waarschijnlijk nog wel een paar achter die aankoming in. Is die vrijheid kwijt om eventueel nog verdraaien te kennen. Want dan lees je hoe het stuurd wordt. Dus dan ben ik de Sjaak. Ik heb Als nog heel je mooi echt stem. een heel eind leger uitkomt en Ja. de verstoorde wien ik nog van de skippen die verder lezen. Ja, daar ben ik Joren mee. Dus dit is, ja, nou ja, hoe het ging is, het is qua resultaat net een gewenste actie voor de jonge Jasper. Zo zou het zelf ik ervaren. Hè? Ja, soms kan je ook wel eens even stil wezen, hè? Ja, dat is voor u nog wel eens lastig. Maar... Ja, maar ja, meestal raffels aan de bek hangen, maar dat gaat, ja, dit gaat hartstikke best. Mooi. Als er net iets gek gebeurt, no? Nee. Met net COVID te vallen, maar... Hij staat eens even naar boven, jongen, hè? Want... nee, ik zie hier net. Dat is misschien wie dat op staven meer als jaren, maar ik heb nog geen kolen in de lucht zien. Dus maar je weet het in sleert nooit. We hadden vroeger ik wennen, mijn boel plezier. Maar ja, er zit wel een koken in de lucht. Goed, tot dusver. Man, ben mooi bezig. Vrij voor. Ja. En ze zullen de gang, hè? Dat is ook mooi. Ja. Zo net te duelleren, zo net op hechten aan te snijden met oren. Kies op het trekken trace ik mooi zien hoe grut het gothic echt daadwerkelijk is. Want zij zit in een stuurbootse klap en ze zijn ongeveer alweer richting de bakboordgrap, terwijl de streetber op dezelfde lijn is als Jestermaar. Dus daar zit echt wel een heel groot verschil in. Nou zullen we de ding is sterke misveld. Jerke is op track and trace net aanwezig. Nee. Dus die leidt er ergens nog tussen. Ja. Nou, daar hebben we al in beeld. Fantastisch. En die heeft hem nog iets verder doorzetten. Dus die komt op dezelfde hichte bij, denk ik, als onze... Dat er ook wel een gouden zaken uit door het klassement hebben, hè? Ja, zeker weten. Ja. Al een eerste en een tweede plak. Stel dat je wordt nog eens een keer tweede willen kennen, dan... Dan heet het heel best dingen. Dan heet het heel best dingen, ja. Ah, dat is het ook, hè. Je moet zorgen dat je consequent bij de eerste zit. Dan moet je echt de kanshebber wezen. In die kopgroep, nou zat van tevoren al even zijn, die kopgroep zie ik wel een beetje. Het nou mij de eerste fjouwer tot nota. Maar dan is het wel zaak dat je erbij bloeit. En dat je aansluiting houden. Nou ja, dat toch in ieder geval de sterke Jerk en Jester Mario het heel goed. Het idee dat er wel een beetje druk op bouwen van de binnen is met die linkerhoekenwij. Dus ze hebben het gewoon lekker en dan vaart het denk ik wat noffelijker. Zo prachtig wij dat het laatste deel van de wedstrijd dat we dan een knikje wie erbij krijgen. Want zo dan een kan met de hand nemen samenvouwen. Maar zo dan een sterke Jerkem nou, omdat ze via de trokking wijzen als Jester maar zo'n die hem dan nou ik een stukje heger herkennen hoe stuurd wordt als Jester maar zelf. Dat is natuurlijk nog wel even belangrijk stellen. Ik denk mijn vader er nou mooi achter langs we zou je raasten op de achtergrond Jester maar. Ja, dat is heel. En daar zullen we, nou dat scheelt net alles. Je moet ietsje beter te hebben, Ja. maar het God is wel dusdanig groot dat je daar altijd goed is, net vindt namelijk heel schijn wat van moeten doen. Hier de streetber. Ja. Maar het bekende teken. Schip zonder roer, hè? Schip zonder roer, hè? Deels. En omkrieten. Nee, mooi.
dat leeft er ik altijd. Ik heb er ooit eens een keer een patatje halen daar in de snackbar en dan wie alge streamerman en wie dik feest. Dus die hebben een grote achterban. Hij zei ik net een keer, want ik heb mijn Sibo van de week bij de SKS jet. Toen vregen Arjen en Sibo. God Sibo, ik kan een keer wat doen. Ja, zet Sibo alles wel doen, dit en dat, maar nooit een keer een IFKS. Maar we hebben ook een keer een lemmer hooi. Ja, dat klopt. Kun je daar nog wat over vertellen, Jaap? Lietse anekdote misschien? Het is beter van net, denk ik. Want dat ging zo mal bij de Wilderman. Maar ze zijn blij, hè? Ja, ze zijn hartstikke blij. En op een gegeven moment hebben we alle keer met de shirts aan en we houden al die auto's aan. En mij stikt mij rieden weer een gekkenboel. En dat zonder alcohol, hè? Dat mij wel een 1 of 2 flesjes bier. Ja. Dat je alle keer nuchter zaken niet te kennen van het leven. Ja, joh. Maar het is wel mooi. Om een aantal jaar nou in een flow zitten. En je voelt je goed en je hebt vertrouwen, dan dat werkt gewoon terug. Ja, om daar even op in te springen, want hebben wij natuurlijk, uit eigen ervaring, nou ik even mij maken de oude 40 dagen. In uw geval met Heerenveen begon van mij een zonde, een treien en tretje in de plak. Ja, dan heeft ze een serie nog voor de kiezen. En ja, dat houdt dan eigenlijk in dat je dan kiestekjes meer voor laten maaien. En op een gegeven moment, door wat voor reden kom je in een bepaalde, ja, ik wil het niet flow nemen, maar in een bepaalde cocon. En als je daarin komt kennen met een ploeg en met je hele omgeving en met het schip, en dat je gewoon de dingen gewoon positief opvatten en je gaat met je team daarachter staan, dan ben je dan is 1 en 1 is net 2, maar 3 of 4. En dat is, als je daarin komt kennen, dat is een prachtige ervaring. En dat kun je eigenlijk iedereen. Ja, dan wordt het algemeen ietsjes makkelijker. Hier is jouw Ulbe. Ik ben een leiber van het vak. Hè? Ja, dat zei je zelf al. Die vak is wat verderlijker dan opsteken. Maar hij doet het dan maar even. Hier zullen we achter het zeil van Jester maar de sterke jerken komen. Maar die denk je nog wel mooi reaal. Het is jammer dat we de sterke jerken op een innerwoord bijzondere reden net op het trek trace hebben. Want dan kun je die verschil net helemaal in beeld brengen. Dus we wat van onze camera mee kunnen hebben, maar die begreep ik. Zeg maar jongen, dat is let op. Let op, dat komt tegen de taal. Wat is ik? Dat is zo leuk. Ja, dit is mooi. Prachtig. Ik voor iedereen alle respect wat hier al getoond wordt, want het is prachtig in beeld gebracht. En ik denk dat er een heleboel mensen thuis zitten te genieten van deze prachtige beelden. En dat gejeuzel van u moet je algemeen maar even op een koop nemen. Je kent er gewoon een muziekje bij dan, hè? Ja, maar wij, dat met me net. Je show je toch wel mooi dat... ze hebben wel best, hè? Ja, ze hebben een heerlijke qua richting. Ja, en van Greenland ik eigenlijk, hè? Sterke jerken. Je kan hem ook vrij varen. Strieper het dan wel ietsje meer kriem. Dezelfde hichte daarin. Die daarachter die 2, die heb ik dezelfde koers. Voordat er zo weinig wien is de wien redelijk constant. Ja. Is het? En ik moet zeggen, dit eigenlijk ik wel... hier zit ik wel gang in. En dat weten ik wel van de sterke jerken. Maar die heeft voor de mogelijkheden inderdaad qua wien die er binnen... Hij is redelijk aan de gang, maar hier is het wel mooi in beeld dat je toch, als Jester maar zijn dit nog dusdanig gehad hebben dat het bekend moet span praten willen, maar dat ligt er vooralsnog net op. Nee. En wat we zijn, hè, de wien is misschien een heel beetje naar rug gedraaid. Nou, dat het er heel keurig strategisch dat uitblokt voor de sterke jerken. Want hij pakt hem weer hartstikke mooi op in de backboardkoers. Dat doet eigenlijk al 3 andere routes hetzelfde, hè? Ja. Ja. Redelijk op die de klap de marine. Ja. En dan weer backboard weer consolideren om toch weer gewoon binnen het hele verhaal van risico's te bloemen. Hier is Strieper, Steven Siesling en bemanning. Ja, jonge ploeg. Ja, hartstikke mooi. Wat verhaal je erbij, ik altijd mooi. Ja, jongen, ja. Doet je wat. Nee, dit is prachtig. En het is elke jonge hond. Het is mooi hoe ze dat beleven. Je hebt mooi de rust aan boord, hè? Ja. Net een wisselen. Nee. Iedereen is in opperste concentratie. Nou, je zult de eerste maar weer richting de boei. Komt wel
lekker de krek onderuit met hetzelfde verhaal weer. Krijgt wat beter, is gratis voor niks. Krijgt wat minder, het voor de orenboeg. Het de meters weer te pakken. Dus alle credits, doet het heel keurig. Dus op de achtergrond is mooi hè, hoe verdeeld het veld is. In afstand, maar ik in kant. Ja. Hier nu waar ik bij de oren stuurt wordt, maar er is wel baas gatten in het veld. Ja. En dat is mooi. Een mooi overzicht. Dat is mooi dat het verdeeld is, want dan heeft iedereen redelijk de vrije ruimte om zijn cruiselek uit te voeren. En ja, je zult dan, ik wil een keer, je zou ik wel eens een gakje nemen, zo van, we proberen het gewoon. En dan gaan we net achter een oor aanvaarden, we pakken een vrije koers. En dat is altijd het mooie van een cruiselek. Er zitten altijd kansen en mogelijkheden binnen aanwezig, dus dat pakken. Voor de goede orde. We zijn bij de bovenboei. Wij krijgen de lushaan voor de wien. Dus wij gaan nou weer richting de Romeinse rakken. Eerst maar eens op je. Nou heb ik toch het idee. Ik vond het net spannender, maar als je dat is. Maar dat sterke jerk toch wat dichterbij komen is. Maar de klappen richting de wal gestuurd wordt. Ja. De wal. Ja, dat zie ik, hè. Dat zei ik. Dan heb je het al wat 12 verschillende wedstrijden. En het kan best wezen dat zij het, ik nou wel erg genoffelijker vinden dat hij wat dichter in de buurt is. Want dat is makkelijker te controleren dan dat je zijn heel einde voor lezen. Daar probeer ik ze krijg aan te gaan. En ik geloof net dat ze hier nerveus van worden. Maar je weet het nooit met dit waar. Het kan altijd nog. Zorg ik mooi dat de strieber mooi aanjekt. Die houdt mooi zijn tweede plekje vast. Dus die doet een keurig. Hetzelfde jij trouwens voor Horen. Hartstikke goed vol hè. Vaart de hele wedstrijd al op fjouwer. Ja. Dus dat is gewoon knap. Ja. En wat natuurlijk boven deze wedstrijd hing het, als wij dat linker schermpje even vertalen. Dat is nog wel bepalend wat er nou uit die protestsituaties komen van die fjouwe sticks. Mochten ze er daarmee over de finish komen, dan kan dat nog wel wat invloed hebben op de eindstand. Dus dat moeten we rustig even afwachten. Pijlen, dat heeft natuurlijk het jouw de informatie aan de zweddeman of vrouw hoe diep het is. Je wil graag de zwedden zo diep mogelijk eronder hebben, maar op Slettermar is net altijd diep. Dus dan bepaalt de pijler met de kleurtjes hoe diep het zwed stekken we ermee. En nogmaals, met de groen net rijtje, maar hij moet er krijg wat boven zweven. Dan heb je de minste verleiding. Want als je in zwedden in, dan kon je dwars houden. Vandaar dat Hollandse scootje, ik was zijkleppers nemen. Zijkleppers, ja. Ken je dat nog? Ja, maar in dit soort, ze kennen wel grapmomentjes, maar in dit soort weekend. Zo ben je loers, hè? Dat denk ik. Ja, zo moet ik graag bij je, maar ja. Ja, joh. Between Denmark en the Netherlands. Nee, dat is mooi. Dit is, we zijn het juist al even. Je spreekt natuurlijk een hoop mensen en ik naar zijn SGS. 2 weken voor u dan. Dat het pure reclame voor de provincie is. Hè. De snitsweken tussen nog even aan. Met ik kent onder lichtblue in het hele verhaal. Daar ben ik nog. Scootjes, zowel SGS, IFK's, die daar aan mij doen. Dan hebben we de SGS natuurlijk tegelijkertijd. Dan komt de IFK's hier nog prachtig mooi een week lang achteraan. Het is, ja, we hebben van de week even met de heer Brak nog even praten. Die zei ik als commissaris van de Koning in Friesland, hoe je in een simmer net op vakantie, want dat is het mooiste van wat je mensen kennen. Ja, want toen zei ze nog, de Chris wordt in een kiel, toch? Ja, een behoorlijke brok in de kiel. Het is weer zeer emotioneel. Prachtig, ja. Mooi. Ja, dus ik heb nog een stuk lemste brok maar Jonas, bedankt. Nou ja, dan ben we er wel weer. Maar, nee, maar om aan te gaan dat het natuurlijk pure promotie is voor onze provincie. En dat je hier nog weer een weekend met zondag scootjes de Friese wetteren bestorm je mij. Dat volle mooie wordt het net. Nee. En wat wij toen we hier heen Nick, hè, met het boordje, als je dan zorgen hoe logistiek gebeuren het is. En dat is ik alle credits voor de hele IFKS organisatie. De
De moederskippen, de valschepen, alles wat erbij het. Jongens, wat is dat een indrukwekkende karavaan. Die elke dag van het ene dorp naar het andere dorp gaat. En ja, heb dat al maar eens in de Stockton qua organisatie. Dus prachtig compliment naar de club daar. We zorgen je nou, ziet zijn broers maar om het tonnen gaan. Keurig het vierde plakje vast. En dan zou de go er zometeen wel aankomen. Ja, of Ulbe, hè? Of Ulbe. Want die lei bij de benedenboei in ieder geval voor op de go. Zullen we eens even zien hoe dat straks komt. Dus voor nou even degene die er nou om binnen, Jester maar op 1, Sterke Jerk op 2, Strieper op 3 en de Oraat Labora op 4. En dan is er weer de Romwiese rakking. Dus geen fakkelhoed uit de pas. De wien komt schuin van achteren, in dit geval links van achteren. Dus net 4 genoeg om ik maar de fakkelhoed erin te zetten. Dus dan is de zeil zo los mogelijk Cinnamina aandraaien en wat je hier kennen. Het zaakje de goeie op, net een volle stuwen en van boei tot boei. Goeie de wimpel in de gaten houden. Want zoals Wik altijd is, je bedt je bij iets wat je net joggen. En dan denk je, nou wat heeft die man het hoor? We bedt je bij wien. Nou, wien, dat kan je wel villen. Kan je net echt zien. Sommigen wel. Sommigen wel, ja. Sommige wien kan je wel roeken. Nee, maar in elk geval, dat maakt het ingewikkeld. Hè? En dat is ook een bepaalde waarneming. En ja. Is weer toch de Waaksdom die als vijfde om een boei komt. En dan zullen we de Emanuel als 6. Die best, hè, de grootste. Die skarpt mooi naar voren. Klopt. Van Jochen naar 8 naar 6. En dan komen de jonge Jasper en de Opus. Dan missen we de Goa's nog even in die 3, want die kwamen als 5e om de laatste boppenboei. De Emanuel. Die was haast op zield, hè? Ja, man. Haast op zield, weet je. Nou ja. Zo, zit ik nog een gotje tussen, ja? Krijgen we hier nog een bakboot stuurboord of gaat dit... Nee, dat gaat ook goed. Dit boei. Het lijkt mij dat goed komen moet. En dan is het... Ja, maar de go gaat goed. Die Jasper... die gaat al hechten. Want die komen nou 2 skippen op bakboord die we nog net in beeld hebben. Die komen er samen hier aan. En de jonge Jasper houdt er wat omheen om eventueel erachter deel te kennen of ze eigenlijk de kans aan dat ze al jij erin draaien. Dat is juist echt een heel eind oer hard. Ja. Geen risico. De go dus op zo'n de Grietje Hier komt al links in beeld. Mevrouw Jantje, denk ik. Ja. Ja. Die doet ook een mooi haaltje naar voren, dat denk ik. Die leidt de vorige route. Die leidt de vorige route Jochen en die gaat nou naar 8. Ja. Die zweeft elke keer rond het 8 Jochen een plakje. Klopt. En dan de jonge Jasper. Voor het geval de grote pier. Die heeft de kraallijnen wat strak. En dat is de line die dus bovenin de mens vast zit om de geek te tillen als je het zeil strikken zit maar. Je kan je voorstellen als je het zeil naar beneden doet, dan gaat de geek naar beneden om dat te voorkomen in de kraallijnen. Ja, een mooi overzicht van de schepen die er komen moeten. De meeste kiezen komen toch van bovenaan en komen op bakboord op de eerste tonhouw of de bovenste tonhouw. En dat giet toch redelijk een kiellinie achter elkaar eraan. Grote Geert sluit aan bij de Grote Pier. 2 grote jongens. En je zag weer dat Jester Mark boven in beeld. Die is er weer oer om boei 2 heen. En die heeft het zeil weer op bakboord. Tevens weer een Romwinsrak. En op boei 2 hebben we nog in beeld. Daar komt de strieper. Mooi kapaan.
steeds een vlagje bij de redbad. Op een of andere manier in het linkerbeeld binnen de oren vlagjes verdwenen. Het heeft helemaal goed schenken dat de go nog in hier, maar in het split screentje hebben we nog maar niet een vlagje stuk. Maar zo wil je raar. Kleuren. Sterke Jerk inmiddels gijpt. Alweer om een boei dus. Ja. Goed waar. Hoe lang ben we nou aan het ziel? Ik ben al even onderwijs, dus... Is dat een voorspelling dan? Nee, ik heb een voorspelling gedaan. Maar ik heb wel voorspeld dat we worden ziel. Dus ja. Dat doe ik wel uit. Ja. Je ziet het hele kakkie. Mooi in beeld. Zo ja, wij dat juist de Marenboei al tientje rond. Het sterke Jerke is net in beeld. Maar die leidt vlak bij het gele stipje. Nou, dan komt de rest van het peloton en voor de streamer. En de bin tonnen wel aan wat mogelijkheden, ja, want dan is het ook nog een keer boord aan boord. En boord aan boord, dat wil zeggen dat je echt nest kan lezen, dat die in de snuit voorbij een deel is van de romp van het oordenskip. Dan heb je overlap, zodat je het weer giet. Boord aan boord is het niet meer officieel. Maar in de Friese uitspraken wordt het nog wel eens in, ja. Jens, ik doe een stukje wijs. Kan je het even doornemen? Ja, zeker. Zo hier de strieper door het Labora, die heeft dan wel vrije romte machine bij. Dus dat eerste deel, dat is wel redelijk correct. Terwijl we hier, denk ik, de radar ook nog als laatste sjoggen bij de bovenboei. Ik ben dan wel... we hebben dan wel een eindje erheen zakken. Ja, maar dat is wel waar voor die man. Ja, het is wel piel, licht op midden waar. Mooi pielwagen. Dat het skip het altijd wel goed. Even nog even zien naar de ronding van de bovenboei. Vallen even een paar dingetjes op. De eerste groep looit redelijk hetzelfde. We zorgen dat de Go 2 plakjes verleden heeft en de Emmanuel 2 plakjes won het. Middenveld wat stoer kan wisselen over en weer. We zorgen het achterveld dat ik redegeert wat won het en dat Makkem wat oudzakken is. Die lei 11, die is nou net tredje in de plak. Redegeert eerste bovenboei op 14e. Tweede op 12e en die gaat nou net 11e plakje. Dus er zit wel wat verschoning in, maar het is net dat er een compleet nog in de shield van achter naar voren of omgekeerd. Dus ja, ik kan dat het wel redelijk bij elkaar in de buurt blijft, maar dat er net heel volle verschillen zijn. Hè? Nee, en dat heb je gewoon met dit stukje van de baan. Die 12 rondwinsten raken, dat is toch, ja, wat ik al zei, dat is voor 90% achter elkaar varen. Begin net te loeven, want dan ben je bij de Sjaak, het ook geen zin. Dus probeer ruimte te pikken en vecht het maar uit waar in kruisraak en niet verder winstraak. Dus ja, nou, nogmaals, ik heb mijn voorkeur voor de baan al jong. Dit stukje keer dan altijd wel een beetje ergens een hele beetje vierde in het tactische spel. Maar wat zou dat toch een overweging geweest wijzen om er nou net een gating te lezen? Want op zich zou dat dan een mogelijke variabele wienwijze kennen en dat je dus in de rak kan zitten en dan denk ik verslepen moeten dat een risico is? Ja, dat zou kennen. Eigenlijk zou je die vraag misschien eens even bij de wedstrijdleidster Saskia. Nou ja, het is net afkeurend. Ja, maar nee, helemaal niet. Maar wat hun belangstelling, wat hun argumentatie is, zit maar, hè? Wat bepaalt de keuze van een baan? Is wel een interessant item. Hè? Want ik bedoel, in principe is een hele grutte en ronde markt. Dus je kent eigenlijk alle kanten nu. Dus qua rondte is het net een item, denk ik. Nee, maar goed, dat is een vraag die ik heb nog eens even stellen. Dat vind ik wel interessant om te weten van wanneer kies je voor welke baan en wat binnen daarbij de betinkselen die je erbij hebben. Want dat is natuurlijk wel leuk. We kennen als Zieler natuurlijk wel wollen dat er eigenlijk altijd een gate in leidt en dat is het mooiste zielen. Maar ik kan me inderdaad voorstellen, terwijl we hier zo mooi rustig en kalm met aan boord van de eerste Madders Geert, de adviseur die achterom bloeit van jongens, wat gebeurt er? Die zal ik mijn misschien even wel eens even zien naar wat er misschien naast de molle finishing komt, de ja of de nee. Ja, en die shot natuurlijk voornamelijk nog even naar
concurrent. Maar die shot ik al, als er weer een beetje naar links draait, zoals nou, wat de wind doet in het volgende kruisraak. En ja, als je er een bepaald patroon in kennen en je zoekt een bepaalde druk. En dat kan je eigenlijk zien als het wetter wat zwarter wordt. Dan is de wind oerhinnen geweest. Dus een vlaag is altijd verder dan een zwarte plekje op een maat. Want daar is de wind al oerhinnen geweest. Dus als je dat daar bestaan ik vaak, dan heb je wat meer overzicht nog. Dus als je die dingen wat joggen, dan bepaalt dat ik weer even je koers straks en de strategie in het misschien wel les rakje naar de finish. Maar dat moeten we even afwachten. Precies, misschien wel les een rakje, maar het is inmiddels 4 uur, dus het zou toch wel aannemelijk wezen, denk ik, dat de Aasten de finish er ongeveer wel inkeert. Want, als je door een hele karavaan hebben, het hele circus met ik nog even vakantie, joh. Ja. Of zullen er het feest technisch nog wel een aantal mensen in doen. Nou, het kanon, hè? Het kanon. Ze met die koning uit de lucht schieten. Nou, de kanon, dat moet ook nog uit de lucht geschoten worden. Ja, hier er ik bij, hè? Mooie tradities. Staver, hier de vrouw Jantje. Bekend verhaal wel. Die is erop gekocht. Verschrikkelijke, leuke, fanatieke jonge ploeg. Alle flexen op stinken gepoetst om het zaakje bij Femmen te krijgen. Prachtig mooi projectje voor. En nou, dan met 2 keer het derde plekje beginnen, dan doe je het hartstikke best. Dus het is nou mooi in de midden. Daar gaan we. Het kruisdakje. Op de onderboei. Misschien wel voor de laatste keer, vraagteken. Dan doet het windje wel redelijk steen, hè? Ja. Het is silberwaard. Het is net zo dat je wienbakken vallen en het is steeds wel redelijk vult. Wat je een op een beeld schenken. En probeer wordt dezelfde golfjes. Zo eigenlijk net glimmende stik. De glimmende stik niet binnen, dan weet je dat die derde eigenlijk net wezen met want dat ik wien. Maar overal is het redelijk vult. Ja. Zo hier zo even, was toen zeiden ze, Loewe had geen zin, hou maar in koers. Maar dit is toch de onderste club, die vaart gewoon koers boei. En die zul je toch de middengroep die, terwijl ik volgens mij het was schoten hier in mijn eer. Dus ik denk dat de finish erin komt. Maar je zul je toch dat ze een beetje beginnen te loeven. Ja, aan de andere kant, het is het laatste roemingse stukje. Jouw zeg is ongelijk. Ja. Als er nog 1 of 2 plakjes met pakken kerst. Ga ervoor. En liet die eerst nog maar fut gaan, hè? Bijvoorbeeld het geval Grutte Pier, die komt dan nooit weer bij Ulbe en de Grausters. Dus dat die nog 1 of 2 pakken kennen van groepje voor hun, probeer de confrontatie maar aan te gaan. Nou? Nou, dat is ik zo. Je hebt nou natuurlijk in dit stukje niks te verliezen. Zou je de boel nog een beetje opruimen kennen en je kent nog zien dat je zelf 1 of 2 plakjes naar voren komen kennen. Dan hebben we het om eens mooi. Om eens. Ja, om eens. Sterke Jerke eerder haast. Het is toch wel leuk, hè? Het groepje jonge Jasper, Go en vrouwen Jantje. Dat is haast nog wel leuk om even in de gaten te houden. Ik denk dat die echt redelijk met z'n 3 en 4 Just wat de Sterke Jerke, sorry dat ik even onderbreek. Sterke Jerke giet vette aanval in. Giet vette met een tonnerij. Leidt ik wel zodanig dat er dat dwang kan. En die lokt eigenlijk juist maar om mij te gaan. En ik denk dat ze dat zo direct ik dwang gaan. Sterker nog, hij doet het. Oftewel, blijft tussen de finish en de tegenstander in, dan is het risico zo min mogelijk om het zaakje te verspillen. En krijgt nog wat minder dan jouw jongen goes er bovenlangs. En dan moet je zorgen dat je ervoor komt. En die rond de hersen wordt. Met de lucht waar je, ik heb dat ik mooi chance heb. Dat ik wel mooi, hè, om even, misschien nog even aan te snijden. De eerste madders die toch vliegen hier op de dij in Lemmerik wel wat bijmaken, hè, maar de ervaring met de Grutte Pier. Maar dat deed ik er nog hoe zijn en schreun en wat ik maar het hele schip lijkt toch wel aardig in puin. Dus
die had ik weer een compleet nieuw verhaal van Meidje Mutten. En dan is het toch wel heel leuk dat je, nou ja, dat wat je mij maar kan bedenken, dat het dat Nota in ieder geval een hele positieve uitwerking heeft. Ja, ik ga les nemen met Gerle praten. En ze hebben een heleboel werk gedaan van Han en dingen van het winter. En de aanleiding weer natuurlijk kut. Sorry, die weer natuurlijk net leuk. Maar het resultaat, ze hebben gewoon het skipje er net minder van worden. En mooi om te zien dat dit waarschijnlijk een eerste plekje oplevert. Nou ja, net alleen nog een eerste plekje. Ik bedoel, klassementstechnisch dus ik ten opzichte van hun concurrenten dus ik echt wel goede zaken. Dus die, zodra je er gewoon de constante factor voorin bloeien kennen, dan bloei je gewoon tot de laatste rij spannend houden. En dat is denk ik toch de doelstelling voor iedereen om daar, in ieder geval in die eerste deel van die kopgroep op daar zitten. Zo lang mogelijk, maar een zo min mogelijk aantal punten. Ja, zoals we even naar de maakmachines klaargepeerd met de Elsiebaas. Die stonden tweede en die gingen Fjouwer en Ingen. En die laatste ronding leidde Tredje. Tredje, zo dan, dat is gewoon... Daar word je niet blij van? Nee, dat is hier dan liever oors, jongen. Maar klaar, het is wat het is. Dus dat is eigenlijk nog steeds dezelfde en de conclusie. De ST die jochen dat zingende, wat in we. De lei achtste bij de bovenboei. Nou ja, zo dus die doet ik wel punten. Maar de achtste kan je nog wel goed meetellen. Maar als je boven het zingen komt, wordt het al een beetje, dan wordt het punt wat zwier. Nou ja, plus het feit dat je als sterke Jerke en Jestemar het een 2, een Fjouwer en daar komt even verschillende 1 bij. Een sterke Jerke het een 1, een 2 en er komt even verschillende 2 bij. Ja, als die man continu eigenlijk top 2, 3, Fjouwer varen bloeien, ja, dan is een achtste plek ik al net lekker. Hey, dus dan moet je dus echt hopen dat de rest haast een wat mindere pot varen keert. En nou is een wat mindere pot, nou, die is heel verschrikkelijk. Ja, die moet er dan echt wel even 1 of 2 keer nog wat terug in een zakje. Nou ja, dat ken natuurlijk. Ik bedoel, het bloedwedstrijdziel en elke dag is oors. Maar goed, ze jouwen mij beide teams, zowel Jestemar als de sterke Jerken, wel aan dat ze er gewoon goed in zitten. En dat wat ze doen, dat het wel klopt. Ja. Zo nou ik even dat sterke Jerken heb ik bij de bakbord klap oppakt. Ik enigszins op verdediging van het pelotonsje wat eraan komt. Nou, dat neemt geen gevaar, maar ze doen het toch maar even. Je moet gewoon alle risico's uitsluiten, kan zich rustig doen. Eerst maar hier, ik ben op bakboord. Ja, die laat je bij boven, dus die heeft alles in de macht. En die zal wel, die doet mooi halen richting het laatste stukje. Ja. Die hebben een hele mooie vrije wedstrijdzieltje. Ja. Poep. Maar Van Uten staat zichzelf eigenlijk gecreëerd, hè? Ja. Ik bedoel, die heeft dus bewust een keuze maken links de hoek in en derde shift oppakt en de wien en de druk. En krijg voor in langs, krijg van ik weet even net meer wie dat weer, maar dat heb je dan oudwong. En dan is die stuurboordklap, we hebben het doorgaan in de eerste, die wie goud. Daar maakt ze dat gat. Ja. Want die goud is dan tot de rest. En gewoon een heel goed idee. Ja. En dan, zoals je in het begin daar het gat meidje kennen. En in ieder geval de rond te pakken kennen. Ja, en je kent daarna nog wat erin en de rest moet eigenlijk nog wat met elkaar in duel. Ja, dan heb je de vrijheid en dan ben je altijd schip goed in en het team doet zijn werk en alles aan boord klapt. Ja, dan kent je altijd een gerust meidje. No. Je soort ik mooi in beeld, zullen ze echt gewoon mooi eindje bob en de sterke Jerken, mooi consolideren. Voor jou is er net de kans dat er ergens nog iets is. En dus de streamer die hier achter in beeld, die zal dan nog wel redelijk onbedreigd met een mandje voorop staan. Einde wedstrijd, denk ik, ergens. Einde wedstrijd. Dan moet je draaien, daar moet je net tussen komen. Dat denk ik wel als een hindernis. Voor de meesten die het hebben zitten dan. Meestal heeft een oude bakening met tonsje ernaast. Nou, daar moet je net voorbij. Dat is dan niet een hindernis. Zo nou de sterke Jerken iets heger in als Jestemar. Maar goed, die kennen mooi de bek vol, ja, zoals wij dat dan nemen.
En, Succes maar dat gaat ik dichter ziel, hè? Dus ja, net ja, wat meer rond. komt er erbij voor. Is het... Geen centje pijn. Nee. Strieper komt voor stuurbord. Ja, man, vaar ik een mooie degelijke pad. Ja. Want ik ga naar Rom verder worden het labor langs. Dus dat is... het derde plekje is zo goed als in de pocket. Ja, en dan, ik heb me ooit eens even een liefst interviewtje afnemen. Wat vind je van het mooie van de scootjes hier? Nou, het laatste rakje naar de finish. Had je daar zo mooi voorop liggen, nou, dat hebben we of jou keer. Maar ik zou mijn meisje mogen nou door de je daar. Dat is, ja, ik heb weinig momenten zien aan. Daar zit nog wel een lietse toevoeging bij. En na de tijd... Ja, smaakt het biertje lekker. Een lekker biertje. Ja, ja. Ik van Douwe Grauw. Maar het klopt wel. Ja. Hier, sterke jerken met Rode Wien. Die gaat weer naar de stuurbordsklap. En het zal net zo heel lang duren, denk ik, dat Jesse Marik... Hier show je het gat wel mooi in beeld, hè. Het is echt nog wel... ja, aanzienlijk. Het is echt nog wel heel behoorlijk. Ja. En ik ga richting de finish, waar de schatten hebben we al jet. Hier show het finishskip, de blauwe vlaggen. En daarachter show we het schip waar wij met z'n allen weer op bivakeren. Dus dat lijkt mooi, dat lijkt mooi dichtbij elkaar al again. En nou wordt echt gebied. Even maar rugs. Een beetje meer draaien. Dat is leuk, je draait maar die stoel, draait toch mij? Ja, ik zeg om het hoekje. Maar verdorie, je bent al. Ja. Onbedreigd, jongens. Ja. Ja, dit is toch met de man ik een hoop bleedschip en vertrouwen in je had. Gewoon een heel knap ziel, niks aan te merken. Zal haast en ik langzaam wel richting die stuurbotsklap naar de finish stak in. Dan zie je dat ik wel weer op het laatste deel dat sterke jerken hier hoe stuurboord. Die is al tietje weer hoe stuurboord. Maar eerst maar die echte keuze maken van jongens, ik maak mijn klapje hier aan. Dan kom ik op stuurboord op de finish aan. Je lid daar mij enigszins je chance aan de los, maar het gaat is wel dusdanig gerut dat dat een risico is die wat te nemen is. Ja. Zij is het zeker. Sterke jerken met welbekende anker als zeilteken. En hier zullen we de eerste maar dus die zullen de finish haast aankennen. En even hoe 4 dat ze nog met de ding dat we dat zijn in beeld krijgen. Nou, daar leidt het spul al. Ze varen mooi richting het laatste stukje. Nou, je sterk jerken zit keurig tussen de finish en de streetbedien. Dus dat bloedzat is. Daar komen net volle verschillen met in de top 4 of 5. Nee, maar waar is het even en zo het hadden nog verschillen in ja, wij houden dit in de gaten. We houden het nou lekker in de gaten, zijn. Hebben we dan een mooie ziel daar naar de vlakte van Juster? Ja. Zodat het nou zo even in een paar zin samenvatten deze pot. Wat vies over ervan? Ja, ik vind het, maar dat is meer als liefhebber, vind ik het jammer dat we naar de gate varen, maar er zal een reden voor wijzen. Dat is prima, maar dan hiest er nog wat meer veelzijdigheid in het fieldhand. Denk ik, nou is het redelijk gauw een kopgroep en een middenstukje en een eind. Nou ja, maar hier in San Cruzrak binnen net de wereld aan mogelijkheden. Dus op zich hebben we een prachtige wedstrijd doen, maar ja, we kunnen hier moeilijk een heel spannend en interessant verhaal bij mensen. Maar dat hoeft ik net. Als ik een afgetekende winnaar is, dan is dat ik, dat ik meer dan verzinnen en best genoeg. Ja. En jongens, zo nou even hoe mooi dit in beeld gebracht wordt. Prachtig, alle credits voor de club. En dat dan zien we gewoon dat ze heerlijk gestuurd wordt op het finishlijntje gaan. En ja, dan hey, deze in de bussen. Prachtig. De Soele Gabels is dat Saas naar de finish komen, dan moeten ze juichen! Juichen! Dat zal ik wel gebeuren. Zet je beste. Hier de collega's van Omroep Friesland.
en bij. Ah, dat is mooi. Die man, nogmaals, met een waardeloze vrienden hier gaan. En de gebroeders Stadema mij adviseur daar maar over vanaf. En de rest van de hele ploeg natuurlijk. Uiteraard. Nooit via het grote geheel, want alleen dan doe je niks. Nee, klopt. Even een schouderklapje. Maar dat is mooi. Dit is inhaleren, opsnuiven en heerlijk. En lekker van genieten. Heerlijk, ja. Harry! Handjes omhoog. Prachtig. Ah, dat is mooi. Even de kroepje. Ja. De broertjes. Hey broer. Goed gedaan, jochie. Lekker gedaan, broer. Ah, dat is mooi. Afgetekende overwinning, jongens. Ja. Van harte gefeliciteerd. Die viel lekker. Zo boven in beeld de sterke Jerke, dus dat gat is gewoon immens groot. Ja, je leidt op een leelijn, dus je vaart kortste route naar de finish. Niks aan het handje. Ik denk dat ze er heel content mee binnen. Ja, ook die trekvreetjes, daar zul je nou ook tevreden mee wezen. Maar, ja, jongen, alles voor het klassement. En ik bedoel, had je een 1 en 2 Heinze, dus wat dat betreft, ik op een twaartje bij. Nou, wie doet je wat? Dat is prima. Ja, absoluut. Die ben zeker blij. En toch zie je helemaal rug zonder in beeld, die hele boeiken, die heeft nog wel je hebt dan nog wel een tippeltje te gaan. Dat verschil is gewoon groot. Ja. Zo de oren, het laboren er links in de hoeken verdwijnen. Ah, dan had Jester maar echt een hele strakke wedstrijd ziet. Je gewoon vooruit het begin hun gat creëert en dat eigenlijk op geen enkele manier meer echt inlevert. Nee. Je krijgt geen extra punten van de tier die je voor hebt op nummers 2 en de meters. Maar let het duidelijk bij, deze smaakt het hartstikke best. En jouw boer zelfvertrouwen voor de rest van de weekend. En daar kan je ook weer mee verder. Ja. Dat jouw een goed gevoel. Want het is natuurlijk, daar hebben we het al eerder over gehad, het is de strijd om de minste fouten. Juist. En dat is, zolang dat je deze beide teams continu wat bekrekkig zijn gemiddeld onder de fjouwe plakking bloeien, dan jou je net zo voller op te wijden. En dan bloedt het hoop ik leuk, spannend tot het laatst. Ja, kom exact uit jaren met meter te vallen. En die ko die komt net, hè? Nee, die ko die bloeit in de lucht zitten. Ja. Die valt, je wordt net naar beneden. Maar we hebben een vliegende ouwakje, hè? Juist maar. Iegen Breg is altijd, dat weet je nooit, hè? Daar giert het door. Daar giert het helemaal, ja. Daar giert het soms heel gek in Bantegieën en Iegen Breg. Dat is al gek. Ja, jongen, daar komt hij, hè? Klaar voor Scott. Nou, ben je blij? Ik denk... Ja. Vonger is ik blij, de adviseur. Handje even omheen. Voetje omheen. Keurig. Ja, netjes. Goed voor het klassement, goed voor het gevoel. Ik ben er toch wel weer een mooi aan nu eraan. Ik bedoel dat jou het vertrouwen en macht. En dan hebben we toch, zou dat nou lieken de hele week wel wat dezelfde omstandigheden. En dat jouwt ik wel aan dat het... dat zit mij deze omstandigheden qua trimming goed van elkaar hebben. Ja. Je shot nog even in het lijntje waar we nog joggen, hè, boven de finish stonden. Dat er nog 2 binnen die varen wat boven hun koers. Nou, die hebben misschien nog wat in gedachten. Ik denk dat er net heel vol meer spannend gaat gebeuren. Maar toch zo is het nou weer een beetje val. En wie weet is dat nou mogelijk om een plekje te pakken. Dan lei de strieper op treien. En dan liep het dat shot zeilteken net nog wel prachtig. Onbedreigd, redelijk onbedreigd naar een keurig derde plak. Dan zal, als je het nou hoe mensen naar die blij binnen, dan zal deze dat ik wijzen. Ik denk dat er wel even niet aan dappen wordt, ja, dit viel prima. Ja, zo'n man een biertje les? Ja, is mooi, hè? Ja. Spijder net in je. Nee. Ja, knap. Dus toch ik dat het wientje weer een beetje aanhalen, liep het. En dan had het schip ik een oppervlakte en een controle. Dan, ik denk dat ze even aan de reacties kunnen we wel even checken, de finish. Want ik denk dat ze heel blij zijn. Dichterbij krijgen we ze net. Ja. Ja, John Modderman is adviseur. Neemt het gematigd tot zich. Maar
let op, ze zijn gewoon blij. Ken het ons. Het tweede plekje is de vlag in top. Tevreden met wijze. Zo is het. Ja hoor. Dan hebben we de Ora. Die op nummer 4. Nou, de Blutza. Meestal komt het dan wel van die de linkerkant wij uit dit eegpunt. Dus hoe stuur wordt varen, of hoe bak wordt varen. Die klap maken. En dan is het voor de Sietse Broersma met een zoon en een trekje in de vorige 2 wedstrijden. Is het ik een welkome opsteker. Zo is het. Mooi skipje. Van Willem Temmer, hè? Voorheen. Dat zou we kennen, ja. Maar het zoeken wat voor roepen. Zal ik het? Landskipje. Dus er een hele hoge lijn als een sterke jerk over de eerste maart. Ja, weinig vrijwoord, hè? Maar dat is niet de min. 4e plekje. Grote klasse. Dikke prima. Ja. Die ben ik blij tegen. Ja, denk ik. Ja, joh. Dat is enthousiasme, jongens. Samen op het graag zeggen, houd dit beet. Dit vinden we mooi. Jongens, dit is prachtig. Goed zo. Dan krijgen we de grauwste stink. Emmanuel. Nou, dan ben die... Ik denk dat Ulbert erachter zit. Dat is toch wel heel knap, hè? Die lijn even voor de meeschrijvers. De eerste bovenboei jochende. Tweede bovenboei 8e. Derde bovenboei 6e. En ze komen hier als 4e. Dat is keurig. Dat is heel knap. Ja. Als debutant in de A-klasse. Die ben ik blij. Ik ben alle blij mee. Let maar op, hè. Zo, gaan we weer hoor. Ja. Zo. Ja, lekker hoor. De Grausters. Mooi. Knappe potshield. Ja, niks. Helemaal goed. Nou, dan komen we onze matje door. Dan man met een set in het zeil. Ik keurig, hè. Handhaft hem zich knap in het midden, peloton. Nou, ze zijn net blij hoor. Nee. Maar ja, kom het toch in de B-klasse waar je promoveert. Dus ik denk dat hij tevreden was mee. Ja. Je had ik een trekje en zo'n krijg als Sietse Broersma, maar die had nou ook een mooie size te plakken bij. Dus die doet gewoon, ja, zo voor het kampioenschap net wijd was, maar doet voor de middelste plakken wel hele goede zaken. Dan komt hier een clipje van Trijen. Ik geloof dat alles wel redelijk uit die hoek erbij komt. En toch moet er nog een oorclubje wel van die orenkant komen. Dat zal het bij Green wezen, denk ik. Dan hebben we de jonge Jasper, de ST en de Go, denk ik. Ja. De jonge Jasper de ST nog pakt, zal ik het. Ja. Ja, klopt. Bij de Go. Go, is ook nog vlaggen? Nee. Die hong in het stuurboordwand. Niet over een bandje. Sjen. Die dit allemaal tussen trots kennen. Oh, bakboord, leuk. Er komt nou wat, jongens. Ja. Ik heb dit Sjen. Misschien is op niet. Ik heb dit Sjen. Wie komt er nog aan? De Grutte Pier. En die is Jedder, denk ik. Ja. Knap, Jed. Van ziende plak. Het laatste raakt naar... ik denk zo'n shield. Ja. Dan de jonge Jasper. Dan de Go op 8. Of Johan de jonge Jasper. Dan de ST op 10. Dat ja. Ja. Voor de man. Die ben van 8 naar het zien go in het laatste rak. Ja. Dat is nou mooi duel dit, hè? Ja, dan had ik de Pier. Die had hem de willen jongen op de andere kant. Ja. En die komt van zien dan naar Zoan. Die had dat... die had ik ook weer. Links de hoek in en dan werden we rugs voorom. En het had hem wat opleveren. Ja, dat is toch keurig. Ga je nou 11e of 10e of 11e lezen, maar je wordt er samen. Dat scheelt toch weer plakken. Hoeveel hebben we nou over de finish, Jens? Volgens mijn lijstje het 10 stuks. Maar 10 stuks.
volgens het lijstje links in beeld met de vrouwen Jantje en de jonge Jasper. Die moet nog even daar moet nog een vlagje achter komen. Ja, die ben al finish. Maar dat zal wel komen. En dan komt hier de Grutte Geert aan. Grutte Geert, je hebt morgen op Ichtenbergen. De Grutte Geert, hoop ik dat hij mooi voorin zit. Die lei op een 11e plakje en daar ligt er dus echt de bloemen. Ik denk dat ze wat meer hoopt hier. Ja, dan komt het voor mij met 22 punten in 2 wedstrijden. Dan is een 11 bij net heel luxe. Nee, dat is eigenlijk iets beter dan de komende dagen, maar dan wordt het penibel. Ja, zo dan een reactie. Geen grote blijf. Lichaamstaal, hè? Dat, nee, geen grote blijf. Nee. Lichaamstaal kan je een hoop nou lezen. De Grutte Geert. Dan hebben we hier Jimte nog. Makkam op bakboord. Ja, ik hier achter de Makkamsdel. Hier is nog een verdel. Krijg de redbad nog voor. Ja. Net als de redbad nog ergens aankomt. Ten opzichte van Makkam. Hier de Makkam is op bakboord. En ik jerk bakboord, zodat dan de redbad wijzen die er nog aankomt. Zo, nog wat werk, jongens. Dit is van links houden. Zal hij in links in het hoekje komen met het regen? Ja, maar door dit wel. Dat is de redbad. Ja. Nou, dat doe ik net zien. Maar redbad mijn vlaggen. Ja. Dus daar zien we de vlaggen nog. Maar dan klapt het linker lijstje wordt. Dat is die enige waarschijnlijk dan mijn vlag voor de finish. En dat ik kon net zien wie het ervoor is. Zatje. Jip de Koopmans. Bakboord op de finish. Debuteert daarna? Ja. Die komt hier als viertje. Jipte en dan hebben we op vijftje, dat moet gestrierd worden dan, van Gerrit Huisman. Ik denk het net. Raderhoek. Ja. Raderhoek, ja. Ja, hij heeft dan een plakje pakt. Raderhoek. En de Friesland. Mijn zusje moet zeggen Raderhoek. En de Friesland Slijterij. Ja. Nou, ben ik natuurlijk geweest van een prachtig mooie zielerij. En we kennen op Romsja met een mooie tevredengevoel en mooi in beeld gebracht. Prachtig mooi om te zien en te volgen. En ik hoop dat iedereen zijn lol van aan heeft. Wij jou voor een even hoe naar de reclame en dan komen we natuurlijk nog weer even om voor de nijbeschouwing. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou.
IDEMA, duurzaamheid uit Troenrijp. www.idema.nl. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder han, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Het Makkemer scootje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op Varrieën, zowel nij als jongbroekt. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wist het alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards,
Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Het dorp Jestemar wint de Grutte A-klasse hier bij Sleet. Mooi skipper Gele Tarema en zijn bemanning vanzelfs. En bij u aan boord zitten Jaap en Jens Jongsma, die het commentaar in van de Grutte A. Nou, lekker weer in de boeteloft. Ja, ik moet zeggen, dat is wonderlijk. Ja. Drie verschillende winners hebben jullie het, of deze week al gewoon in de Grutte A-klasse. Wordt het toch spannend? Ja, daar hoop je wel op. We zijn, krijg ik al even. Het mooiste is natuurlijk wel dat je een kopgroep hoort van een aantal die constant voorin presteren. Dat houdt het hopelijk spannend tot de laatste minuten. Ja, maar er is al iemand die het algemene klassement on kop zit, hè? Ja, en ik gewoon heel knap en goeie. Dus dat is weinig op oude ding. Maar het zou wel mooi zijn dat er een groep ontstiert die zich wel, dat ze elkaar wat op naaien kennen. Ja. Ziet er wat spanning nog wel in, de wedstrijd? Ja, deels wel. De voorhand ran op een gegeven moment wel redelijk rompfut. En dat zijn we, krijg ik alleen maar de baan. Ja, dan zit er wel, zeker met die romp in zijn rakken, zit er net heel veel in. Dus dan moet het in een cruiserakken gebeuren. Nou ja, daar gebeurde in de voorhand net zo heel veel meer. Die zullen redelijk vrij. En ik denk dat ze blij binnen mij hun wedstrijd en hun plak. En in het middenveld scoorde het wel. Het mooiste wie wel om te zien vond ik. Omdat dat Emmanuel nog echt wel van redelijk achterin knap naar voren kwam. Dat is wel heel knap, als je dat kennen. Ja, mooie herrenhooghiemster on het roer. Jaap, ik een protestvlaggen bij de Redbad. Wist al om welke situatie het ging? Ik weet het net, maar zeker niet. Alleen ik denk, we zeggen wel even bij de start dat er een probleem was met de Grutte Pier en de Redbad. Grutte Pier heeft toen wel een rondje gedraaid. Maar het kan er wel zien houden dat zij dat net genoeg vonden en dat ze hem terugzetten hebben. Hè? Dus dat is net helemaal duidelijk voor u in het hokje wij om te zien. Nee, maar hij ging wel mooi de rode vlag voor de finish. Ja, hij was de enige van het begin van de wedstrijd winnen dus fjouwerskippen. Fjouwerscootjes die een rode vlag hier. En er is eigenlijk maar één met de rode vlag voor de finish ging. En dat was inderdaad het Redbad. Ja. Wat wie een meest bijbelende moment in de wedstrijd, Joet? Nou, ik vond het mooi wat wij van tevoren dan ik zei. Je zo uit de stadwijk en dan zie je de man van Jestemar, zie je mooi de bakboordklap vanuit onder de oude stadlijn helemaal terugzetten. En dan moet je weer een keer een hele lange haal hoe stuurboord dwan. En ik zeg altijd aan Jens, dat is de belangrijkste klap van de hele wedstrijd. En ze zet hem in, ze kan krek voor je nog langs draaien. En dan heb je het hele markt alleen nog hoe stuurboord. Dan kan je gas aan. En dan kan je eigenlijk wat verschil meidje. En dat ding Rick. Dat weer mooi om te zien. Ja. Mag hem juster eerste? Wie er nou net helemaal bij in de kop. Hoe koe dat? Ja, dat is altijd lastig te zien. Zo juster ziet hun er vanuit de start heel goed bij. En hebben hun redelijk gouden vrijheid hellen. En no shows dat ze in de duel komen, ja, dan wordt het gewoon lastiger zielen. Qua omstandigheden wie dat misschien ik oors op rommer wetter dan dat je nou binnen wetter het hier wat onjipper. Misschien dat er wat een verschil in zit. Maar het feit is wel dat ze er minder makkelijk terug aan. Ja, want dat weer zelfs op staren snijden inderdaad. Is dat ik oors zielen dan jaren misschien voor hun? Ja, dat zou kennen. Ik denk wel dat het oors is. De eigenschappen binnen oors, de golfslag is oors. Wien is oors, Wal is oors. Hier is een vrij ronde en romme mar. Waar natuurlijk ik wel rondom wat gebeurt, maar het zijn wel ooromstandigheden op zee als op binnenwetter. Ja. Dat kan ik natuurlijk. Hè. Je kent qua zwart de tjepgang van de zwudden. Sletten maar is in principe een onjep maar. Op zee, zoals wij het zien in Lemmer. Dan kan je het zwart zetten, zodat je je wollen. Dus dat vaart krijg even oors. Ik geloof net dat dat het verschil is. Hè. Ik bedoel, je moet een beetje knap in de stadwijk komen. En ze zieten wat in de tweede lijn. Nou, dan heb je eigenlijk al een beetje een probleem. Dus als je dan naar goede fut komen, dan ren je achter de feiten aan eigenlijk. Ja. Dan even naar de streetber. Die het de eerste 2 dagen wat een mindere wedstrijd horen. Maar kwamen jullie het goed bij? Komt dat dan ik door het wetter of is er misschien ik wat oors ontskipt die in? Ik
denk, ze hebben wel eens vaker moeite op een of andere manier met de eerste dagen. Wat in mijn geheugen wat zittenblauw is. Jongens die kennen het natuurlijk wel. Lemmerhoi winnen ze ook heel best. Voorseizoen winnen ze heel best ik. Dus in die zin denk ik dat zij heel erg blij zijn met hun tweede plekje. En die past zeker in de reeks erbij. Ja, want ik sprak Steven juster voor IFKS TV. Toen zei hij, ik ga ergens aan lek, maar ik weet net waar het zit. Maar we weten net dat het... dat is wel het ontdekken, hè, dan. Want je bent natuurlijk met een goed gevoel het voorseizoen uit. Ja. En dan moet je ergens, je hebt een bepaalde verwachting. Wij zijn van tevoren niks in elkaar. In principe op basis van het voorseizoen Koense was heel leuk meid, want we echt sterke jerken het recht van klui van Haan in het voorseizoen. Dus daar ging je wel een beetje in de sjen. En misschien is dat het wel een beetje. Hè. Je bent misschien wel een van de favorieten een beetje. Ja, wat doet dat maar je? Ja, dat in mijn krek even nooit giet. Je moet proberen de kop koel te houden. Ja, en dat is ook een proces. Hè. Om aan de top te komen, dat is een proces. Maar als je dan inderdaad bij de kans hebt, en je viel dat ik zag. Daar moet ik weer even aan wennen, aan die rol. En dat moet je wel eigen meidje. En dat moet vooral net tot meer druk leiden. Dat je jezelf minder functioneert. Dus ik denk, neem het maar zoals het is. Shot maar als een positief iets. Dat je als favoriet betitelen worden. En door daar wat leuks mee. Ja, en dat weet ik Jim uit ervaring. Want dat is wel een mooi bruggetje dat ik nog mooi zie in. Want Jim in de SKS. Ik bij de favorieten mooie Jereveen. Viel Jim die druk ik? Nou, dan praat ik namens mezelf. Het is wel grappig. We hebben van het winter een plan maken wat we graag willen met z'n allen. En daar heb ik een bepaalde druk bij. Maar we hebben gewoon naar elkaar uitsprutsen. We willen met de middelen die we hebben, met de meesten die we hebben. En ik denk met de kwaliteiten die er aan boord zit, dan moet je het te kennen. En dan ga je van een bepaalde druk naar een stuk geloof, zeg maar. En natuurlijk is het wel even spannend in het begin dat je met een zaan en tretje en treien. Ja, dat is net, ja, dat betekent je van tevoren net. Maar wel naar elkaar uitspreken dat het vertrouwen er is, dat het hele hier eigenlijk heel goed gaat. Ja, van nu dat plak, ja, komen er voor jou weer eentjes en twee en treien. Ja, dan op een gegeven moment kom je wel in modus en denk ja, dit... we jaren er wel bij. Ja, en dat is prima. Ja. Dus fijn. Ik vind dat ik een fijn gevoel, want je wil ik met elkaar een bepaalde macht uitstralen. Ik richting iets instanders. Dus daar moet ik wel gebruik van meidjes in maar. Ja, precies. Goed. Hoe heb je met ervaren zo'n kampioenstitel binnen te slepen? Nou ja, dat is natuurlijk een grote belevenis. En dat is misschien wat een begrip dat we het nonchalante wat aanvliegen hebben. Dat is natuurlijk helemaal net zo. Maar je gaat er op een bepaalde manier in. En dan kom je in die karavaan terug met je valschip en met de meesken. En dan ontstiet er eigenlijk nog wel iets meer dan wij op hoopt hebben. Ik in de meesken, de ploeg, het team, ik de vrouwen erbij. Alles mij met elkaar. Het was gewoon een feest om te beleven. En we hebben dat traject hebben we eigenlijk al in november hebben we dat opgestart met z'n allen. En als je dan, dit is eindbeloning, tot je neemt mij mijn geweldige huldiging en alles erop en eraan. Nou, je kan ik allemaal hier opteren, hè? Jawel, hè? Ja. Schitterend. Nou, Lokwenske, ik nog eens mooi nog een keer, want weer een prachtig moment voor je in Verzels. Als we even zoeken naar morgen, wat voor waar krijgen we dan? Nou, morgen, ik ben helemaal net bezig met waar. Ik ben mooi een jitje en voor de rest vind ik het... Ja, maar dat best je wel, hè? Ja, natuurlijk. Ja, ik ben wat gebakmeid, dus dat komt wel goed. Wat leuk. Nee, dat komt wel goed. Nee, maar ja, qua waar wordt het morgen is jou hetzelfde. Wordt wat op 8 jaar knoopjes. Ja? Dus het is degene die van Hudewien had deze week, die komt denk ik net helemaal aan zien gerak. Nee. Maar het ben wel allround omstandigheden, dus daar moet je alle goed in wezen. Ja. Waar kennen de goed, Jaap, mooi deze ware omstandigheden? Nou, zo, je hebt normaal gesproken de radar ook ik wel. Wie nou in de lijsten. Nou ja, kleer dat is dan een beetje, denk ik voor de man zelf een zinvaller. Maar oren et labora, zo er altijd met lichtwaarde mooi bij zitten. De lienige skipjes vaak wel, maar de sterke jerken is natuurlijk heel allround. Die zit ik gewoon bij. Ik denk dat Jester maar dus ik een stap kan maken hebben in de refit van hun skip. Dat zij ik allrounder worden binnen. Dus dat zij ik makkelijker met lichtwaar varen.
Dus ik denk wel een beetje wat we Joert zeggen. Ja, die zou de morgen denk ik wel voor in zitten. Start is natuurlijk van een heel groot deel bepaald. En als je daar, krijg even net hoe je uitkomen, show even naar de makkemes. Ja, dan heb je een hele zwiere pot. Oh? Ja, die start is echt heel belangrijk. Ja. Je bent er ook gewoon waarvan je meer verwachten in. Oh, de krijgt de microfoon. Nou, Raderhoek, hè. Daar binnen normaal jongens die maar licht waren, verschrikkelijk heeg waren kennen. Hebben we alleen maar de Hoijvers jongen. Konden wij hun hichten lang het horen. Heb ik nog wel op een netvlies in de laatste dag, maar licht waar ik. Ja, en voor de rest hoe ik het zo net weet. Nee, ik denk dat het wel wat mij valt. Er is net een groep die er helemaal terug in zakken. Het lijkt best wel dicht bij elkaar. Ik in het laatste deel wel. Dus, die wil kind misschien, hè? Omdat er zoveel van de B-toegang binnen nooit aan. Kennen jullie aan ze herren, nou ik, maar de Emanuel. Ja, die werd die juist de 8e, Joert klimmen ze dan weer een 4. Ja, dat ben ik jongens. Dat weet je in principe van tevoren net precies hoe dat in het veld verdeelt. Ja, die doet gewoon hartstikke knap. Maar er zijn net echt jongens die er echt onderuit zakje of achterin lezen. En Mo en ik had die jongens die nou achterin lezen, Mo een goede start hè, en dat schipje rent. Ja, dan kan ze Mo en ik zou weer in de voorrijn wijzen of bloeien. Ja. Mo op het Tjoekemar. Ja. Ichtenbregen. Even een scootjepoel. Waar we er eerst? Het waar van de weekend heb ik ergens de Tjoekermar heb ik jet. Oh, de Tjoekermar heet het nou. Dus als dat de 2 dagen zou worden, dan wordt het misschien net heel spannend in het klassement. Maar ik denk wel weer dat een Jestemar vind ik gewoon heel goed tegen. Sterke Jerk hetzelfde. Nou ja, dat zou het al leuk wezen. Ik zeg maar dat een Emanuel mooi van het podiumplakje in deze lijn trok. En dat zou voor die ploeg hartstikke leuk wezen. Mooi, ja. Oh, ik gokte toch wel de ST bij. Ik ken die staven dus wel wat. Die jongens die hebben van Twente. Ik trof met het midden van de zeil. En dat ben ijzerfretters, letterlijk en figuurlijk. Ze flexen alles bij elkaar en ze verbouwen een skip. Dus ik denk op inzet dat die heel vier komen. Maar kijk wat Jim zegt, de sterke Jerken en Jester maar denk ik toch wel dat die lekker in de flow zitten. Ja. Nou, hartstikke mooi. We wachten het al. En Jim binnen dus weer. Mooi taart. Ja. En hartstikke mooi dat ik het net vergeet. Ja. Nee, en hoors komen wij er wel mooi tegen. Komt goed. Dankjewel Wek voor je commentaar van Joert. Hier van de Grutte A-klasse dus van de Miri op de Slettememar. De noemers hier die mooie dadelijks in de stad sleert. Het kanon afzitten. En dan natuurlijk naar het feestje. En morgen dan hellen we de wedstrijd in van Heeg op de Tjoekemar bij Ichtenbregen. En dan. IFKS TV waard mooi mogelijk maken terug hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en terug Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten.